it right once more. I know of nothing else that bugs me more than working for the rich man. Hey, I'll change that scene one day. Today I might be mad, tomorrow I'll be glad, 'cause I'm a Friday on my mind. I'm gonna have fun in the city, be with my girl, she's so
everybody gonna shine. I was born like this, don't even gotta try. I like shot a nigga better over time. They just say I'm not the baddest bitch you like. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making news. I'm the put it in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it on my juice. No, I'm not a snack at all. Look, baby, I'm the whole damn meal. Baby, you ain't being slick. Don't dare try to cop a feel. The juice ain't worth the squeeze if the juice don't look like this. Hold up, nigga, please don't make me have to take your bitch. If I'm shining, everybody gonna shine. I was born like this, don't even gotta try. I like shot a nigga better over time. Heard you say I'm not the baddest bitch you like. It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making news. I'm the put it in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it on my juice. Somebody come get this man. I think he got lost in my DMs. What? My DMs. What? You better come get your man. I think he wanna be way more than friends. What? More than friends. What you want me to say? It ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice, baby. It ain't my fault that I'm out here making news. I'm the put it in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it, yeah. Altijd actueel. NOF. RTV NOF.
Zuid-Friesland. Aan RTV NOF. Slaap je al, ik wilde nog wat kwijt. Ik maak je even wakker tot mijn spijt. Ik moet je zeggen dat ik van je hou. En dat meen ik, want alleen is maar alleen. Rook met mij een sigaret. Blijf jij maar liggen in je bed. Laat ik zeggen weer eens kort, maar ik meen het. Ik ben zo blij dat jij hier bent. Ik was jaren vrijgezel. Zat dan alleen in een hotel. Want ik wist niet wat het was om verliefd te zijn. Wat moet ik nu nog zonder jou beginnen? Kus me en zeg dat je van me houdt. Ik wilde zilver, maar ik heb nu goud. Als jij naar me kijkt, word ik al week. Oh, ik meen het, wat moet ik nu nog zonder jou? Je ogen zeggen zoveel tegen mij. Als jij ze opent, maak je mij zo blij. Ik moet je zeggen dat ik van je hou. En dat meen ik, oh, wat moet ik zonder jou? Rook met mij een sigaret. Blijf maar liggen in je bed, yeah. Wat ik zeggen wil is kort, maar ik meen het. Ik ben zo blij dat jij hier bent, yeah. Je ogen zeggen zoveel tegen mij. Als jij ze opent, maak je mij zo blij. Ik moet je zeggen dat ik van je hou, en dat meen ik. Oh, wat moet ik zonder jou? La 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 la. Dip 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 la. When I come home, baby, and I've been working all night long. Put my daughter on my knee, and she said, Daddy, what's wrong? She whispered in my ear so sweet. You know what she said? She said, Daddy, you're a fool to cry. You're a fool to cry. And it makes me wonder why. Daddy, you're a fool. You know, I got a woman. Daddy, you're a fool. And she live in a poor part of town. And I go see her sometime. We make love so fine. I put my head on her shoulder
She said, tell me I'm in trouble. You know what she said? She said, Daddy, you're a fool to cry. You're a fool to cry. And it makes me wonder why. Daddy, you're a fool to cry. Yeah, she said, Daddy, you're a fool to cry. You're a fool to cry. And it makes me wonder why. She said, Daddy, you're a fool to cry. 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 Even my friends say to me sometimes, I make out like I don't understand. You know what they say? They say, Daddy, you're a fool to cry. You're a fool to cry. And it makes me wonder why. I'm a fool, baby. I'm a certified fool. Until the rain falls, I'm a fool, baby. Certified fool, baby, mama. Van sterk maken morgen. Oh hi, I wanna take you on a little ride. I wanna make you feel so nice. I wanna make you feel appreciated when you're deep up in me, when you're deep up inside. I wanna show you just what I like. I wanna kiss you slow, wanna fuck you rough. I wanna eat you up, I wanna cook your lunch. I wanna love you, babe. You know where I wanna be. I want you right under me. Can you just move a little bit down? I'm screaming for you, I can't breathe. Turn the light off and wet the sheets. There's plenty enough for me to go round. Break your bed and then the sofa. I wanna pull you close. Everybody wants to know you, but me. I only want one thing. I don't even want your number. Don't care if you got another. 'Cause tonight I'm your only lover. And I'ma give you that one thing. I'ma give you that one thing. You look so cute with no clothes on. It feels so right when I'm acting so wrong. No small talk, the shit's too long. And you're breaking my back, you're so
Ontsteed. RTV NOF. I saw you
baby, don't look back. I won't walk away again. Oh, baby, anywhere you go, we are bound together. I begin, baby, where you end. Some things are forever. Circle in the sand, round and round. Never-ending love is what we found. And you complete the heart of me. Our love is all we need. Circle in the sand. Circle in the sand. Cold wind, tide moves in, shivers in the salty air. Day breaks, my heart aches. I will wait for you right here. Oh, baby, when you look for me, can you see forever? I begin, baby, where you end. We belong together. Circle in the sand, round and round, rising of the moon as the sun goes down. And you complete the heart of me. Our love is all we need. Circle in the sand. Circle in the sand. Baby, can you hear me? Can you hear me coming? Oh, baby, anywhere you go, we are bound together. Hast die door nog net vervangen? We hadden het er al maanden over. Rustig maar, Boukje. Ik woon net samen wat keerpje. Ja, ik wil wel wat moois. Iets dat heel van nou is en echt bij het huis past. Dat begreep ik. Dan moeten we bij Tjipke Dam van WOQS.nl wezen. Die maakt het gewoon makken, stiel en dwarm. Hij regelt alles. WOQS.nl. Hey Tjerk, niet te veel bestellen, hè? Ze leveren iedere dag. Oh? Ja, want IJzerhandel Raadsma is het magazijn voor bouwend Noord-Nederland. Van pur tot aan bakje pleur en alles daartussenin. Yo, Freerk. Maar, bestel kan tot... 's Ochtends 7 uur en dezelfde dag gratis bezorgd. Dat is nou de echte ijzersterke service sinds 1836. Van Raadsma. Binnen je op zoek naar een stijlvolle stiel door in moderne kleuren als brons, maat zwart en taupe? Dat kan bij Well Done Quality Steel. WOQS.nl. Het Raadsel van de Wadden is een gezellig restaurant wat gelegen is op de jachthaven in Oost-Maarhorn. Het Raadsel van de Wadden? Nou, dat kennen wij. Ga daar vis u dokken hier. Komen wij geregeld voor die heerlijke warme appeltaart. En ook wel voor de kibbeling met huisgemaakte saus. Moest wel de goede afslag nemen. In Oost-Maarhorn, over de Diek, eerste afslag links. Meer info op hetraadselvandewadden.nl. Hardlopen? Pluto Sport. Schoenen, kleding en accessoires? Pluto Sport. Essex, Nike en Brooks? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. Het Raadsel van de Wadden, vers gebakken vis met huisgemaakte sauzen, prachtig uitzicht op het Lauwersmeer of een lekker wijntje onder de druivenrank. Meer info op hetraadselvandewadden.nl. Let Jim gaan, vriezen, vriezen, let Jim gaan. Kettingsheren, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos Benzine, ik ben Gurbe en ik let me hier. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies.
Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damwoude. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damwoude. TD Noord verkeert met ek nog fourage, keusmest en alles waarom het hiem. TD Noord, Utjeste Nijtjerk. Taxi Waaksma. Al bijna 50 jaar een begrip in Noordoost-Friesland waar het gaat om personenvervoer. Maar wist u dat u ook voor het huren van een busje aan het juiste adres bent op de Koten in Koostertille? Kijk snel op www.waaksma.nl voor de aantrekkelijke tarieven. Dus met of zonder chauffeur, bij Waaksma vindt u altijd een passende en betaalbare vervoersoplossing. Met Toeke camerabewaking het oerzicht houden in en rondom jouw bedrijf. Oeral wij. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Nou, wetsjes, dik hier wat door je? We hebben de L, we hebben de U, we hebben de MA. Nu de MA. Schitterend. Boetengewoon Ludema, uit Waterswaard. Voor boetengewoon boetenwerk, ek voor onderhoud, bestritting en riolering. Boetengewoon Ludema, voor al jouw mighty streamen. Beppe, mag ik bij Beppe op de stoel? Baarsma zitcomfort voor een noffelijke relaxhotel. Baarsmazitcomfort.nl. Op zoek naar de perfecte badkamer en volop keuze en de mooiste merken en uitsluitend de beste materialen en vanzelfsprekend de beste installateurs? Kom naar Bad & Body. Maak een afspraak op badandbody.nl en het genieten kan beginnen. Dat is de N van Bad & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. Het beste restaurant van Nederland, dat vind je in Zeruisterveen. Het Stee, via Eaters en Drinkers. Restaurant van het jaar 2026. Geniet van heerlijke gerechten, pure smaken en een prachtig terras. Kom langs en ervaar het zelf. Het Stee, via Eaters en Drinkers in Zeruisterveen. Daar wil je zijn. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op 12 uren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen- en Boeteloon. Dit is het nieuws, ik ben Sander Verschoor. Minstens een kwart van de Nederlandse gemeenten wil tijdens de komende jaarwisseling helemaal geen vuurwerk toestaan. Hoewel verenigingen vergunningen kunnen aanvragen, wijzen veel gemeenten die af wegens tijdgebrek en onvoldoende handhavingscapaciteit. Uit een rondgang van het AD blijkt dat zowel grote als kleine gemeenten hiervoor kiezen. Na het zinken van een duwboot in de Koenhaven in Amsterdam is 1 opvarende vermist. Ondanks een zoekactie met duikteams en een sonarboot is de persoon niet gevonden. De politie en de veiligheidsregio gaan uit van een bergingsoperatie. De oorzaak van het zinken is nog onbekend, een aanvaring wordt uitgesloten. Brandweerlieden bestrijden al dagen een grote natuurbrand in Nationaal Park Müritz in Duitsland. Zo'n 360 hectare bos is afgebrand en het dorp Granzin werd geëvacueerd. Blussen is lastig door achtergebleven munitie op het voormalige militaire oefenterrein. Tijdens de brand zijn meerdere explosies gehoord door de hulpdiensten en omwonenden. De Zwitserse douane heeft vorige maand een Poolse man aangehouden die zonder invoervergunning tientallen bijenkolonies het land wilde binnenbrengen. De 40-jarige man vervoerde de bijen in houten kratten, terwijl sommige los rondvlogen in zijn bestelbus. Hij kreeg een boete van enkele honderden Zwitserse franken opgelegd. En dan het weer. Het is vanmiddag bewolkt en er kan plaatselijk lichte regen vallen. De wind uit het noordwesten is matig, in het noordelijk kustgebied en op het IJsselmeer vrij krachtig. De temperatuur ligt vanmiddag tussen 18 graden in het noorden tot 25 in het zuidoosten. En tot zover het nieuws. Uw tuin weer fris en netjes? Met tuinhout van Minco Bouwmaterialen geen probleem. U bouwt efficiënter, sneller, slimmer en gemakkelijker met Minco Bouwmaterialen. Zowel voor de professionele klusser als doe-het-zelver. Minco Bouwmaterialen, Marconistraat 3 in Buitenpost. Toe aan een compleet nieuwe look? Laat zien dat je durft. Shop online op zakenstore.nl of kom naar een van de zakenstores in Friesland en laat je inspireren door talloze modeideeën van de goede merken. Elke week de nieuwste fashion items, zodat je er altijd trendy bij loopt. See you at Zakenstore. Fashion, shoes and more for men, women and kids. MincoBouwmaterialen.nl. Al meer dan 20 jaar specialist in bouwmaterialen.
Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Wij onderhouden en verkopen alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Ervaren en betrouwbaar. Bij alle reparaties krijgt u eerst een prijsopgave. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken. Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door NOF PC. Dankzij de zeldzame service aan huis ben je verzekerd van uitstekend werkende systemen. NOF PC, het adres in Noordoost-Friesland. NOF PC, daar kun je wat mee. nofpc.nl. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist in Ford en Opel. Wat een mooie keuken. En wat een bijkeukenkast. Ja, echt maatwerk. SG Maatwerk Keukens en Kasten uit Westergeest. We creëren samen met u de perfecte keuken. Maar we zijn er ook voor een bijkeukenkast op maat of een industriële stalen deur. sgmaatwerk.nl. Stap in op het leukste station van Friesland en maak de pannenkoekreis van je leven. Pannenkoeken voor een kleine machinist of zelf raceren met zoete of hartige pannenkoeken. Eenmaal op stoom kun je met onze specialiteiten de wereld rond. Na afloop nog even stoom afblazen met een heerlijk dessert. Interesse? De pannenkoektrein.nl. sgmaatwerk.nl. Uit Westergeest. Keukens en kasten op maat. Zaken goed bijhouden. Argieven vertrouwd vernetigingen. Al haar strieten hier. Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Droomheestje mijn beëindiging. Maar gewoon CA Plus een certificering. Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. Dit is RTV NOF. Maar nou, mooi pot. Meer dadelijk over het project Homestart. Celebrate
Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod op RTV NOF. Goedemiddag, harkers. Van harte welkom weer bij een nieuwe Mooi Vod op RTV NOF. Het is het sneun 18 juli en de komende 4 uur dan brengen we jou alles wat speelt in wat in Friesland en de regio. De presentatie die is in handen van Lambert Halma en Tijke Kooister en de techniek is in handen van Klaas Kempenaar. Je hoort praten we onder andere met Peter Pasma van project Homestart en ontvangen we Gerry van der Meulen-Jansma. Zij is nederriedslid van Sociaal Links in de gemeente Dantemedeel. En van Zuid-Zelfs, ja, het laatste streeknieuws komt voorbij. Het waar en ek een soort muziek. U is een verslagjouwers, Minke, Jan, Jaap en Tjertje binnen op een paard. En houdt jou de hele middag live op een hichte van wat er in de regio bad. En ek, de streekartiest, ontbreekt net. In de 4e uur meest weer bekend waar deze weekend centraal staat. Wat zijn de Harkin? Wie zet u het een? Want dit is een mooi voor op RTV NOF. En we kijken voortdaags uur naar onze verslagjouwers. Want ja, ik weet net waar ik gewoon ga, maar dat hebben we zelf. Hallo? Ja, hallo Tijke. Hey, hallo Tjerkje. Ik ben er weer. Nou, als je hartstikke mooi. Als het net wees, dan missen we 15 Tjerkje. Dan wie het wordt, dan komt net er ook in. Nee. Dan ben er wel weer oren die het wel kennen. Maar we hadden een heel mooi plakje voor. We zijn hier in Blijen. Oké. En we staan hier bij mevrouw, die maakt hier al je moois. Het is echt vanwege de Vlasroute. Die had hier een prachtig mooi winkeltje en een theetuin hebben we als jongen. Dus toch, dan gaan we even maar in gesprek. En waar ben je jou? Ik ben Nienke Runja van Kleine Lijn, ambachtelijke textieldrukkerij. Mooi verfplantentuin en theetuin. Ja, hier prutten te doen, ambachtelijk. Ja, en jouw maatje al, want hier al je mooie dingen, sjaals en al je prachtige mooie dingen. Jouw maatje zit echt van natuurlijke materialen, al die sjaals. Ja, we hebben nou heel veel linnen sjaals in verband met de Vlaaksroute die het nou dwaande is. En we verven inderdaad mooi planten uit de tuin. En daarna worden ze soms ook nog bedrukt. En we hebben volle linnen theedoeken en linnen kussens en tafellinnen, mooie servetten. Dus in dit kader van de Vlaaksroute volle linnen. En voor de rest katoen en zijde en wol. En dat maakt ze jou al jezelf? Ja, ik ontwerp en bedruk stoffen en alles wat erbij komt te zien. Ja. En ik zie hier ook een ding met jen hangen. Dat ga je hier ook. Ja, dat is een streng gesponnen wol. En dus dat is incidenteel, zeg maar dat ik dat heb. Dat is oorbleun van een project. Maar voor de rest is het al je gebruiksgoed. Dan moet je toch denken aan textiel, zoals theedoeken, tafellinnen, sjaals, klingen, dat soort dingen. Ja, prachtig. En ja, jouw maatje dat zelf. Ik zie, het is hier echt prachtig bedrukt. Al je bloemen erop en schelpen en ja, van alles. Ja. Dat betekent jou dus al jezelf. Ja. Het begint met een idee. En dat idee, dat ga je uitwerken. En daarna komt het op zeefdrukramen te staan. En dan kun je het zeefdrukken, het product. En dan pas komt het in de winkel. En inspiratie is vaak uit de omjouwing. Dus mijn blommentuin of de zee. Helemaal de schelpen. Dat is heel divers. Ja, en dat verkeer je jou hier al een keer. Ja, maar jou ga je nog volle meer. Jou ga hier een tuin die kennen besjen? Ja, hier om het atelier is een verfplantentuin. En ik theetuin. Dat kun je gewoon kopje koffie, kopje thee, huisgemaakte taart. En daarnaast heb je dan nog een expositieruimte in mooi wat oors een werkruimte is, een pigmentkamer. En daar kun je zien van hoe we kleurstoffen en pigmenten maken. Dat doe je dus al jezelf van de eigen planten die hier gewoon al hier in de tuin groeien. Ja, in de tuin of uit de omjouwing. En dat ken al je, dus al je biologisch natuurlijk materiaal hier. Ja. We tuinieren ook biologisch. En het is puur natuur. Prachtig, ja. Ik moet zeggen, ik vind het eigenlijk hier nieuwsgierig altijd. Ja, dat is het zeker. En mensen die de Vlasroute doen, die leren er ook heel veel van. Je neemt hun stapsgewijs mooi van hoe je van vlaaks onder andere linnen maakt of lijnolie of heel veel mensen eten wel lijnzaad. En dat komt al je van de vlasplant.
Ja, dat heb ik ook al ontdekt. Dat heb ik ook geleerd. Dat is inderdaad heel nieuwsgierig. Ja, en de mensen die kennen je dus... Hoe dat terug alle dagen of van ben je iepen? Ja, we zijn iepen van tiensie tot de mooie sneurs. En vaak als het mooi waar is, ik wel op snois of mandies. En de vlasroute keer ik de hele weekend van. Er zijn altijd mensen wel iepen. Sommige locaties dicht door de weekend. En de vlasroute is vlasdagen. Heb je dan op sneurs, dan is iedereen iepen. En dan gebeuren direct demonstraties. Op het moment is weer ontvlaagsloeken hier op het veld in Blijen. En nou ja, genoeg te doen en te zien. De komende weken. Ja, nou super. Ik vind het zelf ook heel boeiend. Ik kon dat al het ontdekken wat je te doen is. En dan is het echt zo mooi, zo'n plekje. En mensen nu om jou een keer je gewoon even lekker fietsen. Dat ze denken, oh, we kunnen er even heen. Ja, zeker. Dat kan. Het is voor iedereen eigenlijk. Ja, super. Nou, dit weer... Oh, me net omvallen hier. Doe best gewoon van hier naar wat. Nee, ik net, hè. Okay. Ik gelukkig net. Oh nee, dan goed. Maar dit weer heel boeiend. Ik zou zeggen, dank wel je voor. Ja, Jim, ik hartelijk dank en een fijne dag. Ja, jou ook. En dat het maar mooi... Ja, het is je net zo zinnig, maar je bent echt wel mensen, dus er bent toch wel mensen bij het paard, je Heel volle. Ik zie heel veel fietsen nou staan. Dus ze zullen wel ergens weer in de tuin of in de theetuin. Ja, het is druk, joh. Ja. Nou, mooi. Ik hoop dat je ook een mooie dag hebt. Ja. Nou, Teke, dat we even ons bijdragen hier uit Blijen. Nou, dank u wel. En als wij een om de hinnen zien, dat is een mooie ding, hè, dat weet ik dus. Ja, je zit al je mooie dingen, al je schelken, al je sjaals. Het is kunstwerken, een breide truis, joh, een keer. Ja, mensen kennen hier te kust en te keur. Ik vind, als ik meer tijd had, dan zou ik even wat langer hier omsneuven. Kun je altijd waarom kennen, als ik even kom. Ja, je weet hem ja dan kunnen we altijd leuke plekjes waar we heen kennen. Zo is dat. Nou, we gaan verder. Oké. Ja, oké. Yo, hoi. Doei, doei. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Nog 3 minuten, dan gaat mijn trein. Dan hoef ik hier ook nooit meer te zijn. Want als ik hier blijf, houd jij me aan de lijn. Utrecht, Atrecht, Kamerijk, Levelingen, Rijssel, Sjaloos, Roosbeek, Loteringen, Deukjes, Kloosjaar, Pantrotten, Messenetten, Vlambaar, Panhout, Kruisje, Godverlet, Rockfort, Pate, Kikkerbril, Hanslever, Petje, Stok en dat eeuwige gezever. Frankrijk! Nou weet ik heel goed dat je Frankrijk haat en daar dus ook nooit op vakantie gaat. Ja, zelfs in Brussel, word jij al vreselijk kwaad. Ik zelf in Frankrijk, ook lief je dat, maar ja, ik ga toch. Want je moet toch wat mee naar stokbrood. En men gaat nooit in bad. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Utrecht, Atrecht, Kamerijk, Levelingen, Rijssel, Sjaloos, Rozenbeek, Loteringen, Deukjes, Kloosjaar, Pantrotten, Messenetten, Vlambaar, Panhout, Kruisje, Godverlet, Rockfort, Pate, Kikkerbril, Hanslever, Petje, Stok en dat eeuwige gezever. Frankrijk! Ik wil je nooit, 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 nooit meer zien. Nou ja, een tijd niet. Nou, volgend jaar misschien. Nou ja, wat minder. Zo zeg een dag of 10. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Ik ga naar Frankrijk, ik kom nooit meer terug. Frankrijk, oui, mais non. Ja, een heel soort amazing cel dat ik dwan. Ik ga naar Frankrijk, dat we noemen van de Amazing Stroopwafels hier in Mooifort bij Streekomroep RTV NOF. Homestart, dat is een wereldwijd programma voor ondersteuning aan gezinnen. En zeg in Noord-Friesland is dit project voor opvoedersondersteuning start. We praten hier over verder met coördinator Petra Posma van Homestart. Goedemiddag, Petra.
Goedemiddag. Ja, wat is correct opvoedondersteuning? Homestart is, wat ik al zei, het is eigenlijk een wereldwijde organisatie en een programma eigenlijk wereldwijd. En hier in Noord-Eerst-Friesland ondersteunen wij gezinnen met behulp van vrijwilligers. En de vrijwilligers die gaan naar de gezinnen, bijvoorbeeld 1 keer in de week. En op die manier helpen zij eigenlijk de gezinnen terug bepaalde periodes heen. Dat kan wezen even in een periode waarin het even net zo goed lukt, of dat er ziekte is in de familie, of gezinnen die zich wat eenzaam voelen, ouders die er al hinnig vaststaan. Dat kan van alles wezen, dat het even net zo makkelijk is om op te voeden. Ja, en zien wat voor uitdagingen er in de ouders bijvoorbeeld on? Nou, die kunnen bijvoorbeeld een grote stress ervaren door situaties die ze zelf net helemaal in de hand hebben. Ja, er kan wat financiële zwaar gaan wezen. Sommige ouders die komen hier wijnen en vielen zich eenzaam. Weten eigenlijk net wat ze terug te kennen. Zo'n wel graag hun bijen, maar gewoon activiteiten meedoen bijvoorbeeld. Dus dat zijn uitdagingen. Nou, we ondersteunen ook bij zwangerschap. Hè. Sommige ouders die zwanger zijn, voelen best wel spanning van wat komt er al hier op die oude. En als dan zelf bijvoorbeeld net de familie of vriend dichtbij heeft, dan kan het heel fijn zijn dat er iemand is die het even maar die mij denkt. Ja, dan heb je het idee dat de ouders echt op tijd altijd onder de bel hoeken te zien dingen horen bij je? Nou, wij hadden op ierbasis wel meer dan 50 gezinnen in deze regio die we ondersteunen. Dus wij hebben wel de indruk dat gezinnen dus goed weten te vinden. De gemeentes weten dus in die zin ook wel goed te vinden. En dat is prachtig, hè? Want wij hebben een heel preventief programma. Eigenlijk hebben de problemen dan nog net zo groot. En als dan als een vrijwilliger dan zou willen betekenen je kind dat de problemen net groter worden. Is dat gewoon prachtig. Ja, dus eigenlijk al op die instappen, zeg maar. Je zijn alleen van je meisje gebruik van vrijwilligers. Wat binnenkrijgt hun taken dan in zo'n gezin? Nou, de vrijwilligers die ben ik op zoek naar je vrijwilligers. Dat zijn mensen die zelf ervaring gaan mij opvoeden. Als ze bij Homestart vrijwilliger binnen. En het kan weer op een bank even een delploffen, naast een man of een huis en een bakje koffie drinken. Even een praatje, een luisterend eer. Wat praktische tips, Jan. Dat is echt wat regelmatig gebeurt. Of even samen naar de speeltuin, even een blokje om. Dat zijn eigenlijk de dingen die vrijwilligers doen. En ze zijn zelfs soms ook heel erg verwonderd van dat mijn inbreng in een gezin ik zelf willen opleveren kan. Dat vinden ze zelf dan ook heel mooi. Ja, ik ben eigenlijk heel, ik neem maar heel lietse dingen, maar die ben van grote waarde voor zijn gezin, denk ik. Ja, zeker. Ja, dat had een heel groot effect. Ja. Ja, en je zei alleen, je bent eigenlijk, je maakt je beroep van vrijwilligers, maar je bent echt op zoek naar je vrijwilligers, hè? Ja, wij kennen wel naar je vrijwilligers broeken. Zoals ik zei, we hadden op ierbasis een grote gezin die we ondersteunen. En dat is altijd mooi als we dan ook genoeg vrijwilligers hebben om dan ook snel in te stappen. Als een gezin naar je vraag komt. Ja, maar je zou dat elke niet in principe zeggen op je kind om vrijwilliger te wezen. Dan ben je echt een bepaalde, ik neem maar even voorwaarden voor de man. Nou, eigenlijk is het bij Homestart zo dat zij is dat zelf eigenlijk opvoeder best of ervaring daarmee heeft. En dan komt er een kennismakingsgesprek en dan volgt er een training. En er is op ierbasis er meerdere bijeenkomsten dat vrijwilligers dan ook onderschouwen. Dus in die zin is er wel regelmatig contact van lukt dat en waar is het eventueel zin aan en wat zijn de mooie dingen. Dus dat is het eigenlijk. Hè. We hebben vanuit Humanitas er natuurlijk nog meer projecten waar ook vrijwilligers bij betrokken binnen. En dat zijn weer andere projecten, zoals de huisadministratie en maatjesprojecten en zo. Maar voor dit project zie je hem naar je meesten of naar je vrijwilligers. Kunnen die meesten zich bij hem aanmelden op een of andere manier? Ja, zeker. Ja, die kunnen zich aanmelden. En dan maak je een afspraak voor een kennismaking. Ja, want je maakt wel een mooie website, zei ik even. Home.start.nl. Daar staat eigenlijk meer informatie op?
Ja, op homestart.nl staat meer informatie. En op de website van Humanitas Noordoost-Friesland staat informatie. En daar staan ook onze contactgegevens. Oké, Humanitas Noordoost-Friesland en homestart.nl, dat is de website. Meer informatie daar te vinden. Tegen dank, Petra Posma van het project Homestart Noordoost-Friesland. Een heel goed weekend. Je mag bedankt en een mooie zimmer. Mooi Fort. De streekartiest. Ja, in het vierde uur hebben we contact met de streekartiest van deze week. Misschien kun je al hier horen van het volgende nummer waar de streekartiest van deze week is. Voor mij moet ze niet op start komen, Lambert. Dus, voor mij moet de streekartiest nog een beetje wekker worden. Dus, ik denk dat ze misschien kan ik nog een bakje koffie zetten. Dat zou wel kunnen. Ja, dat denk ik. Dus soms is er even een moment van oh, we binnen al. En dan moet ze even een hut doorheen natuurlijk. Dus, maar we zijn er druk bezig, want de contacten die lezen er wel. Maar ik denk dat ze een beetje wekker worden. Maar, hallo, streekartiest, ben je onwijzig? Hallo. U spreekt hier met het mannetje van de RTV NF Radio. Wie zal even proberen, hou nog contact lezen kennen, maar u is een streekartiest. En misschien gaan ze hier straks wel een optreden gaan, zo kennen dat ze nog een beetje wekker willen maken. En de kleur is boent en blauw. Oh nee, de kleur is pimpelpis. Maar doosjes hielen al niet. Als to net just. Ik zag heel stiekem als to net just. Nee, voor de deur ben ik net benauwd. Maar voor die negen ben ik als de deur. Die kringen in die de leer. Waarom krijg ik toch die negen op slag net van min met vlies? Voor die is dit een spultje, maar ik ben al. Ik ben al. Ik ben al. Ik ben al. Ik zeg, dat is toch net just. Ik zeg al eeuwen, dat is toch net just. En ik wies die van alles on. Maar de wist, die is echt net wies. Doof viest alles, maar zat ik ervoor. Waarom krijg ik toch die negen op slag net van min net vlies af? Voor die is dit een spultje, maar ik ben al. Waarom krijg ik toch die negen op slag net van min net vlies af? Voor die is dit een spultje, maar ik ben al. Ik ben al. Ik ben al. Ik ben al. Ik ben een knie in het lucht. RTV NOF Streeknijs.
De gemeente Achterspel stelt vanaf maandag 4 weken lang de Servento-hal in Ruisterveen beschikbaar voor tijdelijke eftervanglocatie voor de opvang in Ter Apel. De sporthal wordt alleen nog inzet als de tijdelijke nachtneetopvang in de Nije Pekela Voorslijn vol zit. Er kunnen dan in Ruisterveen maximaal 50 personen een nachtje. Het gaat om een nachtneetopvang tussen het 10 uur jongens en zo'n uur maas, maar een tijdelijk slierplak en basisvoorzienings. En maas gaat de opvang meestal weer om naar Ter Apel. En een automobilist is Thomas Dune het zien de gevel van een fietswinkel in Kalmersweg eindigen met een botsing met een oude auto. De aanrijding wie op de kruising van de Voirway en de Kwartelene. En even stuwen voor de bestuurder van een auto van de Kwartelene de Voirway oprieden. En daarbij zo'n oude auto hoe de holle zoen wezen. Door de impact skeert de eerste auto terug en kwam die daar stilstond in de fietsenwinkel. Er is skeer onder het gebouw en op beide auto's. En er zijn 2 bestuurders hoeven net mee naar het ziekenhuis. En de politie had Thomas Dune en bestuurder bekeurd naar een controle aan de Johannes Bogemastraat in Kolm. Rond 8 uur jongens wouden de agenten een persoon controleren. En ik kon zich net identificeren en ging er vervolgens van terug. Er stapte in een auto en reed voort. En wij naar de politie de achtervolging inzetten. De bestuurder werd letter ontroffen en mijn naam naar het politiebureau. Volgens de politiewoordvoerder is de bestuurder net onderhouden, maar wel bekeurd voor het rijden zonder rijbewijs en het net kind tonen van een geldig legitimatiebewijs. En een Haag in Noord-Burgum had vannacht in de Bronstien. Daar badden om 20 voor treien hinnen onder 7 Huisterwij. De bron weer vol en een busje en een caravan jonker de bron konden op tijd voortgellen worden. Omwenners zoenen voor de bron een knalheerd hebben. De bron weer rap onder controle en de politie doet nu onderzoek naar dit voorval. En tot zover het regionijs. RTV NOF Waarbericht. Ja, want Joet, dan had de bewolking de oerhoorn met kans op een spattrein. Temperaturen van 18 en 9 graden hier in het noordwesten en om 20, 21 graden ergens oors. En de noordwester is matig en krachtig met uitzitters in 5 tot 6. In de joen nog zinnen en aannemende wind met een minimumtemperatuur van 15 tot 16 graden in de nacht. En dan gaan we morgen toch meer bewolken, maar uit en toch een klim zinnen. Bij een matige, soms een krachtige noordwester is het 19 tot 20 graden. Manje een afwisseling van wolken en zinnen en bij een matige noordwester 19 tot 20 graden. Ties is meest bewolkt en kans op een spatrein. Ek 19 20 graden met een matige noordwester.
Bob Marley. En The Wailers, Everything of the Three Little Birds. We gaan er verder, want we zijn verder met de politiek. En we hebben eigenlijk een nieuwe raadslid van de gemeente Dantebdeel hebben in onze studio, Gerry van der Meulen Jansma. Want de gemeente van Dantebdeel, ja, die binnen na de laatste verkiezingen een tal nieuwe gezichten te zien. En een van haar is dus Gerry. Ze is de raadslid in naam van Sociaal Links. En ze had de komende jaren in voor de inwender van de gemeente. Maar ja, waar is Gerry van der Meulen Jansma? En wat hadden dat toch gebracht om in de politiek te gaan? Wij we zo hadden de komende raceperiode het van mijntje en hoe shirt zij de nieuwe uitdaging dat in dat willen lezen. Daar zullen de komende minuten over impeteren, want Gerry, van harte welkom in de studio. Dank u wel. Maar Gerry zeggen. Jazeker. Nou, hartstikke mooi. Nou, ja, allereerst natuurlijk ook wensen, hè, met de benaming. Nou, tegen dank. Hoe viel het nou om werkelijk een racelid van Dantebdeel te worden? Nou, het wie eerst wat apart. Ja, want ik hield eigenlijk net tocht. Maar het ging bij de verkiezingen ben we van 3 naar 4 zitten gaan. Ja, en toen kwam het ineens heel dichtbij. Want ik wie gewoon 4 hier ben ik bij de steunfractielid West. Ja, en dan wordt het even anders. Want dan kom je op de stoel te zitten in de rietcel. Dus dat is wel correct even wat anders. Want je als bij de steunfractielid, dan ben je wat achter de schermen. Doe wist wel wat er al hier gebeurt. Want doe je alles inzien. En doe je er om mij praten. Maar doe haast net een stem. Als je in de riet zit, ja, dan haast ze stem, hè? Oké. Dus dat is een heel verschil dus. Dat wie een heel verschil, ja. Het werkt best wel spannend. De uitslag van de verkiezingen. En dan gaan ze niet in 4 zitten. Oh, hoe zou dit komen? Komen we in een coalitie? Als we in een coalitie komen, dan kunnen we een wethouder leveren. En als die wethouder leveren wordt, dan komt de vierde stoel vrij. Nou, en ik zie op 5. Dus wie kwam in de coalitie? Wie leverde een wethouder? Romy Kempenaar was de wethouder. Dus ik kwam op die 4e stoel. Ja. Nou, en dan word je beëdigd. En mijn man zei al best zenuwachtig. Ik zei nee. Ja, dan stierst hij er. En dan moest de eet of de belofte dwan. Nou, ik die dan de belofte. En ik denk van, ik het maar goed zees. Nou, dat ging fantastisch. Ja. Je hebt probleem met horen en zo? Nou, ze doet best een teken van... dan moet ik maar zeggen, dat beloof ik. Ja. En hoe jet. Dat verkleed je en hoe jet ik. Nou ja, toen zien we er al wat grapjes horen. Want Geert zei aanzijt, dat verkleed ik en verjet ik. En dat is hij dan. Denk ik, net waan. Maar Ido Stien Jongen, die was echt bezig. Hij zei, wat wie ik blied als de eerst mocht zijn. Want nou wist ik echt wat ik zeggen moest. Maar het ging goed. Nou, en toen ook zitten gaan. En in wat voor stoel zit nou Gerry Jansma? Wat voor stoel? Ja. Nou, gewoon op iedereen aan dezelfde stoel. Mag ik niks uit? Nou, wie huis verse plak, hè? Ja, maar wel verse plak. Wie hebben alle partijen die zitten om de tafel heen. Nou ja, wie als fjouwer rietsleden van Sociaal Links zit natuurlijk Bielkwa. En alle partijen die zitten binnen. De politieke keuze, hè? Waarom eigenlijk eerst in de politiek? Waarom in de politiek in? Nou, politiek had me eigenlijk altijd wel lutsen. En eigenlijk is het al van vroeger thuis uit. U zei met me een echte reden, zeg maar zeggen, Partij van de Arbeid. En er was thuis ook altijd een prut op praat. Dus met die een prutten voor de Partij van de Arbeid. En Maas, toen ik zo'n famke weer, had ik dan Maas wekker waard. En het wie in de verkiezing stiert. En ik die de gedien niet, dan wie daar. Het hele ruut wie vult mij Joop den Uyl. En zag hier het al. En toen was het een prut hoe praat. En dat had me altijd wel lakken. Maar nooit echt was zij van, nou, ik jou me de bie. Net. En toen ben ik, ik denk, zij zo'n hierlien bellen we aan het principe Hielkema. Die had ik wethouder geweest in de gemeente Dantebdeel. En die zei van, nou, liep het hier net wat om op een lijst te komen. Nou, toen ga ik voor de eerste keer op een lijst. En ik zei, ik wil net verkiesbaar. En ik denk, nou, ik moet het al je leren. Ik weet net hoe dat al je gaat. Nou, toen stieg ik op nummer 7. Dat vind ik een veilige plak. Want zo'n zitten kreeg je haast nooit. Nou, zag ik dat verder. En toen ben ik 4 jaar hier beneemd als steunfractielid. Nou ja, dan haast er een beetje een preun. En dan worst wel eens wat meer. Het smaken naar meer. Het smaken naar meer. Juist. Nou, en dat is slagen. Ja, want nou een stoel, nou een stem.
Echt een stem, ja. En die stem natuurlijk binnen belangrijk. Kijk, hou je een wichtig onderwerp gaan maken. Want wat is voor Gerry van der Meulen maar eigenlijk een wichtig onderwerp in de gemeente Dantebeddeel? Ja, een wichtig onderwerp, dat eigenlijk alle partijen hadden het wel, hè? Betaalbaar waaien. Maar wat ik heel belangrijk vind, iets voor de jeugd. Zoals net in elk dorp hier in de gemeente is een dorpshuis. En dat had je dan woord, is dat best wel een hekel punt west. Ja, maar ja, alles kost geld. En dat, het lijkt net voor het oprapen geld. Het is ook wel eens op bij de gemeente. En maar misschien in de toekomst kunnen we daar nou zo zwaar dat er in dan wordt misschien een dorpshuis komt. En vooral voor de jeugd ook, hè. Heel prettige jeugd. Dat wist zelf wel. Prettige jeugd en die jongens op straat om. Soms wel eens wat overlast, dat meestal de les van haar. Nou, die ben met ik plak haar. Mensen, je duidelijk zwaar hoor? Nou, het is zwaar, maar ik vind het maakt wel je aandacht haar. Het is een prutte, dat jij zegt een prutte, drugsgebruik en dat ben je een plak om te wijzen en dat ze maar in de parken omslagen. Nou, misschien als je dan een plak haar waar de ben heen kennen, had dat wat minder werk in. Stel voor dat mensen onderwijs nou tien komen. Maar is dan ik zeg van Gerry, zoals die eigenlijk wat aandacht van je aan kennen of dit misschien wichtig? Nou, dat is wel mooi, want dat hier ik eigenlijk ook eens nooit. Maar van de week in het winkelcentrum en zegt, doe ze toch in de rie? Ik denk, weten de meesten dat? Ja, dat weten de meesten. Nou, dat, ik zat er wat is, joh, maar me altijd aan het jasje loeken. Ja, maar hoe moet ze dan doen aan het jasje loeken? Want telefoonnummers zijn eigenlijk privé. En moet ze dan een mail sturen of zo? Nou, op de website van de gemeente Dantebeddeel, er staan alle raadsleden op, steunfractieleden, wethouders. En iedereen is daar benieuwd mij, er zit een mailadres bij. Dus eerder wat, door even een mailtje. Maar als ze me in de waarde zeggen, en dat hoeft net alleen in dan wat, dat mij in de hele gemeente Dantebeddeel, dan zegt van, nou, wie zit er ergens mee, kunnen we er even over praten? Tuurlijk, dat kan altijd. Meesten kunnen altijd bij me komen en ik bij zo'n fractieleden, want dan kunnen we zien wat we er rondwaan kennen. Ja, want maar in allemaal eruit komen kennen, hè? Nou, dat is het. En wie bent er voor de gemeente? Wie bent er voor de gemeente Dantebeddeel? Dat de meesten het noffelijk en uit zin gaan om in onze gemeente te waaien. Ja. En hoe ligt dat? Wijnen in de gemeente Dantebeddeel. Wijnen, ja. Huizen. Ja. Nou. Want Jonkio zit je zoon. Ja. Nou, die went eigenlijk thuis. Die moet aan het plak gaan. Ja, maar die had het noffelijk thuis, hè? Oké. Dat ten eerste. Maar het is inderdaad zo betaalbare wenningen. En Sint-Wurg is het is echt zo. Wenningen, ik get het van de weekend nog wel. Als er een hoes te keep zit, er wordt al heel wat hoe ben. Dus, maar dat kan de jeugd net betalen je. Dus ja, sociale hierwenden. Maar ja. Ja, maar daar kun je zelf naartoe. Maar de wenningbouw, maar hoe praat je? Wenningbouw, dat plakken wij. Als je nou weer in een woord aan, werd de botjeskwaliteit had heen. Dan werden sociale hierwenden worden gebouwd. Of destien al is het al best wel aan de gang. Maar daar willen saffelen meestal in. Ja, dus maar het is gewoon moeilijk. Het is gewoon moeilijk. En het lijkt heel makkelijk, bouw maar. Maar er zit saffelen hek en eigen om ergens te bouwen. Dat is gewoon zo. Eigenlijk een sessie over die regeltjes, maar het misschien wel makkelijker. Wat zei ik? Die regeltjes maken misschien wel makkelijker. Ja, dat zou wel mooi zijn. Maar de gemeente had net alleen nog regels. Nee, je hebt regels van Hegerhaan. De gemeente, de provincie en het Rijk. Het is net samen van, daar is een mooi stukje groen vrij, laten we daar maar op bouwen. Nee, dat klopt. Dat mij net. Nee, en dan zit je aans natuurlijk met asielzoekers die maar de plak gaan nemen op. Dat maakt ik al, ja, maar als je dat... Ik al die problemen die juist naartoe komen als er iets ligt. Ja, of problemen, maar ja, je gaat je rond houden, hè? Want het komt vanuit Den Haag. Hè? Meesten denken wel eens dat de gemeente dat regelt van, je komt asielzoekers, dat wil de gemeente. Dat wil de gemeente misschien ook wel, alleen de secrete opleiding van Hegerhaan. Het komt vanuit Den Haag. Aansnek met die spreidingswet. Ja.
het is net zo dat de gemeente zei, nee, kom hier al in mijn heen. Nee, ze zijn nog regels boen. En als er regels komen, ja, dan kist hij daar maar aan houden. En dan moet de gemeente hem ook aanhouden door ze weer. Nou ja, oké. Ja. De meesten die nog luisteren hè, naar de radio, nou, die ben natuurlijk ook nog eens keer waar precies Gary van der Meulen Jansma is. Want ja, wat is daar achtergrond? Wat voor werk doen ze bijvoorbeeld? En gaan ze misschien ook voor sport? Want ja, je hebt wel leiding toch voor een voetbalteam of zo, toch? Ja, nou, ik ben 54 hier. Ik ga mijn hele leven al in Den Bosch wennen. Ik ben trouwd met Gerard, ik heb een zoon. Dat is Agen. En ik hou inderdaad van voetbal. Ik ben eigenlijk mijn hele leven al vrijwilliger bij VV de Woorden. Ik ga Leidster West bij de dames 30+. Fantastische tijd gewoon. Daar ben ik nog maar gestapt. Want ja, ik ga elke oren dingen nou bij de gemeente te doen. En ik werk in Burgum. Ik weet net ook een naam nemen mij. Zo dat maar, dat ken ik niks. Ik werk bij Van Kampen en Dijkstra in Burgum, ASN Bank. Oké, piep, piep, ja. Piep, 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 piep. Dat mijne. En dat is in Burgum en daar werk ik al bijna 24 jaar. Naar alle tevredenheid. En dat is echt met meesken bezig wezen. Ja. En dat vind ik mooi. Ik vind het mooi om met meesken dwaan te gaan. En dan kan, ja, Van Kampenburg, maar ik denk gewoon on-yield kwesties of zo. Verzekeringen. Hè? Ja, ik ben adviseur in bankzaken en in particuliere verzekeringen. Okay, dus dat is echt, doe haast altijd met meesken te doen. Ja, maar je kan aan de kostenplaats van de gemeente Danterwiel, kan je goed naar je natuurlijk goed als een keer. Nou, dat nog maar net, ja? Oké. Nee, daar ben we oormeesting voor. Ja. Nou, ik vind het hartstikke mooi hoe je hier in West bent, ook om een beetje bij te praten. Ja. Want meestal wel toch wel, ik wil graag weten natuurlijk waar die Gary van der Meulen Jansma is. Nou, en ik wens je een prachtig succes daar naar de fjouwerier. Want ja, naar de fjouwerier zullen je misschien al een keer een keertje of misschien eerder. Ja. Om te vreden hoe het gaat en wat je al je bereiken gaat. Ja, nou, ik vond het hartstikke leuk hier om te wijzen en ik kom graag weg. Dankjewel. Wanna feel it.
ben nog steeds hier mooi voort bij Stekenman op RTV NOF hier in de Simmerman. Een soort dwan in uw regio, een soort activiteiten. Dus ja, uw verslagjouwers die gaan erop uit en die suggeren en die beleven natuurlijk van alles. Minke de Ruiter en Jan Wagenaar, die binnen nou in de omkrieten van Gariep bij de paardendagen daar. Ik sta hier op Samarheide bij de Hinderdagen. Hendrik van der Meulen zit hier bij mij en dat is de voorzitter van de keuringen. Hendrik, wat gebeurt je nou op zo'n dag? Nou ja, op zo'n dag dan ben er de 3-jarigen weer gekeurd. Dat ze ster worden kunnen. Dus een premiering verder in het stamboek krijgen. En de oudere meisjes die tot ster binnen. En de graadvereniging hebben we juist al gewoon. En de vallen hebben we juist al een hele twee groepen gewoon. Hines naar meisjes. En ja, het is eigenlijk. En de kroonmeisjes, de crème, de crèmes is maar. En dan kies ik Sjen van Hegel programmering. En dan kies ik september naar de centrale. En dan kies ik een webpromotie mensen. Ik jaar sterren. Wat houdt dat dan precies in, die sterren? Nou, kwart uitlijn en hinder die wordt is veulenboek, wordt er ingeschreven in het stamboek, zeg maar. En dat er geen gebreken had en goed is, dan kan het stamboek worden. En ben ze nou wat beter, dan wordt ze ster. En ben ze dan nog beter, dan kan ze kroon worden. En bij zo'n hier aanvallen wordt een model. Dan heb je echt een hele goeie en dan heb je het heeste. Dat zei ik weer door de prijs? Ja, natuurlijk. Ja, al het goeie had zijn prijskaartje natuurlijk. En dat is heel extra blauw. Maar dat gaat altijd wel knap, denk ik. Maar dat geldt al, ja. En hoeveel hinders doe je nou aan mij? We hadden 150 in het boek. En dan ben ze van het zien bosgroot. Dat reken maar 160 met vallen hoe die er voor 2 dagen verdeeld binnen. En je bent nog 43 ga je rond het zadel geweest. Maar je best gaan rijpaard. En dat wordt vanmiddag nog weer de best nu zacht. En die kennen weer in de finale. Dit is wel een belangrijke keuring organiseren, Hendrik. Ja, we hebben een heel groot opzet. Een hele mooie accommodatie. En het is op gas. Dat komt ook net vaak mee voor bij de keuringen. En het is een prachtig mooi landschap hier. Met onder de BM en de loft al heel mooi. En het is ideaal hinderwaar. En wat kennen de mensen nou vanmiddag die naar stenen waar maar we hennen om die hier tot te krijgen? Nou ja, ik zou zeggen, kom naar Samarheide op Joudermeerwei. We gaan vanmiddag nog keuringen, de finale, de kampioenschappen komen nog. En we krijgen nog hinders voor de CS. Dubbelspan, enkelspan. Dus de keuze genoeg en het kan haast net missen. Hendrik, en nou ja, zonder vrijwilligers ken je natuurlijk helemaal niks. Hè? Hoeveel vrijwilligers doe je nou om mij? Wie ben je wijs begonnen op te bouwen met 40 vrijwilligers al hier. Dranghekken, gas, wij zoeken maar lucht en water al hier natuurlijk heen. Tenten opbouwen die staan er al hier al. En 40 man ben je dan de hele dag onder de pan, zeg maar. Maar dat doe je met plezier en als je me wil, gaan we wel alles. Ik hoop dat je een hele noffelijke dag hebt en dat er een prachtig mensen op aankomen, want dat is wel burg. Een hele belangrijke keuring hier op Samarheide. Mensen, net snennen, naar Samarheide, daar mag je mee. Ja, dan weer verslag Jan Wagenaar in Samarheide, daar bij de Hienstedagen. Een beetje aan de overkant van de regio, in de regio Blija, daar zitten collega Jaap van Laan en Tjerkje Boersma. En ja, die winnen van de morgen al bij Ian. En daar is een heel interessant peteer bij Ian, maar ik al hier kunst en dat soort zaken. Ja, Jaap van Laan, die is nou het goedes in de buurt van Blija bij de Vlasroute. Ja, ik steer in het veld bij Blija en hier wordt het product, het lin van maken wordt er uit van het veld halen. Ik steer bij in dit alles wit van het vlaaks uit de grond halen en nou ja, mooi stapelen. Hoe is jouw naam? Ik ben Douwe van der Wij. En Douwe, hoe lang ben je al belutsen bij de vlaaks of bij de vlaaks uithalen? Nou, een jaar of 5, 6 denk ik, in die buurt. En hoeveel vlaaks hebben jullie op zo'n dag van het long? Ik zou een paar stapels zitten. Hoe gaat dat? Nou ja, als het vlak riep is, dan denk ik nooit tijd. En dan beginnen we te loeken, maar alles eruit loeken, maar wartel en al. Nou, en dan begin ik wat rond te bellen van de man die lid ben van de Strampel, van de Heinekoervereniging. En die vlecht zich al je met vlaaks. Dus die wil ik wel graag een beetje vlaaks hebben. En dat is zelf mooi ook, en dan had het vlaaks ook nog wel een beetje doodkeper. Dus zeiden de binnenman hier ook altijd. En dat scheelt een verrekt eind, als je mooi hier binnen. Dan kun je heel wat doen op een dag. En als het eruit is, wat is dan de volgende stap? Nou, dan halen we alles op met hinderen wijn. En dan brengen we het binnen door. En dan zetten we eerst de wijn bij een boer in de score. En dan haal ik de wijn er bij. En dan maak ik in de score en dan maak
alle zeetrauwen roepelen. En daar ben ik ook nog wel even koest mooi. Ja, roepelen, dat is een mooie Frieske werkwoord. Wat is het in het Nederlands eigenlijk? Repelen. Repelen. En hoe gaat zo'n dat roepelen, hoe gaat het in zijn gang? Nou, je die keer die hele ruttelkwart. En dan had bij een bosje in de hoorn en die slaat er al een kaam heen. En dan scoort ze het aan. En dan vallen de zeetbaltjes eruit. Dus dan is het zeet kwijt. Want dan was als het zaalbergers in de scoren, nou, dan steert het van de moesten. Want die ben gek op alleen zeet. Dus ik wil eerst het zeet eruit hebben. Zo, en dan zet ik het op zolder. En dan verkeer ik het weer aan degene die het hebben. Ja, en dan wordt er lin van maken? Nee, daar broeken wij het absoluut niet voor. Het gaat alleen maar uit omdat bij vlaaks, we broeken wij verenigd worden. En dan binnen we, de lofter nemen ze dat, die binnen we met vlaaks. En daarom broeken we vlaaks. Omdat vlaaks allemachtige sterk is. Dus ik is het goed oorscoren en ik krijg een mooie stevige koer van. En het is een natuurproduct. Als de koer in water staan blijft en hij verraadt het, nou, dan verraadt het alles. Maar dan blijft geen plastic koeren, weet ik het wat. Dus dat is En die shitjes die eruit bellen, daar wordt net meer olie van maken, linseert olie? Daar wordt wel linseert olie van maken, maar ik doe er niks mee. Dat levert mij niks op. Nee. En dat vlaaks, dat levert jou nog wel wat op? Jawel. Hoeveel brengt het op, wat ik vreemd maak? Nou, dat heb ik geen idee. Dat hangt van zoveel dingen af. Maar het gaat net niet malen. Nee, maar als het werkrijk is, dan is het eigenlijk vergees. Ja, oké. Want weet je nou een soort in deze hoek vlaaks verbouwd, is dat specifiek voor deze omkrieten? Of is het ergens oors in Nederland echt nog wel dat er vlaaks verbouwd wordt? Nou, het werd nou meer in Grijnsland verbouwd en hier echt wel wat. Maar vroeger waren hier wel zo'n 100 hectare vlaaks verbouwd. Maar dat is al gebeurd. En ze proberen het vlaaks er weer in te krijgen. Maar nu zo een pizza, maar die zo wat direct bij vlaaks verbouwen. Ja, dan willen ze maar een subsidie ophouden. Ja, dan houden ze echt met vlaaks op. Maar het moet wat opleveren. Ja. En tegen de vlaaks zit hier alle sneurs om even een uitlist te aan onder de mensen die deel komen? Ja. Nou, en nou zit ik altijd in de scoren. Nou, Joet, heb ik er op scoren doorzet van een briefje, Joet, vlaaks loeken op het loon. Dus dan kun je dat komen. En dan komen we vermoeden nog heel de meesten best. En wat zijn de reacties alle keer? Ik vind ze hartstikke mooi. Echt nostalgie. Kijk, en er zijn meesten uit de buurt, wij uit de provincie. Ja, ik kom horen bij. Ja. Ik ga een paar weken alleen naar les doen aan Frommeske voor eindelijk een flesje uit Californië bij. Dus ik kom horen bij. En die vonden het natuurlijk magnificent. Geweldig. Ja. Ik zie de reactie van die mevrouw voor jou. Ik zou zeggen een hele goede dive en dat je maar een. Je kreeg nou eerst het neus en de reclame en daarna binnen we even bij jou waarom. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft u uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op de friesemotorfiets.nl. Hast die door nog net vervangen? We hadden het er al maanden over. Rustig maar, Boukje. Ik woon net samen wat keerpje. Ja, ik wil wel wat moois. Iets dat heel van nou is en echt bij het huis past. Dat begreep ik. Dan mat we bij Tjipke Dam van WOQS.nl wezen. Die maakt het gewoon makken, stiel en dwarren. Hij regelt alles. WOQS.nl. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziek maken en van het beunen. En al mijn spullen heb ik opgeslagen in een C-container van Fortibox.nl. Snel geleverd, veilig en betaalbaar. Mijn buurman heeft er een gekocht. Fortibox. Ben je op zoek naar een stijlvolle stiel door in moderne kleuren als brons, maat zwart en taupe? Dat kan bij Well Done Quality Steel. WOQS.nl. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op de friesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Let je hem gaan, vriezen, let je hem gaan. Kettingzagen, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl.
Hockeyen? Pluto Sport. Stik, schoenen en kleding? Pluto Sport. Die Indië Maharaja, Brabo en Ries? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. TD Noord verkeert het ek nog fourage, keusmest en alles waarom het hiem. TD Noord, Utjeste Nijtjerk. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. Hey Tjerk, niet te veel bestellen hè? Ze leveren iedere dag. Oh, ja, want IJzerhandel Raadsma is het magazijn voor bouwend Noord-Nederland. Van pur tot aan bakje pleur en alles daartussenin. Yo, Freerk. Maar bestellen kan tot? 's Ochtends 7 uur en dezelfde dag gratis bezorgd. Dat is nou de echte ijzersterke service sinds 1836. Van Raadsma. Herberg Voestrum. Herberg Voestrum Westergeest. Ook catering voor particulier of bedrijf. Herbergvoestrum.nl. Paken, zullen we even op een stoel? Baasma zitcomfort. Voor een noffelijke relaxpartij. Baasmazitcomfort.nl. Onze nieuwe keuken is dé ontmoetingsplek voor de hele familie. Ideeën waren er volop. Op mhkkeukenexpert.nl. En vervolgens heeft MHK Keukenexpert RP Keukens en Sanitair uit Dokkum alles tot in de puntjes gerealiseerd. Gaaf, hè? MHK Keukenexpert ontwerpt en realiseert de keuken van je dromen. WOQS.nl. De specialist in hoormakken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op in oren. RTV NOF, mijn Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. De grote brand in een woonwijk in het Noorse Krokstad-Delve is grotendeels onder controle. Meer dan 100 huizen gingen verloren en ruim 400 bewoners moesten hun huis verlaten. De brandweer is nog druk met het blussen van brandhaarden in het bos. De brand ontstond in een rijtjeshuis en verspreidde zich snel door droogte en harde wind. Een veiligheidsmedewerker van de Deutsche Bahn is in levensgevaar. De 26-jarige kwam in actie vanwege een agressieve reiziger. Tijdens een worsteling ging door nog onduidelijke oorzaak een treindeur open, waarna de medewerker naar buiten viel. De trein reed op dat moment 120 km per uur. De waarschijnlijk dronken reiziger is aangehouden. Minstens een kwart van de Nederlandse gemeenten wil tijdens de komende jaarwisseling helemaal geen vuurwerk toestaan. Hoewel verenigingen vergunningen kunnen aanvragen, wijzen veel gemeenten die af vanwege tijdgebrek en onvoldoende handhavingscapaciteit. Uit een rondgang van het AD blijkt dat zowel grote als kleine gemeenten hiervoor kiezen. En brandweerlieden bestrijden al dagen een grote natuurbrand in Nationaal Park Müritz in Duitsland. Zo'n 360 hectare bos is afgebrand en het dorp Granzin werd geëvacueerd. Blussen is lastig door achtergebleven munitie op het voormalige militaire oefenterrein. Tijdens de brand zijn meerdere explosies gehoord door hulpdiensten en omwonenden. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het nieuws. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damboord. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damboord. Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door NOF PC. Dankzij de zeldzame service aan huis ben je verzekerd van uitstekend werkende systemen. NOF PC, het adres in Noordoost-Friesland. NOF PC, daar kun je wat mee. NOFPC.nl. Taxi Waaksma. Al bijna 50 jaar een begrip in Noordoost-Friesland waar het gaat om personenvervoer. Maar wist u dat u ook voor het huren van een busje aan het juiste adres bent op de Koten in Koostertille? Kijk snel op www.waaksma.nl voor de aantrekkelijke tarieven. Dus met of zonder chauffeur, bij Waaksma vindt u altijd een passende en betaalbare vervoersoplossing.
Flexibele telefonie, efficiënt communiceren en werkje. Oeral. Een telefoon met een knulsnoer. Ja, die gaan werken. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Nou, wetsjes, dik hier wat door je? We hebben de L, we hebben de U, we hebben de Ma. Ludema. Schitterend. Boetengewoon Ludema, uit Waterswaard. Voor boetengewoon boetenwerk, ek voor onderhoud, bestritting en riolering. Boetengewoon Ludema, voor al jouw maaltijdstremen. Het beste restaurant van Nederland, dat vind je in Zeruisterveen. Het Stee, via Eaters en Drinkers. Restaurant van het jaar 2026. Geniet van heerlijke gerechten, pure smaken en een prachtig terras. Kom langs en ervaar het zelf. Het Stee, via Eaters en Drinkers in Zeruisterveen. Daar wil je zijn. Dit is RTV NOF. Maar no, mooi fort. We gaan daar nu de paardendag van Driesem Waterswaard. Every time you take me down, it's like a deeper dive. I turn around, I'm on the other side. You help me find my faith. Highs and lows, I've lived them all, you never let me go. In life without you's one I'll never know. You're my hideaway. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort op RTV NOF.
Ja, een heel goede middag. Waarom in het tweede uur van Mooi Voort. We schroeven nu 18 juli en ik zit nog steeds in de studio met presentator Tijk Kooistra en Klaas Kempenaar achter de knoppen. En je had het al gehoord in het vorige uur. Verslagjouwers, die ben nog steeds op paard, daar komen we dadelijk even op. In dit uur aandacht voor de komende Hiesendagen in Dries en Waterswoord. We kunnen hebben uur 4 leppen in Burgum. En natuurlijk draaien we natuurlijk die mooie Simmerse muziek die ik prima bij deze maand van het jaar heert. De verslagjouwers, ik zei het al, die ben nog steeds op paard. En om te beginnen gaan wij nou even oorschakelen in de buurt van Holvert. Daar zit het goed is Tjerkje, want je bent daar bij een heel bijzonder huisje daar, hè? Ja, Lammert, we zijn hier bij een heel bijzonder huisje in Holvert. Van een hele bekende schreeuwer. Die dek een prutten voor het Fries. Die had een huisje wat eigenlijk een krot weer. En wat heel opknapt is. Het huisje van Waling Dijkstra. Niks ken je, maar de eigenaar. Het huisje van Joert Iepene. Vandaar dat we hier even binnen, Joert. En waar binnen jou? Oh, sorry. Ik dacht in het Fries, maar deze mensen verstaan geen Fries. Macht der gewoonte. Wie bent u? Susanne van Blokland. Han van Blokland. Ja, en jullie hebben dit huisje gekocht. En toen was het nog een krot. En hoe kom je erbij om hier in Holvert, want jullie komen helemaal uit Apkoude, om hier dan zo'n krot op te kopen, om helemaal zo mooi te maken? Wij gingen op vakantie naar Ameland en we reden door dit straatje, wat we houden van oude dorpjes. En toen zagen we het krotje staan met een heel klein bordje te koop erop. 13 jaar geleden? Dat was 13 jaar geleden. En toen zei ik tegen Han van, oh kijk eens wat leuk dat. Ik hou van krotjes. En een aantal jaar later reden we weer langs, stond het nog te koop. Het stond niet te koop. Toen heb jij contact opgenomen. Heeft Sietse een telefoonnummer opgezocht van een oud familielid. En ze zeiden, oh, maar het is niet te koop, want het is een paar keer verkocht. Maar dat komt omdat iedereen vond het krotje in Friesland te duur. En ja, dan zijn wij Westerlingen. En dan denken we, ja, het is zo mooi. Maar ja, dat valt wel mee en de plek is uniek. En wij vinden Holvert gewoon zo mooi. Omdat je gewoon het achterland met Wadden is zo bijzonder hier ook. En wij denken... Juist, en toen hoorden we dat het een schrijvershuisje was. En toen dachten we, oh wat leuk. Dan gaan we er een schrijvershuis van maken. En dat hebben we nu gedaan. We hebben nu dat huisje, hebben we 2 schrijvershuisjes ingemaakt. En dat hebben we met helemaal oude materialen weer hersteld. Dus we hebben 3 timmermannen uit Holvert hebben hier al, zijn 4 jaar bezig geweest. Best wel... Ja, veel. Met hele oude materialen. Dat ze in het begin zeiden, ja, maar dat is toch oud? Zeiden we, ja, het moet weer zo worden zoals het was. En nu komen de mensen ook zelfs uit de straat hier binnen. En die zeiden echt, wat een mooie balken zitten er nog in. En die hebben ook gezien dat er geen dak meer op zat. Geen vloer meer in zat. Er stonden 3 muren, geen kozijnen meer in. Maar het is een soort mindfuck. Dat je nu binnenkomt en dat je denkt, hé? Het kan helemaal niet. Dus de compliment aan de timmerman. En mijn vrouw heeft het allemaal ingericht met kleuren. En authentiek hebben we het gehouden. Ja, en ik moet zeggen, we hebben hier al even rondgekeken. Het is prachtig mooi geworden. En inderdaad ook die kleuren. Dan zou je zeggen, wauw, kan je niet meer dat het een krotje was? Nee, het lijkt of het altijd zo is geweest. En dat moest ook, dat was ook de bedoeling. Dat je je voelt of je weer in het oude schrijvershuisje bent. Zo lang geleden, met wel de luxe en de comfort. Maar wel dat je je voelt of je in een oud huisje bent. Dat vond ik heel belangrijk. Ja, en het was het huisje van Waling Dijkstra. Kennen jullie die schrijver? Of, Wij kennen hem van tevoren niet. Maar inmiddels hebben we ons een beetje in verdiept. En gesproken met zijn achterkleinzoon. En veel erover gelezen. Dus we leren hem een beetje kennen. En we vinden het een hele mooie geschiedenis hier. Bij theater geweest? We zijn bij theater geweest. Ik ben de naam vergeten. 2 jaar geleden. Dat ging over Waling Dijkstra. Weet jij, Sietse, welk dorp dat was? Jallen? Zwallen? Spannem. Spangen? Nou, ik weet het niet. Het Fries is allemaal ingewikkeld voor een Westerling. Maar dat was waanzinnig. En dat was zo mooi gedaan. Dus voor ons gevoel kennen we hem. En we hadden gelukkig een Friese man meegenomen, een familie meegenomen die hier geboren was op het beeld. Dus die kon het mooi vertalen voor ons. Dus alles was in het Fries.
Maar het is wel heel bijzonder. En daar hebben we zijn kleinzoon, zijn achterkleinzoon ook ontmoet, zeg maar. En die heeft boeken vertaald. En die vertelde ons al dat er in 1947 al een stichting was opgericht voor meneer Waring Dijkstra. En dat is eigenlijk ongelooflijk dat je denkt, dat hebben we nooit beseft hoe belangrijk die man is geweest voor de Friese taal. In Friesland. En het leuke is, dit huisje hebben we ook Simmermorn genoemd. En dat lied is hier ook geschreven. In dit huisje. Dus dat is best uniek. We hebben het daar op het bureautje liggen. We hebben een bureautje gemaakt. En de foto's zijn nog niet binnen. We hebben hele mooie oude foto's kunnen krijgen van de familie. En die gaan we ook hier ophangen. Dus wij denken, zo voelt het voor onszelf tenminste, dat je hier terugkomt in de tijd. En dat was ook het idee. Je komt hier gewoon terug in de tijd. En je komt hier tot rust. En wij denken, en dat zal in West is dat helemaal erg, maar ik denk ook in Friesland, dat er druk op de jeugd, druk op de mensen, drugs in de zakenwereld, allerlei dingen. Of je nou boer bent, dat je het moeilijk hebt. Of dat je, ik denk dat dit een huisje wordt waar mensen kunnen gaan genieten. En wij hopen dat schrijvers dit gaan vinden. En ook, maar dat kunnen ook gewoon mensen die nog moeten afstuderen. Of die nog iets moeten, een werkstuk. Of ik weet het niet. Dus dat is het idee, dus daar gaan we voor. En we werken nu samen met het hotel restaurant Zee van Tijd en de camping. En die gaan het hier ook runnen, die wonen hierbij. En die gaan het doen, dus die gaan ook het promoten voor ons. En kijken hoe we dit unieke huisje in de markt kunnen zetten. In dit mooie plaatsje, in het allermooiste straatje van Noordwest-Friesland hebben we wel eens gehoord. En zo voelt het wel, Noordoost-Friesland. Ja, wij denken altijd in het westen nog. Ja, dit is Noordoost-Friesland. Ja, en het is inderdaad een prachtig mooi straatje. Het is een heel oud straatje hier. En het is een B&B geworden, voor de duidelijkheid. Dus iedereen kan hier logeren als ze dat willen. Ja, het is voor iedereen te reserveren. Ja. We kunnen het ook in 2 huizen splitsen. We hebben een voorhuisje is voor 2 personen. En het achterhuisje is voor 4 personen. En we kunnen het aan elkaar koppelen. Dus een familie kan hier heerlijk met z'n 6 verblijven. Ja, dan kan het gewoon even in het centrum van Holwert. Super. Ja, hoeveel tijd hebben we nog? Nou, er is nog even tijd. Dus, en wat vinden jullie van dit dorpje zelf? Want het is natuurlijk ook een prachtig mooi straatje. Ja, wij vinden het heerlijk om in voornamelijk dit voorhuis te zitten, omdat het aan het straatje is. Er lopen af en toe mensen langs, maar het is zo ongelooflijk rustig. En als je 's morgens naar de supermarkt loopt, iedereen zegt elkaar hier nog gedag. Dat is heel bijzonder voor ons. Het is rustig en het is gewoon, het voelt heel goed. En het is vlakbij de Waddenzee. Ja, het voelt gewoon heel goed hier voor ons. Ja, super. Nou, ik vond dit beren interessant. Het smaakt naar meer, maar ik denk dat de tijd een beetje op is. Nou, wel een mooi verhaal natuurlijk, Tjerkje. Het is een heel boeiend verhaal. Zeker, want, ik heb er ook wat foto's van maken. Het is prachtig mooi. En hierachter en zei je nog een hoeske hierachter ben ze echt mee bezig. Hartstikke mooi. Nou, en die foto's die komen de week verst op de website rtvnof.nl. Ja. Dus dan maar de meesten even verder. Nou ja. Voor Savie bedankt. Weer die verderop in de uitsturing werd. Wij gaan van Holwert nog even naar de andere kant van uw regio. Dan komen we uit in Zeewoud. En daar zit verslagjouster Minke de Ruiter. Nou, we zitten hier nou bij Cinnapon Skalke Jip. En ik zit hier nou naast een van de vrijwilligers die hier het veepontje en het terrasje die hier mooi bij zit. En dan zitten we nou ook even mooi bij. En ik zit hier nou, jongen. Jannie de Vries. Jannie de Vries. Hoe lang zit je eigenlijk al bij de Cinnapon Skalke Jip? 8 jaar hier, denk ik. Ik kan het net helemaal bijhouden. Nee, dat is al een heel skof. En jou zit hier nou mooi op het terrasje. Dus ik hoop je hem harde terrasje mooi hier wat in de weerwaar? Ja, de meesten komen hier op een fiets. Het zijn met de auto. Het zijn hoe dan ook maar al wandelend. Nou ja, dan verzwaren je weer de koffie, thee, frisdrank, ijsjes, gehaktballen, tosties, alles wat lekker is. Je maar hier heel wat. En je zit hier mooi in het water. Dus varen vol boordensdel. En de pontje natuurlijk zelf. Hoe vaak komt de pontje hier eigenlijk del? Heel vaak. Als het druk is, nog vaker dan nou. Nou is het rustig. Heel rustig.
Dus wat dat betreft hing het van de animo af wat oer wil. Ja, en dan ga ik, ben je maar een protte vrijwilliger. Hoeveel vrijwilligers ga je eigenlijk in totaal? Ik zou het net zeggen, er waren maar misschien ik wel 50, ik weet het net. 50, dat is zeker vallen. En waar komt het eigenlijk van dat er zoveel vrijwilligers hier om mij doggen? Nou ja, ten eerste is het natuurlijk leuk werk. Het is een prachtig plakje. Je hoeft net alle dagen. Dus het is altijd een dagdeel. Dus het is eigenlijk, nou ja, voor u dan even meer dan ideaal. Ja, en hoe zit zo'n werkdag voor zo'n vrijwilliger eruit? Het ging om iets ruwe skets, meidje. Maar dan kom je hier en dan is de vaatwasser oorzetten. Koffieapparaat omtikken. De boel boeken zetten. Alles op tafel zetten. Eventueel omvullen wat er omgevuld worden moet. En nou ja, dan kunnen mensen komen. Soms ben ze er al voor het zien. Dus dan maar wel proberen de boel klaar te hebben. Ja. Dus dit is een vrij bijzonder plakje. Ik wil vrij mooi plakje. Wat maakt het ponsje eigenlijk, nou, je vader nou krijgt om te vallen. Ja. Wat maakt het ponsje zo bijzonder? Want ik had dus dat er dus op zinnenpanelen bovenop zitten. Ja, klopt. Maar daar kan de skipper straks van meer over vertellen. Dus die weet meer over het ponsje dan dat ik dat weet er aan de andere kant. Dus het oerstekken van hier naar de andere kant is natuurlijk prachtig om een mooie fietsroute te maken. Eventueel de 7 pontjesroute enzovoort. Dan zou ik even de skipper denk ik even bij de hand nemen. Ik wil je heel erg bedanken voor dit interview over het pontje. En ik wens je nog een prettige nacht. Dankjewel. En je Mac. Ja, dan wie Minke eruit vanuit het Suwoord bij het pontje. Dadelijk zullen wij naar de activiteiten in onze regio in de agenda. Maar eerst draaien we weer even muziek. In Friesland, oh wij ha het jesas kon. Op mijn fietsje, terug de bosken van het mooie Appelske. Het Sintje laken, vogelsfluitje, in mijn fietstas, een stukje breed. Ik ben een harde werker, ga het altijd druk, maar hier is het hier nog fijn, ik ben geluk. Op vakantie, in Friesland, oh wat ha ik het je schoon. Braderieën, alle merken, in de buurt, stuur ik af. Wat ik zie je, dat weet ik zelfs net, maar ik rijd maar net genoeg. Vrije lange weken, geniet je ik mijn best. Hier is Friesland, de fien, ik ben meer rest. Op vakantie, in Friesland, oh ik haat het is zo schoon.
Ja, want Joert en Snee, 19 juli, dan eerder de Flower Powermarkt van over tot 4 uur op het prachtige terrein van Paviljoen Mem in Boetenpost. Volop gezelligheid, merk, workshops en lezingen op het merk van Doorsamens. En op het merk kun je heerlijk sneupen, inspiratie opdoen en shoppen. Nu een Gruttel Grim is een politbureau-programma. En deze editie op het terrein van Paviljoen Mem kies genietje en ontspannen in een natuurkomjouwing vol met culturele verrassingen. Dwaalbieden, verbruggen, paardjes en del en letting tegen gaan steren hoe de vierwes en ziek je een lekker plakje om even zitten te gaan. Genietje in het moment. Voor woesten betaal je 4 euro. Ben een tol wie je bent vergees en de Paviljoen Mem vind je in Egypte in Boetenpost. En hou je ziek je ook om een aardig en leerzaam uitstapje met de huishouding? Ja, ga dan mee op avontuur in het Noorderleeg van het Frieske Geer. Speciaal voor gezin, maar Ben van 8 tot 12 hier is een actieve meekje van natuurbeleving. Op de step geest over de Zeediek, ontdekt te Gerrit de Kwelder en leest alles over dit bijzondere waardgebied met aardige opdrachten en verrassende weetjes. Loek stevens gewoon aan. Neem die verrekijker mee en geniet je van een van de mooiste natuurgebieden van Friesland. Meer informatie en aanmelden kun je via de website van het Frieske Geer. En dan had het Nationaal Park de Oude Veen. Ja, daar kun je ook heen. Maar daar kun je op een hele andere wijze genieten. Want dat wordt in het zuster. Van maart onder september dan organiseert Oude Veen Verhier alle mannen te doen een bijzonder nachtvaart. Tegeer met skipper Oelbe vaart je door het natuurgebied, hark je naar lokale spookverhalen en ontdek je de stilte, de sterrenhemel en nachtbeesten die als sleemoezen en oelen. De tocht wordt zo'n 2 uren en er is plak van maximaal 10 deelnemers, dus een van een ongemelden van tevoren is eigenlijk wel nodig. Meer informatie vind je bij de Oude Veen Verhier en met je nachtvaarten kan zo'n 10 meestal mij opjeften is wel noodzakelijk en dan kan via info@oudevenen.com. En dan ben van 23 tot 24 juli binnen de Frieske Dwarten Driesem en wat zwaard binnen we Hielendal in het rand van de paardendagen. 2 dagen lang binnen spectaculaire heensenspot, live muziek en een gezellige boerderij en activiteiten voor jong en oud. En dit hier is het extra feest, want de paardendagen die vieren haar een 34-jarig jubileum. Ja, er is heel wat te beleven hierin is om jou ik zou zeggen van, hou je meer willen willen, shows in op agenda van RTV NOF en dit is een vers wat wij je wil heen kennen. Hek een agendapunt van RTV NOF? Mail agenda@rtvnof.nl. De streekartiest. Is oerzijt het bestuur. Ze slaan u zeer de ruten in, we skerkel je de politie in. Wat ze neemt nog maar een neutje, nog een scheutje, want de joenen wordt hield die letter en zijn cijfers hield die beter. En daar op de tafels in de prijzen, best het season, zoekelarje en een all-inclusive reis om de vraat. Els had zijn kaarten en de borrelje in de gaten, het is feestjoen in het oude Rijn, te Hoes van Damwoord. Sister krijgen, nummer 3, daar op vijen. Ik heb engelen. En de hele zaal die barst uit zijn vel. Vol verdomme, dat wordt jongen, beste jongen. Roppen, pappen, ziet zijn boten in mijn dochter nog del. Op mij de tafel, best nog bol, een eindje stiefelje. Alles smoren, ergens zwiefelje, deze kans is haast bedoeld. De organisatie van de hele verdiepen daasje weten nog net en zwitten nog net. Er ben al een stuk mannen gestoord. Het is
toppen van de zeel bezet. De oerzingende blomkool siepelt, stadig van de omsmieten tafels. De vlier is weird, mijn schuur en bloed. De laatste die toelibbert is de spekkeerperiode. Al die brutsen remen en al die brutsen bonken en al die breidpriemen die stekken uit de skonken. Daar in het midden, daar schucht matje restig wachtjend op de siepers. Nee, hakaatje mij de bloedspatten eraan. Ik ken het bier net meer bevetje, zij zit je een habbo-vrouwtetje, want we hier nog maar hier super hoorn. Een dochter, maar een kraai in de bosjes. Een dochter, maar een kraai in het groen. Een dochter, maar een slag om het scherken. Het is stoosje, het is oorlog, het is bingo-joen. Het is stoosje, het is oorlog, het is bingo-joen. RTV NOF Streeknijs. De gemeente Achtkarspel stelt van Manja 4 weken lang de Serventoal in Rusterveen beschikbaar als tijdelijke eftervanglocatie voor de opvang in Ter Apel. De sporthal wordt alleen nog inzet als de tijdelijke nachtneetopvang in de Nije Pekela volgens vol zit. Er kunnen dan in Rusterveen maximaal 50 personen een nachtje. Het gaat om een nachtneetopvang tussen 10 uur jongens en zo'n uur maas, maar een tijdelijk slierplak en basisvoorzienings. En maas gaan de opvangmeesten weer waarom naar Ter Apel. En een automobilist is Thomas Djoenertje in de gevel van een fietsenwinkel in Kalmersweg eindigen met een botsing met een oude auto. De oorleding wie op de kruising van de Fawai en de Kwartlene. En nevens Tjoegen wordt de bestuurder van hier van de auto van de Kwartlene de Fawai oprieden. En daarbij zo'n oude auto de Hollesjoen wezen. Door de impact skeert de eerste auto terug en kwam die daar stilstond in de fietsenwinkel. Er skeer onder het gebouw en bij de auto's. De bestuurders hoeven net naar het ziekenhuis staan. En de politie had Thomas de bestuurder bekeurd naar je controle onder Johannes Bogemastraat in Kolm. Rond 8 uur jongens wouden agenten een persoon controleren. En die kon zich net identificeren en hier vervolgens van terug. Stapte in een auto en rieden voort, wanneer de politie de achtervolging inzette. De bestuurder was letterlijk ongetroffen en meegenomen naar het politiebureau. Volgens de politiewoordvoerder is de bestuurder net onhouden, maar wel bekeurd en voor het rieden zonder rijbewijs en het net kent tonen van een geldig legitimatiebewijs. En een Hagen in Noord-Burgum had vannacht in de bron stien. En dat bar om 20 voor treien heen onder Zevenhuisterwei. De bron weer vol en een buske en een caravan jonker de bron koen op tijd voorthellen worden. Om wennis zo'n varre bron een knalheerd hebben. En de bron wacht hier de bron rap onder controle. En de politie doet onderzoek naar dit incident. En dan zag weer het regionijs. RTV NOF Waarbericht. Ja, maar had de bewolking. Ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. Out of the sky for you. Stop the rain from falling if you ask me to. I'd do anything for you, your wish is my command. I could move a mountain when your hand is in my hand. Words could not express how much you mean to me. There must be some other way to make you see. If it takes my heart and soul, you know I'd pay the price. Everything that I possess, I'd gladly sacrifice. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh, baby, oh, baby. To you I guess I'm just a clown who picks you up each time you're down. Oh, baby, oh, baby. You give me just a taste of love. You know you got the power, girl, to keep me holding on. So
change your part. If it takes forever, girl, then I'm prepared to wait. The day you give your love to me won't be a day too late. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby. Oh, baby. To you, I guess I'm just a clown who picks you up each time you're down. Oh, baby. Oh, baby. You give me just a taste of love to build my hopes upon. You know you got the power, girl, to keep me holding on. So now you got the best of me. Come on and take the rest of me. Oh, baby. To me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby. Yes, I need you, baby. You to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby. You are everything to me. Baby. Can't you see? You to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby. Oh, baby. You to me are everything, the sweetest song that I can sing. Oh, baby. You're the sweetest. Oh, baby. You to me are everything, wie je noemen van The Real Thing. Ja, dan gaan we voor mij weer even wat vier om naar die jaren 20. Ja, en die jaren 20, dat is echt een mooi moment dat er een soort mooie platen maken binnen. Programmamaker René Koster, die had al een weekend op maandagjoenen. Elk had er een peteer gewoon bij een bekend persoon uit uw regio. En je had het al een weekend ook Jerkin, via de podcast, ook via de website en natuurlijk ook via de radio zelf. Nou, er zit er nog een liedse summerbreak in, zeg maar daar gaat René nog eens even over vertellen. Ja, goeiemiddag. Het is vakantietijd en alles dus krijgt wat oors als oors. En dat geldt ik voor in peteer. Net dat we ermee ophouden, maar we zorgen weer waarom op de peteren zoals we die de Aroene weekend gaan. Van mij tijd hebben we een gruttal peteren live uitgestuurd tussen 7 en 8 op de Manje te Jong. En dat geven we mee terug met dit verschil dat het net live is. We pakken er een peer weer bij van Bjeze Dijkstra, Bigelix, Angela Soeboer komt nog eens voorbij, Tjibbe Brinkman, maar ik, Anne Goortske Breedler, al je meesten dat ik dus van mij tijd al mee praat ga en dat van Simmer nog eens weer helje zullen. Op 14 september ben we er weer mee in Nijeriegen. De eerste gast dan is Amarins Scheveke, de nieuwe directeur van Museum Dokkum. En dat is dan ik het startschot van een hele riege nieuwe peteren. Elke maandje bij RTV NOF tussen 7 en 8. Ik wens je een noffelijke simmer en graag tot in september. Ja, tegen dank René dus. Na je aflevering dus van het peteer van 11 september. Ja, dan gaan we het naar het vierleppen. Want Joert vindt er in Burgum werd eerlijkse koningsreppen plak. En ja, daar willen we natuurlijk even wat meer over weten. We praten hier over verder met Hans Helmhout. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Nou ja, het vierleppen, dat is natuurlijk een sport die vooral hier in Friesland natuurlijk razend populair is. Het is natuurlijk heel wat meer dan wij vroeger zelf die in mijn poststuk hoe de veert springen natuurlijk. Hè. Maar dat koningsleppen, Hans, wat houdt het correct in? Nou ja, dat is de klassieker van Burgum. Dat is voor de 21e keer is dat Joert. Waar ooit het idee van de toenmalige voorzitter van het Fries Lepersboen, Jelle Roda, had het bestuur toen oernaam. En dat is gunt aan Burgum. En dat betekent dat wij nu dus vandaag voor de 21e keer het Koningslab organiseren. Ja, dus dat is best al heel schoft. Maar ja, neem ik horen, je krijgt even wat andere regels binnen als bij het Gornerjeppen, denk ik, hè? Ja, het bijzondere van het Koningslab is dat er is een hele aparte finale. Dus dat betekent, we hebben hier de hele dag 4. Vanmorgen hadden we de jeugd op een liedsebatten. Straks krijgen we een combi van de tweede en de derde klas. En dan vanavond eerst vanaf 6:30 de reguliere wedstrijd van de eerste klas FLB. En daarna start een bijzondere finale. En dat betekent dat degenen die vandaag gesprongen hebben zich allemaal kunnen plaatsen voor de finale. Dus zelfs degenen die vanmiddag tweede, derde klas springen, die kunnen zich plaatsen voor de grote finale vanavond. Want in de grote finale begint iedereen weer op 0. Hebben ze 3 sprongen. Normaal is het 2 sprongen in de finale, maar nu krijgen ze er 3.
En ze kunnen allemaal meedingen voor die top 3 positie. En bij de senioren zelfs top 5. Om mee te doen in die grote finale vanavond. En dan is de apotheose natuurlijk dat ze met z'n drieën, de koning, de koningin en de prins. We hebben helaas voor de junioren niet een aparte categorie. Die springen met de senioren mee. Maar dan springen ze met een Friese vlag in top. Nog 1 keer het zandbed in. En dan richten ze zich tot, ik heb begrepen vandaag, de lokale burgemeester Doeke Fokkema. Voor de huldiging in het zandbed. Ja, en de lieppers, die er omheen doen. Dat zijn eigenlijk al je lieppers uit deze regio of komen ze echt nog verderop uit Nederland bij? Nee, het is, Kennislab is een reguliere, een klassieker dus voor Borgen, maar het is een reguliere wedstrijd van nu de competitie van het FLB. De wedstrijden tellen dus ook allemaal mee voor het klassement. Hè. Het klassement gaat over de 7 beste sprongen over een heel seizoen. Dat telt deze wedstrijd gewoon aan mee in de voorronde. De finale sprongen tellen niet mee voor het klassement. Maar het bijzondere is natuurlijk dat het is wel gebeurd dat er in de voorronde verder is gesprongen dan in de finale voor de koningstitel. Maar dat is omdat ze allemaal weer op 0 beginnen. Normaal nemen ze de voorronde sprong ook mee in de finale. En dan hebben de concurrenten de mogelijkheid om de beste sprong voorbij te springen. Maar in de finale bij Koningsleppen, dat is het bijzondere, begint iedereen weer op 0 en hebben ze 3 sprongen. Ja, dus dan gaan ze al hier in wezen even volle kongers. Wat is die rol, Joert, Hans, bij de Liepen? Wat is dat ook krijgt? Ik zit vandaag hoofdzakelijk in de bus. Ik heb vanmorgen commentaar gegeven bij de jeugdwedstrijd. Dat doe ik vanmiddag bij de Twaalf en Trente klas. En vanavond sta ik als polshouder op de zeeschans. Oké, maar door haar zelf ook wel op wedstrijdniveau die hebt, denk ik, hè? Nee, nooit. Oké. Misschien haar zelf ook wel in die ervaring erbij, maar... Nee, ik heb het 1 keer gedaan met de buurtvereniging en dat was geen succes. Want na de derde sprong, toen had een van de buurleden, die had bijna zijn oor eraf hangen. Oh. Die polster die klapte terug en die sloeg hem precies langs zijn hoofd. En toen had hij zijn oor nog op een stukje vast, dus die moest zijn oor aangenaaid worden. Dus dat is echt nog wel best wel een soort risico in die sport, heb ik in de gaten. Niet voor de ervaren leppers natuurlijk. Die hebben, het is best een blessuregevoelige sport, hè, want ze komen van grudde heechters. Ja. En dan is het een goede landing in het zandbed. En het zandbed moet natuurlijk super gevreesd zijn en veilig zijn. Nou ja, daar hebben we de technische commissie voor om erop te letten. En dat gaat allemaal zo veilig mogelijk. Maar ja, we zien het vaak met groepen, hè, vrijgezellenfeestjes en de buurtverenigingen en zo. Die nog niet volledig de techniek onder de knie hebben, dat het dan nog wel eens fout gaat. Ja, dan denk je van wat doorverleven en dan kan het toch misrennen het eventueel natuurlijk. Ja. Jongen dus dat Koningsleppen dus in Burgum. Waar we het krijgt houden, Hans? Achter het gemeentehuis, hè? Op de vierwakkerbarrage de Jint. Dat ligt pal achter het gemeentehuis. Parkeergelegenheid voldoende op het terrein van de gemeente. Want ja, het personeel is er vandaag niet. Dus daar hebben we machtig veel parkeerplekken. En anders bij de ijsbaan aan de andere kant van de Hegediek. En uiteindelijk kan ook nog een heleboel mensen kunnen terecht op de loswal. Dus nee, we hebben parkeergelegenheid genoeg. En we hopen en verwachten dat we mooi wat mensen krijgen. Het probleem is alleen, denk ik, vandaag ook weer het weer. We hebben 3 weken tropisch weer gehad en Burgum is weer aan de beurt. En het is bewolkt en het is fris. Ja, het is heel waar inderdaad. Nou, hoop in ieder geval dat Sintje er nog even trok komt in Burgum. Ja, daar ligt het wel op. Dat we vanavond nog het zonnetje krijgen. Dus nee, de verwachtingen zijn hoog gespannen. Vorig jaar Michiel Zijlstra, die won, die werd koning. Met een geweldige sprong van 21,48. Nou, dat sprong hij van een week in Winsum. Ja. Afgelopen week. En toen zei hij van, ik verheug me op Burgum, want in Burgum kan het nog verder. Nou ja, dat hebben we gezien natuurlijk de eerste wedstrijd hier in het seizoen, toen Gerrit Terpstra 22,11 meter sprong. Dus de verwachtingen zijn hoog gespannen. We hebben Omroep Friesland erbij met de livestream, dus nee, we genieten al op voorhand. Nou, ik wens hem in ieder geval een hele mooie dag daar in Burgum bij het Koningsleppen. Dat moet helemaal goed komen. Zo succes daar, Hans Helmoot. Ja, dank u wel. Goed weekend. En succes met de uitzending. Ja, dankjewel. Oké. Hoi.
2 jaren. Born to be alive. Een swingen nummer. Mooi soort. De sfeer zit goed in de studio. Ja, Van der Laan. Zit de sfeer er bij die wat in? Ja, zeker zit de sfeer wat in. Zinnen komt er wat bij. Ik ben hier nog, we ben nog in Hoverts. Naast de hotels Zee van Tijd en de hutjes van Waling-Dixter die het kerk verbouwd binnen. Weer er ook een camping en een pop-up restaurant. Maar ook een art gallery. En ik ga hier Steven Aikebimi. Hij is kunstenaar en ik de kok. Maar allereerst even over de kunst. Je bent kunstenaar. Hoe ben je er zo toe gekomen om kunst te maken? Ja, eigenlijk, ik denk zo'n 10 jaar geleden of zo, dat ik ben begonnen. Dat ik een periode had waarin ik dacht van, wat wil ik nou precies met mijn leven? Ik heb altijd topsport gedaan vroeger. En toen kwam ik een beetje in een zwart gat. En toen dacht ik, ik wil even iets heel anders, iets expressiefs doen. Op gevoel iets maken. En dat is eigenlijk toen een beetje ontstaan. Dat ik dus dacht van, ik ga schilderen. En eigenlijk, zelf... mezelf een beetje aangeleerd, dingen opzoeken. En zo ben ik eigenlijk begonnen. En nu hier staat wat van mijn werk, wordt tentoongesteld. Dus dat is eigenlijk heel leuk, ja. En met welke materialen werk je, Steven? Eigenlijk het meest met acrylverf, omdat het vrij snel droogt. En ik vind het heel fijn om met laag te werken. Dus ik maak heel abstract werk, expressief. Het is echt wat ik voel, dat komt op het doek, zeg maar. Dus het hoeft ook niet per se... Ja, het is gewoon het moment waarin ik dan zit. Dus het is altijd de vraag van wat komt eruit. En ik gebruik ook wel veel pastel, markers, dat soort dingen. Maar het is vooral acrylverf wat ik gebruik. En als het snel droogt, dan lijkt me het lastig. Als je nog iets wil aanpassen, is dat dan nog mogelijk als het zo snel droogt? Ja, lastig. Maar heel vaak maak je... Tenminste, hoe ik werk, ik maak heel vaak iets in het moment, maar daarna ga ik er ook weer overheen. Dus ook als ik bijvoorbeeld al mooie stukken heb, het ligt er een beetje aan. Soms wil ik het bewaren, maar het is een beetje een soort, net zoals mandala, dat je soms iets moois verliest, maar je krijgt er heel vaak wel weer iets voor terug, omdat het meerdere lagen bevat. Dus dat geeft ook meer leven eigenlijk, meer diepte, laat ik het zo zeggen. Ja, en naast kunstenaar ook chef-kok van het pop-up restaurant van de camping. Vanavond open. Zijn alle gerechten zo al klaar? Moet je nog veel voorbereiden om het te maken? De gerechten zijn nog niet klaar. Dat zou niet over wat is het? Over 3 uurtjes gaan we open of zo. Nee, we maken alles wel à la minuut, zeg maar. We doen veel voorwerk in Hotel Zee van Tijd, zeg maar. Vanuit daar cateren we. En hier maken we de gerechtjes klaar. Dus ik doe vooral de koude kant. Carpaccio, stick tartare, sardientjes. We hebben ook vlamkoegen. Dat is dan Rob's specialiteit. En zo doen we het een beetje. Het is heel gezellig zo in de binnentuin. Ja, ja, want je bent hier al een aantal jaren zo aan het werk, Steven? Ja, we doen het eigenlijk met z'n allen. En we zijn gewoon lekker bezig. Het hotel is goed bezet. De camping is hartstikke gezellig. De mensen vinden het leuk die op de camping staan om hier dan, als het lekker weer is, om 's avonds hier in de binnentuin te zitten onder de kerk. Toch dus een beetje Franse sferen misschien te proeven. En dat we gewoon een gezellige avond van maken met mensen, ja. Nou heeft iedere kok eigenlijk een soort speciaal gerecht. Een gerecht waar die echt bekend op staat. Heb jij ook een signature dish? Dat is een goede vraag. Ik zou zeggen misschien op dit moment de steak tartare. Die valt goed in de smaak. Wat is de kunst van een lekkere steak tartare maken? Goede saus maken. Goede steak tartare saus. Heel goed vlees gebruiken. Mooi rood vlees. En wij doen een beetje de klassieke versie met rode uitjes en kappertjes, augurkjes, sardientjes zitten erop. En dan mengen en dan kun je het lekker eten met een goede crostini die we zelf maken. Wat doe je nu het liefst? Schilderen of kokkerellen? Schilderen. Ja. En waarom? Ja, omdat schilderen toch wel een soort uiting is van
denk gewoon wat ik nodig heb of zo. Dat gevoel eruit. En koken vind ik ook superleuk hoor. Maar koken voor anderen is wel weer anders. Want er zit een soort wel een tijdsdruk op. Thuis kook ik ook heel graag. En dan is het toch weer wat rustiger. Dus ik zou zeggen, schilderen staat op 1. Maar ik vind koken ook heel leuk. Ja, en de gasten die in het pop-up restaurant aanschuiven... kunnen van tevoren even mooi kijken in de art gallery. Hoe zijn de reacties op jouw kunstwerk van hun? Ja, eigenlijk heel goed. Mensen vinden het heel leuk. Want ze drinken bijvoorbeeld iets en nemen ze een drankje mee. Gaan ze een rondje maken. Er staat ook een bank in de gallery. Dus mensen kunnen ook even zitten en naar de kunst kijken. En meestal, soms als ik even tijd heb vanuit de keuken... loop ik even hierheen en dan maak ik een praatje met mensen. En mensen vinden het eigenlijk heel leuk om te zien. En soms nemen ze iets mee, iets kleins. Dus eigenlijk hartstikke leuke reacties. Vanavond open, kunnen alleen campinggasten aanschuiven... of andere toeristen die hier toevallig in het dorp zijn, vanavond ook? Ja, als mensen in de buurt zijn inderdaad... dan kun je gewoon, we zijn van 6 tot 8 zijn we paraat... om mensen te voorzien van eten en een drankje... en mensen vanuit de camping, maar ook vanuit het dorp... of uit de omgeving mogen komen, ja. Leuk. Vanavond wanneer zijn jullie open? Van 6 tot 8. Van 6 tot 8. Dus ik ken ons hier in Holwert bij de camping, het pop-up restaurant. Bij Steven en Sjochtje dwaan in het bij de kunst. En daarna genieten van zijn stiek tartaar. Nou, dat is smakelijk eten na zo'n jaar. Dus is er ook over denken. Nou, wie maakt nou verder? Dus wie maakt een horen plekje staan? Kies altijd waarom, hè? Je weet het maar nooit. Zeker. Zeker. Wie gaan naar Minke? Want Minke, wij hingen toe uit. We staan nog steeds mooi bij het Schalkendjip, bij het pontje. En nu had ik hier een van de skippersbuurs. Kun je even kwart vaststellen waar je bent? Ik ben Dick Jager. Ik woon in Ljouwert. En ik doe dit al sinds 2021. En Jo bent dus echt een van de vrijwilligers die dus het pontje besturen. Maar hoeveel vrijwilligers zijn er eigenlijk die het pontje besturen? Ik weet het niet precies, maar ik denk ongeveer 19. 19 vrijwilligers, dat is best redelijk wat. En wat vind je zelf eigenlijk het mooiste om het pontje te besturen, Maya? De mensen die vervoeren. En de gezelligheid van de kioskmedewerkers. Want we zijn te keren met 2 man. Eentje op de kiosk en één op het bootje. Ja. En wat ik zo bijzonder vind aan dit pontje is dat het pontje op zinnenenergie draait. Kun je daar dus wat meer over vertellen? Ja, dat doen we al meer dan 30 jaar. En het was een experiment van de NUON. En dat liggen zonnepanelen op het dakje. En batterijen in de druim. En elektromotoren die krijgen de stroom van de batterijen. En zo gaat het maar door. En we hoeven niet bij te laden. Sterker nog, als we om 6 uur stoppen met varen, dan wordt hij aan de wal gelegd. Nou, de batterijen die krijgen dan even naar 100%, maar dat is zo gebeurd. En de rest van de stroom gaat er net op. Maar je had net eens een keer horen bijvoorbeeld dat er opeens dat je het pontje zonder stroom of iets zie je dat net kon varen. Nee, in al die 30 jaar niet. Dat is zeer gewaagd. Maar we zitten hier mooi ontwetten. Het is een mooie route voor het pontje. Als mensen mij pontje willen, wat kunnen ze dan al hier beleven qua fietsroutes of iets? Nou, het is de verbinding tussen Uddegriep en Ljouwert en Burgum. En aan de overkant kun je een Griep en Eerderwald en dan zo weer Friesland hier. En tot hoe laat vaart het pontje eigenlijk? Het pontje vaart van 10 uur 's morgens tot 6 uur 's avonds. Dus dan kun ze eventueel, maar je varen net al die 8 uur, denk ik? Nee, we varen met 2 man. De eerste die vaart van 10 tot 2 en de tweede die vaart van 2 tot 6. Nou, sure, dan een mooie bedrijf. Nou, ik wil je tegen bedanken voor dit laatste interviewtje over het pontje. En hopelijk dat je nog protten willen maken. Ja, dank u wel.
Ja, dieren dank Minke Druiter bij het Pontje in Suwat. Ja, dadelijk, na 12 uur, dan ben we er nog steeds natuurlijk maar mooi voort. Meer mooi verhaal uit uw regio. De verslagjouwers gorren nog steeds uw regio in. En ze brengen jou straks nog al je mooie anekdotes en mooie verhalen. Waar zal je het lonen komen. Dus bloot erbij, dadelijk deel 3 van dit programma. Hier bij RTV NOF. Mooi voort, ondadelijk. Wat een mooie keuken. En wat een bijkeukenkast. Ja, echt maatwerk. SG Maatwerk Keukens en Kasten uit Westergeest. We creëren samen met u de perfecte keuken. Maar we zijn er ook voor een bijkeukenkast op maat of een industriële stalen deur. sgmaatwerk.nl. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziekmeisje en van het beun. En al mijn spul, dat sla ik op in een zeecontainer van fortibox.nl. Rap leveren, veilig en betaalbaar. Mijn Björman had er een gekocht. Fortibox. sgmaatwerk.nl. Uit Westergeest. Keukens en kasten op maat. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Kettingzagen, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Voetballen? Pluto Sport. Voetbalschoenen, kleding en ballen? Pluto Sport. Nike, Adidas en Cruijff? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. TD Noord verkeert het ook nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord, Utjeste Nijtjerk. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op defriesemotorfiets.nl. Hast die door nog net vervangen? We hadden het er al maanden over. Rustig maar, Boukje. Ik woon net samen wat keerpje. Ja, ik wil wel wat moois. Iets dat heel van nou is en echt bij het huis past. Dat begreep ik. Dan moeten we bij Tjipke Dam van WOQS.nl wezen. Die maakt het gewoon makken, stiel en dwarren. Hij regelt alles. WOQS.nl. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op defriesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Ben je op zoek naar een stijlvolle stiel door in moderne kleuren zoals brons, maat zwart en taupe? Dat kan bij Well Done Quality Steel. WOQS.nl. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernietigd litten. Al haast 30 jaar. Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Droommeester mijn beheining. Maar gewoon CA Plus een certificering, hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zwaar en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. Beppe, mag ik bij Beppe op de stoel? Baarsma zitcomfort. Voor een noffelijke relaxpartij. Baarsmazitcomfort.nl. Op zoek naar de perfecte badkamer? En volop keuze? En de mooiste merken? En uitsluitend de beste materialen? En vanzelfsprekend de beste installateurs? Kom naar Bad & Body. Maak een afspraak op badandbody.nl. En het genieten kan beginnen. Dat is de N van Bad & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. WOQS.nl. De specialist in hoormakken, stijlvolle stiel en dwarren. Zet het tiert op 2 uren. RTV NOF. Mijn Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. Er zijn nog 2 personen aangehouden na de vondst van een drugslab in een woning in Den Haag. 2 mannen werden gisteren al opgepakt. 1 persoon werd toen naar het ziekenhuis gebracht omdat hij onder de chemicaliën zat. Later volgden nog 2 arrestaties. Een 44-jarige man uit Den Haag en een 71-jarige man uit Leiden. De politie onderzoekt de zaak en vraagt buurtbewoners om informatie. Het is druk op de wegen naar Zuid-Europese vakantiebestemmingen. Op bekende knelpunten in Frankrijk, Duitsland, Oostenrijk, Zwitserland en Italië staan lange files. Volgens de ANWB lopen de vertragingen op sommige routes op tot enkele uren. Vooral rond de Gotthardtunnel, de A7 in Frankrijk en de A8 in Duitsland is veel oponthoud vanwege vakantieverkeer.
De grote brand in een woonwijk in het Noorse Krokstad-Delve is grotendeels onder controle. Meer dan 100 huizen gingen verloren en ruim 400 bewoners moesten hun huis verlaten. De brandweer is nog druk met het blussen van brandhaarden in het bos. De brand ontstond in een rijtjeshuis en verspreidde zich snel door droogte en harde wind. Minstens een kwart van de Nederlandse gemeenten wil tijdens de komende jaarwisseling helemaal geen vuurwerk toestaan. Hoewel verenigingen vergunningen kunnen aanvragen, wijzen veel gemeenten die af vanwege tijdgebrek en onvoldoende handhavingscapaciteit. Uit een rondgang van het AD blijkt dat zowel grote als kleine gemeenten hiervoor kiezen. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het nieuws. Uw tuin weer fris en netjes? Met tuinhout van Minco Bouwmaterialen geen probleem. U bouwt efficiënter, sneller, slimmer en gemakkelijker met Minco Bouwmaterialen. Zowel voor de professionele klusser als doe-het-zelver. Minco Bouwmaterialen, Marconistraat 3 in Buitenpost. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Minco Bouwmaterialen.nl. Al meer dan 20 jaar specialist in bouwmaterialen. Een nieuwe PC of laptop kopen zonder gedoe? Laat je volledig ontzorgen door NOF PC. Dankzij de zeldzame service aan huis ben je verzekerd van uitstekend werkende systemen. NOF PC, het adres in Noordoost-Friesland. NOF PC, daar kun je wat mee. nofpc.nl. Taxi Waaksma. Al bijna 50 jaar een begrip in Noordoost-Friesland waar het gaat om personenvervoer. Maar wist u dat u ook voor het huren van een busje aan het juiste adres bent op de Koten in Koostertille? Kijk snel op www.waaksma.nl voor de aantrekkelijke tarieven. Dus met of zonder chauffeur, bij Waaksma vindt u altijd een passende en betaalbare vervoersoplossing. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwoord. Met Toeke camerabewaking, het oerzicht houden in en rondom jouw bedrijf. Oeral wij. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Alles voor in en bij het zwembad? Max Voordeel in Damwoord. Nou, wensjes, dik hier wat door je? We hebben de L, we hebben de U, we hebben de MA. Ludema. Schitterend. Boetengewoon Ludema, uit Waterswaard. Voor boetengewoon boetenwerk, ek voor onderhoud, bestritting en riolering. Boetengewoon Ludema, voor al jouw maaltijdstremen. Dit is RTV NOF. Maar nou, mooi pot. Mijn live verslag van het Scootjesiel, mijn Jaap Cuperus. I know these things aren't typical. I don't wanna come across difficult. I wish I could climb inside of your head and make you a little less miserable. I'm losing your time to a metronome. I'm in the next room with the megaphone. I know you didn't hear a word that I said. I tried. From the passenger side, I've been holding on tight to a telephone line. Living our dream,
verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Fort op RTV NOF. Ja, welkom. We zijn begonnen aan 3 uur, Mooi Fort. En onderwijs nog steeds Minke, Jan, Jaap en Tjerkje. En wedstrijd Aasten heen binnen, dat maar weer een afwachting. Maar we zeggen geen fruit. Op de IFKS met Hilke Heistra, met Scootje van Dokkum en Jaap Peres. Ja, die hadden de SKS in Grauw. We gaan gauw verder en wie moet even afwachten, want onze verslaghouders binnen nog net wezen, maar we pakken een plaatsje, denk ik. Of net kaas. Shining brighter in the morning because of you, 'cause of you. I feel like giving you all my loving. Yes I do, yes I do. Summer, summer vibe. Summer, summer vibe. Feel the summer vibe. Summer, summer vibe. So brand new, just us two. Give you everything you ever wanted. So true, so true. Summer, summer vibe. Got you on my mind. Feel the summer vibe. Summer, summer vibe. Hier is het wetter. Ik weet niet welke verslaghouders binnen. Ik zal alleen vrij en had ze nog steeds bij het wetter binnen. Of misschien ben ik wel eens oors. Want zoals K3 jongt. Wie heb ik aan de lijn? Hallo, hallo. Ik zit hier bij Herre Boskma. De eigenaar van de Zilveren Maan. En hier is al een jaar argewage. Op deze camping in de Westrijn. Herre. Hier gebeurt nog wat. Wat binnen de plannen? De plan is dat we het terrein geschikt maken voor het plaatsen van chalets. Er kunnen 22 chalets nog aan. We gaan het groenwerk het meeste dingen. De leidingen zitten daar in de grond. De riolering, het water, stroom, internet, alles leidt in de grond. En dan hoop je dat mij een jaar hier de eerste chalets er komen kan. De eerste 3 die ben verkocht en deze chalet die ben al hier voor de verkoop. Maar als ik je deze loods, die wat een pikkeloods weer, daar best ik er ook in zo'n temmer in. Ja, nou, een pikkeloods, daar is hij hier de mesbare in. Maar we hebben asbestsanering in, alle asbest is voort. En daar hebben we een dak op het framelijn. De mensen die zijn breekt hier allemaal over, maar ik hoorde het al even een hak van hoor. En nou een klein het hak wat het een beetje meer uitstraling had. En ja, voorheen hing je met je horeca hier in de borkerij hierachter. En dat lukt echt een proto mensen. Maar is dat helemaal gebeurd? De horeca is helemaal gebeurd. Voor u wel. Wat leidt er onder de genoegslag? Dat is uw leeftijd. We zijn beide 68 en horeca had dan nou wel een groot impact op het werk.
En rekening nog maar dat we voor meer dan de helft een beetje met pensioen zijn. Ja, en dan zie ik hier op een camping en dan fiets ik hier wel eens even del. En dan denk ik van, hier stiert aardig vol. De meesten hier mij hier heel graag bij die wijze, heren, of bij Jem hier op een camping. Ja, het lukt altijd. Maar nou, ik denk de laatste 5, 6 weekenden maak ik altijd een nevenkeepje, want we staan aan de kap te vol. Mooi voort je dus werkelijk op voor deze camping hier in de Westrijn. De Zilveren Maan. Ja, denk het wel. Ik ga hier altijd wennen, dus ik zie dat net. Maar mensen vinden die mooi. Ik waardeer het wel steeds meer. Dat wel. Heren, dankjewel. We zullen eens even over de camping rennen. Of wat dergelijke wat mensen treffen die het zelf ook eens even vertellen kunnen waarom ze hier nou staan. En dat jij hem dan straks nog wel even. Heren, tegen bedankt. Graag gedaan. Dank u, Jan. En dan geven we zin hebben Jaap van der Laan en krijgen kinderen te pakken. Ik denk dat ze nog ergens onderwijs binnen. Zat de jaren zit nog in die auto. Als het maar een vliegtuig werd, maar van mijn auto. We gaan het erop. Mooi vestje. En Klaas die shit me aan en zei dat dit door de toem omheen. Want dit is een heel mooi vestje. Ja, Klaas die gaat al een mooi paardje fruus uit. Van jou ook thuis. Dat je mooi mij genieten kennen. Van deze hele mooie uitsturing. Mooi voor. Staat het zeil van het scootje heen gewapperd in de mest. Droog het ziel, krijg ik een goed gevoel. De bemanning stiet op scherp en we houden maar in doel. Maar om boord, daar ben we al hierin. Want als je verzaakt, dan krijgen we niks meer. De skipper is de master van het schip. Maar zonder de bemanning, het hiel dan niet. Scootje, zielen, Else, die en mij. We draaien op het schip, ben je ons dan ben we vrij. Scootje, zielen, machines geen aan draaien. Echte vriezen, deuren neer verslaan. Loek het zeil met Bob en de mest. Dat is ons bekend, daar moeten wij het les. Door de wegen van de maring giet het hut. Het scootje slacht haast om, droog us machtig zweur. En uit de wedstrijd is het toer of feest. Bier uit de tap en soep als een beest. Elke wasje trop protesten van een oor. Maar morgen winnen wij, dan wezen wij weer voor. Scootje, zielen, Else, die en mij. We draaien op het schip, ben je ons dan weer we vrij. Scootje, zielen, machines niet aan draaien. Echte vriezen, deuren neer verslaan. Scootje, diep. Hoe die van de eer en jongens van de sfeer. Scootje, spriet. Beginnen we vol en we roppen keer op keer. Scootje, zielen, Else, die op mij. Hoe die op het schip en jongens dat even vrij. Scootje, zielen, machines gaan nog rijden. Echte vriezen, deuren neer verslaan. Scootje, zielen is wie nog. Scootje, zielen, Else, die op mij. Hoe die op het schip en jongens dan weer we vrij. Scootje, zielen, machines gaan nog rijden. Echte vriezen, deuren neer verslaan. Scootje, zielen is wie nog. Ja, en hoe de scootjes hielden, straks meer hoe de SKS, daar verslag jou Jaap Cuperus in de sturing. Maar sneun 1 augustus onstenen, dan wordt het IFKS scootjes hielden wel los. En een van de scootjes die van de partij is, dat is dan het document scootje Ebenezer. Op de telefoon hebben we nou de voorzitter van het scootje, dat is Hielke Heistra. Goedemiddag Hielke. Goedemiddag. De allereerste lokweeske, hè? Want je mag haar mooi nice te melden, begreep ik. Ik ben net precies best op de Nou, je had een sponsor, in ieder geval een gearworking hier mij kregen, hè?
Ja, dat speel dat die is al langer sponsor nou. Dat is Sinoven bedoeld. Ja, correct, ja. En daar hadden we een hartstikke mooie samenwerking mee. De mensen hebben een hele goede visie. En dat sluit heel mooi aan bij hoe wij het joggen. Nou? Ja, want het is natuurlijk... ik wil... een scooter onderhouden, dat moet natuurlijk net samen. Hè? Want die sponsoring die ga je hem echt wel echt nodig, hè? Ja, god. Sure, als je meedoen wil, dan moet je wel investeren. Het kan gewoon een soort geld. Nee, doe je dit, nee, doe je dat. Het houtwerk is duur. Ja. Dus ja, zonder geld kun je net zielen. Nee, in ieder geval net meekomen met Bob 1. Dat kun je terugoperen dan. Ja, precies. Want het wordt er net zo lang weer vanzelf. Hè? Want hoe bereidt de bemanning van Scootje zich ook recht voor op zo'n wedstrijd? Ja, nou ja, als je bij Joert en Juster hebben we de hele dag nog met het schip aan de gang geweest. Het schip is helemaal kleermeidje, onderkant netjes en skiën. Ja. Dan leerde de kret wat mooier terug beter in. Ja, precies. Ja. De snelheid we beter. Nou ja, alle dingetjes even naar in. Zodat het schip in ieder geval de tip-top kwaliteit. En de kleer binnen voor de stad. Nou, en dan de komende week dan zullen we nog wel eens een trainingje gaan. Maar goed, dan op een gegeven moment dan gaat het los. Ja, zo'n training, waar maak ik dan krijgt om denken? Want dan gooi je natuurlijk wel even het wetter op. Je moet natuurlijk wel even op een markt, denk ik, even varen of zo. Ja, dus wij trainen alle Thomas Jan op een hele markt. Ja. En dan ben je vaak een heel soort oorlogsschepen. Dan kan je even een ander meten. Want als je alleen nog zielen, dan gaat het al gauw rap. Maar als je dan even nice soort woorden zielen, dan zie je hoe het echt zit. Nou, en we gaan natuurlijk gerne bij het seizoen hebben een heel soort voorwedstrijden gehad. En dat zijn eigenlijk de allermooiste trainingen die je krijgt. En dan gaat het er wat om. Ja. En dan kan je echt meten van, hoe doet het schip het, hoe doen wij het, daar maar we nog een schaven, wat maar we nog wat oorzaken. Nou ja, dat soort zaken. Ja. En wat maakt dat scootjesiel nou krijgt zo mooi en zo bijzonder? Tja, wat mag je dan van zeggen? Daar kan ik wel een hele dag over praten. Dat dacht ik al, ja. Maar het is die zielerij is prachtig. Het is dat Frieske gevoel wat erbij hebt. Je zielen met zo'n oud schip, er werd een heel soort historie omkleefd. En dan doe je dat mij dat man met een groep mensen met je een heel soort willen, met een heel soort dingen aan mij maken. Ja, dat is fantastisch. Ja, want hoe groot is die groep krijgt Hilke? Die groep die zich bezighoudt met het scootje? Nou, wij zitten met een man of 14 ontdekt. Dat is de verste bemanning, zeg maar. En dan hebben we nog wat mensen in het bestuur. Dus ja, dat is toch een redelijke groep waar je altijd mee bezig bent om het schip weer de kleur voor te krijgen. Ja, en hoe zit het met de jonge Rijn? Kim de jonge Rijn wat enthousiast krijgen voor het scootje? Ja, we hebben wel wat jonge onwas, maar dat zoen we wel wat meer gaan willen. Maar ja, dat is altijd wel toch wel een dingetje waar je altijd mee bezig bent. Maar dat gaat net vanzelf. Nee. En hoe is je de betrokkenheid bij jezelf eigenlijk ontstaan voor het scootje? Hoe ben je er zelf eigenlijk bij Belutsendekker? Nou ja, de man die dan komt bij de SGS, Jaap Cuperus. Ja, daar hebben we maar weer. Ja. Die had mij er misschien wel wat niet zo van. Wij waren vroeger altijd op het wettermeusheid met hem en dan rek je er al mee in aanraking en dat is fantastisch. Ja. Nou, en op een gegeven moment toen Jaap Cuperus die hier wat plannen om een scootje te beginnen en wij zien toen een heel soort contact. En zo kwam dat eigenlijk wat op een lappen. Ja. Ja, dan wil je er langzaam hier rollen. Ja, en dan is natuurlijk echt die wedstrijd die er haast natuurlijk echt aankomt. In augustus dus. Ja, hoe schat je hem kozen in dan op dat moment? Nou, we gaan op dit moment we zitten nou dit hier in de B en dat is een pittige concurrentie. Ik denk dat de B-klasse misschien haast wel spannender wordt als de A-klas. Dus ja, hoe schatten wij die kozen in? Nou, we hopen dat we mooi meiden kennen. Ja. Bob in. Maar dat zou ik zeggen, het wordt een pittige concurrentie. Hè? Dat weer voor hier Bob in de C zitten we alle keren helemaal Bob in. Ja. Nou, en die mensen, die skippen, die ben nou echt bij Troscoot, dus die treffen we. En dan ben er nog steeds wat oorlogsschepen waar we ik wil er nodige les van krijgen kennen. Dus ja, dat wordt een pittige strijd. Dat wordt een spannend. Dus ja. 1 augustus. Ja, 1 augustus dus de eerste wedstrijd. Waar start die hem correct? We staan altijd op Hilper. Op Hilper, oké. Ja. Nou, 1 augustus, je mag even tijd voor de laatste puntjes op die en de laatste trainingen. Alvast een heel soort succes, Hilke Heistra van het Doggermerscootje. En alvast en voor de rest een heel goed weekend, succes. Ja, tegen je merk. Dankjewel. Muziek uit de streek. Dit is de Mooivoort Streekartiest.
ze van het klompenrek uit de slipkamer. En onder de dekens draag ik altijd mijn snijske overal. En toen was vandaag ik hek van bij. Een bek als een skierre en de kop van die heid. Ik liet je wel uit, maar lik ik hoe het heb ik leer. Ik ben wat ik verkeerd zeg niet. Een meisje doe best gewoon voor mij. Het zwit in de panty en de krent in de bij. Ik hou van drek, daar ken ik dagen als jongen. Ik ben wat ik ben, want ik ben een mooie jongen. Mooie feit. Een mooie jongen. Mooie feit. Sta vol van tenzen en van dremen zijter. Let me het zwieren, ik word maar dragen. Mijn suiker bieten, het wordt heel iets zwieter. Nee, keer op keer een volle magen. Ik klauw de eerste bloemen dom, 3 stukken groene striepen mij. Ik ken wel hartje, maar net op de vieze die sto bedoelst. Toen was van drek, ik ek van dij. Een bek als een skierre en de kop van die heid. Ik liet je wel uit, maar liek ik hoe het heb ik leer. Ik ben wat ik verkeerd zeg niet. Een meisje doe best gewoon voor mij. Een zwit in de panty en de krent in de bij. Ik hou van drek, daar ken ik dagen als jongen. Ik ben wat ik ben, want ik ben, ja ik ben wat ik ben, ja ik ben wat ik ben. Een mooie jongen, een mooie feit. Een mooie jongen, een mooie feit. Een mooie jongen, mooie feit. Een mooie jongen, mooie feit. Toen was van drek, ik hek van dij. Een bek als een skierre en de kop van die heid. Ik liet je wel nood, maar liek ik hoe het heb ik leer. Ik ben wat ik verkeerd zeg niet. Meisje doe best gewoon voor mij. Een zwit in de panty en de krent in de bij. Ik hou van drek, daar ken ik dagen als jongen. Ik ben wat ik ben, want ik ben. We gaan naar intro, want u als slagjouwers bent nog steeds onderwijs en werd snel daar binnen. Ik weet het, Tjerkje, waar bist u? Ja, Teke, we zijn hier in de Holwert. We staan hier bij de kerk, maar het orgel spelen, dus we vluchten maar even naar buiten. Oh. Hier is een man die dus misschien iets vertellen kan wat ze dag en dan komt er een oor niet bij. Waar ben je? Jan van der Wal, ik ben hier de koster. Dat ben niet Verve trouwens, net in Hol. Oh, sorry, wij komen uit Holwert. Vandaar dat we even niet naar waar zijn. Maar we zijn hier in Verwert. Het is hier echt een heel mooi plekje. Hele mooi oude dorpskern. Ja, dat is weer. Ja, echt van vroeger nog. Hè. Ik kan het zien dat het wat robuust is al hier. Hè. Grote kerken. Mooi pleintje ervoor nog. Ja, zo hebben we hier om een 14 dagen wat kerkenpad. En kunst in de kerk erbij. Van al wat tot 5. Dus dan kunnen mensen maar komen, toeristen. Ja, en dat ga je hem alle weken? Nee, om het 2 weken. Om het 2 weken. Om het 2 weken. Ja. Dus we treffen dat je hem hier iepen bent. Ja, dat al, ja. Ja, daar ben ik plak. Ik ben altijd iepen, maar vorige weken weer. Maar ik rondleidingen, kist je op Jan. Voor bij het vrijaf, kist dan steen om 12 uur. En dan krijg je een rondleiding door Verwert. En dan zijn de kerk in de toer in naar de klokken. Oh, dus maar ik Jan dan naar boven bij de klokken zien. Dat helpt, hè? Net helemaal, maar dat helpt. Ja. Eén ding is even. Oh. Ja, dus ze mij dus echt de toer beklimmen hier even de kerken bescheren. Zeker, ja. We hebben direct zin in, dat kan alleen mooi, maar het is wel heel mooi altijd, hè? Ja, je zult natuurlijk wel een prut even hoe het dorp heen. Ja, nou nee, de juist eigenlijk net zo vol, maar dan mag er die galmgatten heen zien. Dat is wat beperkt alweer. Ja. Oh, wat jammer. Ja, dat is jammer, ja. Ik heb wel krijgt door zo'n spleetjes, ja, maar het is wel een hele klem, het is een hele uitdaging. Het is wel mooi.
Ja, en is hier een prutte belangstelling voor, ook voor die rondleidingen? Het is verschillend. Daar kun je eigenlijk een pijl op trekken. De ene keer dan ben we 20 en nu ben we maar 6. En ja, dat is verschillend. We hopen pro toeristen vanzelf, maar ja. Ja, en doe je hem dat dit hier voor het eerst? Want heb ik nog nooit... Nee, dit is al 2-3 jaar zeker. Ja, je gaat van het wasbelang uit. En kerkenpad natuurlijk. En de combinaties alweer. En maar kunst in de kerk. Dus, wat meer mensen lopen nog. Ja, en ja, kunst in de kerk. Je bent echt 2 kunstenaars. Je hoort alle keer een oren? Of? Alle keer een oren, ja. Je zit de organisator zit je zelf ook bij, Lisbeth. En mijn een orenvrouw. Ja. En dan is er een bepaalde tentoonstelling die beleeuwt of is er alle weekend wat oors? Nee, dit wordt jongen weer oproemen en hoe 14 dagen is er weer wat oors. Komen er weer oren kunstenaars. Ja, het is in met die. Dus een heel soort werk voor die kunstenaars eigenlijk. Ja, dat wordt het er maar hier. Ja, juist die jongen had ze alles opzet. Dan kun je het maar los. Tje? Ja, en hier ben ik wel wat mensen, dus het rent wel wat in en uit. Ja, het gaat de hele media wat terug. Dan kan je wat koffie krijgen en alles. Dus ja, het redt hem wel. Ja, mooi. Nou, super. Dus mensen kunnen je te lonen van nou... Alvoeren, tot en maar 5. Ja. En dat is om een 14 dagen? Om een 14 dagen, ja. En dus van een beetje kunnen ze je nog te lonen en anders wordt het over 2 weken? 2 weken weer, ja, inderdaad. Ja. Dan gaat de organisten die geven weer voort. Die gaan we voort, ja. Die maken voor u een beetje te volle lawaai. Nou ja, goed. Zei je dat. Dan kun je het de wargel spelen inderdaad. Meestal niet in spelen wil, die kennen even achter het wargel. Kist je voorop Jan. Ja, kist je voorop Jan. Wargelpaard is er dan. En dan kist je op Jan van Jelloeren. Dus. Oh, ze spelen dus een Jelloeren en dan kan eventueel een oornek weer had hij dat wel. Dan weer een pauze en dan wij Jelloeren. Ze komen overal uit, heel lang wij. Oh. Ja, het is wel uniek, hè, dat wargel. Dus, oh, dus je hebt een bijzonder wargel hier? Ja, dat is het al, ja. Het is de eerste 3 klaviersorgel in de buurt eigenlijk. Dus. Ja, vandaar. En vandaar dus uit het hele land organisten die je komen om even te spelen. Ja, zo is het. Ja, klopt. Ja, nou super. Heel mooi dat jou hier eens even wat over vertellen worden. Is goed. Tegen dank. Ja, doe dan weer binnen. Doe was net omheen? Ik dwaal wel omheen, maar ik weet net over de tieten van joh. Dan moeten we dus even een orenkeer dwalen. Ja, nou ons pakt de lift toch? Nou, de lift? Hier had ik geen lift. Nee, zei het nee. Maar hier ben ik wat meisjes zitten. Het wordt al wat beter waar. Meisjes zitten hier op een bankje. Even te zien. Het is hier smoken gezellig. Nou, die komen aan wel even rondje mee. Hoe is dat? De kerk is rond 4 uur daar iepen. En er is meer te beleven. Nou, mooi. Hartstikke mooi. Nou, we komen straks even even rondje. Nou, ik zou zeggen... En het volgende stukje wat we hebben. Ons even verder. Jojo. RTV NOF. Het Nijs in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht. Een 48-jarige Nederlander is tijdens een duikexcursie op Curaçao om het leven gekomen. Er zijn nog 2 mannen aangehouden na de vondst gisteren van een drugslab in een woning in Den Haag. En de grote brand in een woonwijk in het Noorse Krokstadelva is grotendeels onder controle. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele Nijs uit Noordoost-Friesland. Waarbericht. Bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag... Ooh.
Ja, dat weer de titel van de plaat van L.D. Barts uit 1986. Ja, de duo's binnen eigenlijk de koppels, ja, de verslagjouwers, die binnen dus nog steeds op paard. En ik, Minke en Jan. We schakelen nog even over naar verslagjouwer Jan Wagenaar. Jan, waar ben je momenteel? Ik sta hier op de camping De Zilveren Maan in de Westerijn. En ik tref hier mensen uit Kloosterzande. Nee, uit Beierland. Oud-Beierland. Nou, dat is een heel eind weg. En we hebben even een klein voorgesprekje. Wie bent u, mevrouw? Ik ben Manon, getrouwd met Dirk. En wij komen inderdaad uit Beierland. En hoe komen jullie nou hier in de Westerijn terecht? Nou, wij hebben een zoon die staat hier dichtbij op de camping. En Google is your best friend. Dus via Google kwamen we bij deze camping. En we houden heel erg van vissen. Dus dan was er ook nog een watertje erbij dat we zouden kunnen vissen als het een beetje mooi weer was. Of is. En we gaan eind van de week gaan wij naar de andere camping toe, naar onze zoon. Maar die is een beetje groot en we houden van kleine campings. Dus we doen maar 2 dagen. Ja, en nu staan jullie hier in de Westerijn. Een uitzonderlijke plaats, zou ik er bijna zeggen. Maar ik hoorde u ook een heel verhaal vertellen. Dit is niet de eerste dag van jullie vakantie. Nee, dit is eigenlijk onze laatste week van de vakantie. Wij zijn net 2 weken in Frankrijk geweest, waar we 40 plus hadden. En waar we eigenlijk niet onder de luifel vandaan konden komen vanwege de hitte. En nu staan we eigenlijk, zitten we onder de luifel vanwege de kou en de regen op dit moment. We zijn 2 weken lekker door Frankrijk heen getrokken. En het laatste weekje, omdat het eigenlijk te heet was, dachten we van nou, we doen nog even een weekje Nederland, een rondje Nederland. Dus... En jullie zijn, als ik het nou zo beluister, echt van die globetrotters. Doen jullie dit elk jaar? Ja, elk jaar gaan we wel een paar weken met de camper weg. Dit jaar hadden we maar 3 weken. Normaal gaan we 5 weken. Maar dan gaan we echt wel richting Portugal, wat verder weg. En daar is het wel warm overdag, maar altijd koele nachten. Dus dat is wel fijn. En we proberen eigenlijk elk jaar wel... we gaan er altijd zonder planning weg. Zoiets van, nou, we willen daar of daarheen. En dit jaar zouden we een beetje Frankrijk doen. Maar ja, door het echt hete weer zijn we eigenlijk een weekje eerder teruggekomen om hier nog een rondje te gaan doen. Nou, wij wensen jullie hier in ieder geval op deze camping heel veel plezier. En in de Westerijn is het heel goed toeven, moet ik zeggen. Alle winkels zijn hier. We gaan zo even naar de winkels, want uiteraard heb ik geen lange kleding bij me. Dus ik moet broeken gaan scoren, wil ik een beetje deze week doorheen komen. Want we hadden alleen maar korte broeken en jurken mee. Dus, Maar we blijven optimistisch, want volgende week is weer dik boven de 20 graden. Dus goed vooruitzicht. Ja. Veel plezier hier in de Westerijn. Dankjewel. Ja, door wie verslagjouwer Jan Wagenaar vanuit de camping in de Westerijn werden dus een gesprek hier met mensen uit Oud-Beierland. Ja, die binnen de warmte van Frankrijk ontvlucht en toch even de verkoeling van de Westerijn opzocht. Nou ja, beter kennen het natuurlijk net. Wij komen om naar het Ierjongetje 180, naar de dames van Maywood. Hier is Late at Night. Take care of my diet. I run around in circles, never see a soul.
is 18 juli. Het SKS-kampioenschap Scootjesielen is weer van start. Alle wedstrijden, 4 scootjes en tours en leefhouders langs de Friese maden. En van een soort Friesen is het meer als een sportwedstrijd. Het is een evenement van historie, traditie en rivaliteit. En iemand die Scootjesielen al jarenlang op voer volgt is Jaap Couperus. Hij kent de skippers, de verhalen en de skieten van SKS als geen oor. Tijd om een vooruit te zien op een nieuwe editie. Maar Jaap Couperus zelf, goeiemiddag Jaap. Goedemiddag. Ja, de eerste wedstrijd in Grauw, hè? Ja, ze ben er ook douane momenteel. Nou, hoe gaat het? Grauw, gigantisch. Het staat prachtig. Vierde dan uit. De oren, maar op afstand val je. Zo simpel luidt het. Drachten en de lemmer binnen nummer 2 en nummer 3. En de rest die doet haast... Ja, je moet net zeggen, verspreken breed mooi. Oké. Dus... En vooral Jervin en de Snekenpan. Maar de hele mannen achterom. En dan denk je, ik dit wel goed jongen, hij heeft bril wel op. Maar ja, dat is prachtig, dat is heel mooi. En de wraak van Grauw, ik ben er bijzonder wijs op dat er sappen steert. Oké. Ja, want... We hadden de gek met ons dus. Hey, Grauw had je tijd gewoon. Is goed geweest, maar dan komt ze zelf achter. Via bemanning van het scootje van Grauw. Dat de schipper ziek is. Dat hij ziek de wedstrijd in zield had. En dat er in het ziekenhuis constateerd is dat er 4 omleidingen aan moest. Oh. Dat wie ik een wonderboom wonder dat er dat goed red had. Maar het is wel heel triest. Maar het moet je even goed opknapt. Het is nou de Grieze post over, maar hij is nog zo sluw als vroeger. Dat is prachtig mooi wat de schil heeft. Juist. En wat maakt er nou staan Ibrig zijn? Zo bijzonder, Jaap. Ja, je komt er bij ons kwam heen, je treft elkaar weer. Er zijn eigen gezichten, er zijn eigen skippers. Stiekem hebben ze van elkaar al je wat er al je gebeurd is op het scootje. En ze zijn benieuwd naar de nieuwe mensen aan boord. Ik weet dat wat zijn een nieuwe adviseur had en nog een aantal scooten, maar... Ja, dat is gewoon, het is weer een liedje reunie. Maar is het Westerziel, hè? Is dat nou echt verhoord om te leren? Want er komen eigenlijk steeds meer regeltjes bij, hè? Verbouwen, dit maar wel, dit maar net, masten mij zo lang heen gelopen en weet ik veel wat. Ik ben in 2004 erbij kwam. Toen weer de kring naar je formule. En we zijn nu 20 jaar verder en er is Cecile van de eerste keer weer maar de nieuwe formule. En elke keer in de vraag, jongens, hoe vier je meer in? Hoe komt het wel goed? Maar het is een en geprust van je wel, ze nou en dan vind ik het. Ja, want op zo'n manier gaat de traditie wel een beetje vlijend, denk ik. Ja, maar Jilt speelt het overal een rol in. En dat is eigenlijk goed in het scootjes heel zo. En er zijn jongens die gaan knappe boes in en die spenderen er meer in. De Zuidwesthoek is een van de jarmoedige scooten die erbij is. Maar die hebben passie en plezier ermee en die gaan man die er netjes mooi omgaan. En er zijn scooten bij die krijgen donateurs, dat is al 30.000 euro binnen. En dan moeten de sponsoren nog komen en de watermees. Ja, er zijn scooten die zwemmen in geld en de scooters die moeten het wat zuiniger onderaan. Eigenlijk is de bedeling naar goed. Eigenlijk, in principe van het geld, zo. Ja, maar dat hetzelfde wat in de maatschappij is, er zijn mensen die zijn blij maar een liedje roeiboordje en er zijn mensen die hadden wat beter in het leven en die gaan een grutteboord. Ja, maar mijn roeiboordje vader kan misschien ook wel wijs dan in mijn grutteboord, of net? Dat is exact. Want de druk, hoe groter, hoe meer had je passeert in het leven, hoe groter de druk ook wordt in het leven nooit daar. Nou zo. En dat hij hier ook mooi.
Ik weet, een van de 14 daar waren ze bij de eerste 4 wie en net bij de eerste 2 dan weer het einde avontuur. Ja. Dat zit er ook in. Hè? De druk op zetten en je mag dat tegen oorzaak rollen. Nee, je moet eigenlijk een beetje plezier in hebben, wat je zegt. Hè? Want hoe meer plezier erin houdt, hoe meer wil je er gewoon hebben. Ja. En Jo had er ook plezier in, want Jo bent er elke keer bij zo'n wedstrijd. Ik ben er elke keer naar bij, alhoewel het soms ook heel oorzaak verrent. Wat je ook wil, maar je komt naar je gezichten voorbij, je komt al harde gezichten voorbij. Ik herinner me, hier een man verderop, die kwam toen het scootje van Dokkum van de eerste keer Mardio en IFK's. Diezelfde man kwam om mijn hoek en die in de grap, de meten ze 4 meter 3 breedte. Volgens mij is hij hier nog breder en ik was leek toen, toch verdikke me. Ik heb je haast net mooi dan maar de IFK's, alles kwam goed. Maar dezelfde meesten weet je plezier, maar gewoon die zelf een heel leren schön nou ik werd. En dat is nog eens keer, gebeurt nog eens keer. Ja, nu zijn het dus eigenlijk een grote reunie van maten, vrienden en maar op, misschien ook wel vijanden. Ja. Als Jaap nog een vastzitting kwam bij, hè? Wat Hokker Scootje maakt dan even Jaap dan de grootste kans op de SKS-titel dit hier? Ik had op grauw. Op grauw? Ik denk dat wat ik nou zie, dat Lemmer hartstikke goed bezig is. Ik hier de Snekerpan en die Jervingen volle meer van verwachten. Maar die zullen op het veertje en toch de plak. En dat denk ik verdikke me wat deed je onder honger, jongens. Het maakt je mooi, de kampioen worden, dan zit het je soms ook mooi. En zit het je mooi, dan pleegt het je 2 weken. ja, maar het waar doet eigenlijk een natuurlijk, hè? Het waar doet eigenlijk een prot en je maakt beslist je gekkigheden. Het windje is lekker. Het is wel noordwestelijk. Dat is wel zeldzaam hier op een maat. Want wij staan meestal op een WD. En dat koe deze keer net. Deze keer in het dorp staat. En dan mag ze toch wat in het smelle water. Elke koersje te passeren. En zit je vooraan en je zit er goed vooraan, dan ben je voort. Ja. Je kan gewoon zeggen van net 1 wedstrijd is gelijk. Wie wens je Jaap nog een hele mooie wedstrijd aan. En hoop ik dat we over de week even contact met je op ziekje mij over het wel en weel FC van het SKS. Graag. Het wordt na je week weer spannend. Na je week baby op Starem op het grote water op IJsselmar. En dat is ook altijd nieuwsgierig. Nou, we zullen het draaien, Jaap. En nog een hele mooie dag. Dank je. Jojo. Hoi. Ja, van het scootjesiel op het water in Grauw gaan wij even naar de omkering van Verwet. Naar uw verslagjouwer Jaap van der Laan. Ben je nou bij de Flower Power merken, bij paviljoen MEM. En ik zie je nou jonken. Atsje, Leddinga. En Atsje, ben je de organisator van dit evenement, like het zo zeggen. Wat kun je ons vertellen over dit evenement? Nou ja, ten eerste doe ik het net alleen. Dus Aliette is die doet de marktkramen en wij doen dus het hiem, de inrichting en de catering. En wij is dan paviljoen MEM. En dat doe ik together met denk ik wel 20 vrijwilligers. Dus het is net zo dat ik het alleen doe. Dat zou net kennen, hè? Nou, dus hele prettige vrijwilligers. Ja, nou, je gaat je best drukken, ben je meestal op Wat kun je vertellen over de Flower Power merken zelf? Ja, nou, het Flower Power merk hebben we mooi qua betocht. En Aliette doet dat al heel wat jaren. Dit is de 5e keer dat we die bij paviljoen MEM doen. En het unieke ervan is dat het dan boetendoor is. Meestal wordt dit soort markten binnendoor georganiseerd. En wij zijn toen dat we in de coronatijd, 2021, ben we mooi qua begonnen. En toen zijn we van hoe mooi is het om dit boeten te doen. En toen gingen we heel mooi waar. En dat had dus nou ook weer uitdaagd om toch te zeggen, we gaan weer 2 dagen een mooie merken boetendeel zetten, zodat mensen, nou dat just ik wel, ja de luisteraars kent net zien, maar de meesten zitten hier al je mooi met wat te keuvel in, gaan praten, gaan even met de marktkramendeel, door een workshop of laat hun informeren over de producten, maar gaan ook lekker even wat eten of wat drinken, dus meesten had wel even een tijd. En dat is eigenlijk ook wat wij graag willen. En waarom heb je uitgekozen voor Flower Power? Want ja, Flower Power is op zichzelf ook al een best
denk je, waarom is juist nou dat degene waar deze merken, waarom voor deze merken? Ja, nou, we hadden dat thema gekozen omdat het gaat om mensen, om de leefde van de mensen, om het met er iets van maakt zien. Dus net om wreedheden of oorlogen of wat ik maar. Krijgt ze het vroeger natuurlijk in die 60 jaren flower power heel erg broekt waren om zichzelf weer te ontwikkelen. En dat is ook wat we graag doen, dat mensen wijzen mooi is dat ze binnen. Maar dat ze echt gewoon ontdekken van hey, hoe mooi is het om dat ik mooi me te delen. En vandaar het thema flower power. En als mensen deze merken bezieken, wat kunnen ze dan al je verwachten? Nou, het gaat over clean, het gaat over het maatje van Happy Stones, het gaat over het maatje van Ice Tea, het gaat over, hoe noemt dat, wierook, dat roekt sterk overal. Etherische oliën, over skinmaakproducten die ecologisch en biologisch binnen. Producten uit de regio, huning, maar ook agaveplanten, hoe dat verbroeken kist, dat mooie producten. Ja, ik kan ze gek net bedenken, maar het is er alle jaar. We gaan voor een hele grote diversiteit kozen. En hoe kom je hem op, alle personen die hier op de merken staan? Ga je die zelf regelen of melden ze zich aan? Of iets? Nee, dat gaat dus Willy Aliet. Die had zelf een bureau, die had dit al 10 of 15 keer georganiseerd. Alleen nou samen steeds, maar u steeds 4 jaar lang. En die weet gewoon, die melden zich bij haar. En ik heel veel uit de regio die zich meldt hadden organiseren om gewoon je deel te nemen op deze markt. Ja. En kunnen mensen je volgend jaar ook weer flauwe power merken verwachten? Ja, dat weten we nooit. We hebben vorig jaar net die nou al. En we gaan wel zien, maar zijn. Het is wel echt een hele grote put. Maar het is ook weer prachtig om dit te zien. Dus we beslissen gewoon weer in de loop van volgend jaar wat doen we. Hè? Nou hoop ik jou nog een nog verkleed dag te wezen. En volle plezier vanzelfs. En Tige dank. Nou, jij ook bedankt. En ik zou zeggen, ren nog even naar de merk en eet nog wat lekkers. Zullen we zeker doen. Okay. Dank u wel. Ja, Minke eruit hebben we die weer bij de Flower Power merk. Die moet post bij paviljoen MEM. Ja, we zijn alweer het ene laatste uur van dit programma van Mooi Voort. Dadelijk na 3 uur ben we er nog een keer. Maar een soort mooi verhaal uit onze regio. Dus blijf erbij. Het programma Mooi Voort hier bij RTV NOF. Zolang ik geen vogels hoor fluiten, ga ik niet naar buiten. We gaan nog even door. Oh, cheerio. Er is geen veldje aan de lucht, geen gezeur en geen zucht. Oh, cheerio. De vrijdagavond is berucht, dus ik ben er eens gevlucht. Op de straat op en zoek naar gezelligheid. Ga voor wilde verhalen, voor mijn vrienden betalen. Op weg naar de sfeer die me zo verleidt. We blijven met z'n allen, deze plek is als ik hoor. Het ritme van de glaas klinkt als muziek in mijn oor. Zolang ik geen vogels hoor fluiten, ga ik niet naar buiten. We gaan nog even door. Oh, cheerio. Er is geen veldje aan de lucht, geen gezeur en geen zucht. Oh, cheerio. Alle ramen zijn beslagen, ik had beloofd me te gedragen. We proosten op alles, niets is te gek. Ik wil dansen en zingen en wat liefde te vinden. Wil heel het pakket voor ik hier vertrek. We blijven met z'n allen, deze plek is als ik hoor. Het ritme van de glaas klinkt als muziek in mijn oor. Zolang ik geen vogels hoor fluiten, ga ik niet naar buiten. We gaan nog even door. Oh, cheerio. Er is geen veldje aan de lucht, geen gezeur en geen zucht. Oh, cheerio. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Oh, cheerio. Er is geen veldje aan de lucht, geen gezeur en geen zucht. Oh, cheerio. Nee, er is geen veldje aan de lucht, geen gezeur en geen zucht. Oh, cheerio. Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Kettingzagen, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan.
TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Hey, tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op devriesemeubeljongens.nl. TD Noord verkeert met ek nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord uit Jesternijdkerk. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft u uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op devriesemotorfiets.nl. Padellen? Pluto Sport. Rackets, schoenen en tassen? Pluto Sport. Adidas, Het en Babolat? Pluto Sport. Pluto Sport, dat is makkelijk scoren. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op devriesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Hey Tjerk, niet te veel bestellen hè? Ze leveren iedere dag. Oh, ja, want IJzerhandel Raadsma is het magazijn voor bouwend Noord-Nederland. Van pur tot aan bakje pleur en alles daartussenin. Yo, Freerk. Maar bestellen kan tot 's ochtends 7 uur en dezelfde dag gratis bezorgd. Dat is nou de echte ijzersterke service sinds 1836. Van Raadsma. Zaken goed bijhouden. Argieven vertrouwd vernetigd. Al haast 30 hier, product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Dromeesje mijn beheining. Maar gewoon CA Plus certificering hè? Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op product.frl Drachten. Pakken. Zullen we even op een stoel? Baasma zitcomfort. Voor een noffelijke relaxhotel. Baasmazitcomfort.nl. Wat een mooie keuken. En wat een bijkeukenkast. Ja, echt maatwerk. SG Maatwerk Keukens en Kasten uit Westergeest. We creëren samen met u de perfecte keuken. Maar we zijn er ook voor een bijkeukenkast op maat of een industriële stalen deur. sgmaatwerk.nl. Onze nieuwe keuken is dé ontmoetingsplek voor de hele familie. Ideeën waren er volop. Op mhkkeukenexpert.nl. En vervolgens heeft MHK Keukenexpert RP Keukens en Sanitair uit Dokkum alles tot in de puntjes gerealiseerd. Gaaf hè? MHK Keukenexpert ontwerpt en realiseert de keuken van je dromen. sgmaatwerk.nl. Uit Westergeest. Keukens en kasten op maat. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op, traaien oeren. RTV NOF, mijn Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht. De Vikram 1 van ruimtevaartbedrijf Skyroot Aerospace vertrok vanaf de lanceerbasis in India en zette meerdere satellieten uit in een baan op zo'n 450 kilometer hoogte. De lancering geldt als een mijlpaal voor de snelgroeiende commerciële ruimtevaartsector van India. Een 48-jarige Nederlander is tijdens een duikexcursie op Curaçao om het leven gekomen. Dat gebeurde bij Tugboat Beach, een populaire duikplek. Volgens de politie kreeg de man onder water complicaties. Andere duikers brachten hem naar het strand, maar hulpdiensten konden hem niet meer redden. De politie onderzoekt de toedracht. Er zijn nog 2 personen aangehouden na de vondst van een drugslab in een woning in Den Haag. 2 mannen werden gisteren al opgepakt. 1 persoon werd toen naar het ziekenhuis gebracht omdat hij onder de chemicaliën zat. Later volgden nog 2 arrestaties. Een 44-jarige man uit Den Haag en een 71-jarige man uit Leiden. De politie onderzoekt de zaak en vraagt buurtbewoners om informatie. De grote brand in een woonwijk in het Noorse Krokstad-Delve is grotendeels onder controle. Meer dan 100 huizen gingen verloren en ruim 400 bewoners moesten hun huis verlaten. De brandweer is nog druk met het blussen van brandhaarden in het bos. De brand ontstond in een rijtjeshuis en verspreidde zich snel door droogte en harde wind. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het nieuws. 11:30. Hoekers
Focus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jorrit en ik help je graag met het vinden van de juiste baan. Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for focus, met een 4 in het midden. Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele oogzorg voor iedereen. En dat maken ze waar. Het viel mij op dat ik niet alles meer scherp zag. Daarom heb ik mijn ogen laten meten bij de gediplomeerde opticiens van Specsavers. Ik kreeg een helder advies over bril of lenzen. Nu heb ik elke nieuwe dag een scherpe blik voor een scherpe prijs. Weten hoe het met uw ogen is? Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat zien we u graag voor een gratis oogtest. Time for focus, ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for focus, met een 4 in het midden. Vakgarage Van der Horst. Bedrijfswagens, personenauto's, occasions en nieuwe voertuigen. Wij verkopen en onderhouden alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Financieren en diverse leasevormen zijn mogelijk. Ervaren en betrouwbaar. Vakgarage Van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Vakgarage Van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist in Ford en Opel. Jan Cooks for You, met Jan zelf. Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten. En van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwoord. Flexibele telefonie, efficiënt communiceren en werkje. Oeral. Een telefoon met een knalsnoer. Ja, die gaan werken. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Alles voor in en bij het zwembad? Max Voordeel in Damwoord. Dit is RTV NOF. Mino, mooi fort. De onthulling van een strijkartiest van deze week is... Second too much, counting on the skies to clear up above. If you're there, let me know that I'm not on my own. Shine a light here. Keep me warm in the cold, hold me tight. Let me know that there's life here. Say you won't. Till we see beyond the dark
thinking too much. Looking at the clear blue skies up above. Live verslag, streekmuziek en gezelligheid. Dit is Mooi Vod op RTV NOF. Ja, we beginnen weer met het laatste uur weer van deze editie van Mooi Vod. Hier bij steekomroep RTV NOF. We hebben verderop in de uitzending nog aandacht voor een kunstmarkt op een camping Simmerwille in Komersweg. We gaan het hebben over een bijzondere keerspartij die er ons komen. En ook aandacht natuurlijk voor de streekartiest. De streekartiest hebben we hem al een beetje wat jaren litten horen van. Ja, en we gaan meer van die streekartiest jaren. We gaan meer met die streekartiest praten. Dadelijk hier in de uitzending bij TV NOF. Maar ik de verslagjouwers, die ben nog steeds op paard. En we zullen eerst even bij Tjerkje. Want Toos zit volgens mij bij de heegste terp van Friesland momenteel, hè? Ja, klopt. Daar ben je bij Hegewijntem. Daar ben we in het beziekencentrum. En nou, die wil u wel even wat vertellen erover. En ik ben heel nieuwsgierig. En waar ben je? Ik ben Joute Bauma en ik ben je vrijwilliger bij het bezoekerscentrum Terp Hegewijntem. We hebben verschillende dingen te zien. We staan hier nu in het archeologisch steunpunt. We gaan nog boven op het terp zit het kerken, maar een hele mooie rouwborden. En we gaan nog de Harsta staan, die een hele mooie kamer bezien kennen. Dus van alles te doen hier. Nee, want een periolien, signalien, want het cirkeltoer ging geweldig om verzakjen is het signalien en er een betonnen tafel onder het cirkeltoer geplaatst. En toen had men eerst een boorkern maken van 12 meter. Die vertelt de hele geschiedenis van de terp. En van de ijstijd, signalien, tot de huidige tijd. En er stond dus al hier tijdsdingen bij wat er gebeurde toen al. Dus eigenlijk verticaal een hele. Ja. En begin 1900 hadden ze hier een graafveld gevonden. En hadden ze bijvoorbeeld daar een boomkistdame gevonden. De meesten waren toen begroeven tussen een paar planken. En sommige mensen ook in uithalde beem. En dat was wel heel bijzonder, want hier groeide toen helemaal geen beem. Dus die beem moest van 4 hellen worden. Dus dat wees er wel op dat het een belangrijke of vrij rijke dame wezen moest. Nou, dat kun je hem net zien, maar die dame looit er en die had ze een gezicht, jong. Had ze toen ook een prijsvraag voor uitschreven en dat was Bijtske. Bijtske is een Friese naam en er zit Bijntem ook een beetje in van Hegewijntem. Juist. En we gaan hier ook nog een oor, dan rennen we daar nog eventjes naartoe. Ja, er is hier van alles te zien. Wauw. Hier loopt ook een skelet. En vroeger wie het zag, toen we nog net bekeerd waren, toen kregen de meesten al van verskate dingen mooi. En de vrouwen kregen een halsketting mooi en wat breipjem. De man wie natuurlijk volle stoer, die kregen wat speerpunten mooi en dobbelsteen. En dit was wel heel bijzonder. Dit was een mannelijk skelet, maar die hier een vrouwelijke bijgifte. Dus dat wie een soort shamaan had het West of zo wat heen. Of misschien wie het ook wel de eerste LHTB'er, dat weten we net correct. Nou, toen we bekeerd worden, dus toen hoorden er geen bijgiften mee jong worden, want in het hiernamaals wie alles wel verkrijgbaar steeds maar. Ik weet niet of we nog even boven zien willen, want boven hebben we nog een expositie van kunst. Nou, joh, maar daar zou ik wel wat vertellen hier. Nou, we rennen er even. Nou, dan rennen we nou even dus de trap op. Even. En dan zien we daar even wat er te zien is. Het is natuurlijk wel heel interessant. Hier oh, wauw. Een expositie van Wiep de Wit. Met alle verskate schilderijen. En vanuit hier heb ik een heel mooi uitzicht op het kerken. Prachtig. En die laat helemaal boven. Het is de heegste terp van Friesland. Het is haast 9 meter heeg. En die andere terpen 4 meter wie voldoende om alle zeewetten te keren. En deze is maar liefst 8,8 meter heeg. Ja, maar we zitten hier ook wat dichter bij de zee, hè? Ja, maar die oren winnen geen blij en hol. Dat lijkt ik lekker dicht bij de zee. En er zijn verschillende aannames voor waarom deze nou zoveel heger is. De eerste is, je wint hele belangrijke mensen. Die moesten dichter bij het hiernamaals wezen. Ik denk dat het een broodje aap verhaal is, ja? En oren is prestige. Ik weet het ook met het verhaal kennen van Tjum en Aldeboren. En van de heegste kerkentoer. De heegste kerkentoer is die in Tjum. En toen ben er mensen uit Aldeboren heen gegaan, hadden de toer beklommen. Maar een touwzakje laten en denken, dan gaan wij even lekker een hegere kerkentoer bouwen in Aldeboren. Maar wat dienen die Tjummers? Dus van kom mooi, lekker een borrel. Nou, dat waren meer dan 1, 2 of 3.
En toen die mensen naar de borrel wien, hadden ze een stuk van touw afsnijd. Dus toen kwamen ze in al de boorden waarom. Maar een touw dat volle kwatter weer, dat ze echt tocht hielden. Dan zag ik met terp met geen wijze prestige. En oor is natuurlijk een terp waar opbouwt het klei, mest en afval. Zie je gewoon meer rotzooi. Vandaar had het de heegste terp worden weer, of ze waren al heel seculair bezig, als ze heel alles bewaren en erin gooien. Ja, prachtig, maar ja, het is een prachtig mooi uitzicht hier, maar ik zie er ook hele mooie kunstwerken. Ja, tenminste, ik vind dit wel heel mooi. Daarom dacht ik, je maar Alweer het wat? Ja, daarom dacht ik, je maar toch maar even de trap mee op, dan kun je het zelf ook eventjes bezien. Ja, heel mooi. Gewoon, ja, het water bij lege wetter en oren dingen. Ja, ik herken dit heel nou wel prachtig. Ja. En waar had dit al hier maken? Wiep de Wit, een plaatselijke kunstenares uit Verwerdwooi. Oh, dus daar ben ik wel trots op. Ja, zeker. En het had ook wel succes. De protomeesking en de verskaten ding ben ik al verkocht. Dus nee, dat is wel een mooi succes. Ja, dit is een hele mooie tentoonstelling hier. Dus ik wil de moeite verg. Maar die dingetjes, je had ze dat ek maken. Een soort mens, ja. Autootje, trekkertje, wagentje. En op een karretje in Leeds. Prachtig. Ja, heel mooi. Ja, dit had je hier dus ook. En je hebt hier een restaurant. Een restaurantgedeelte. En de hoefmoot is eigenlijk de tjerke boppen op het terp. En er zijn hele mooie rouwborden. Want die adellijke familie die in de Harstad staat te wennen, die aan een heel groot stempel drukt op het tjerkje wat bovenop op het terp staat. En de tjerk is ook al heel oud. Het oudste gedeelte is van al 30, al 50 ongeveer. Dat bestaat uit tufsteen. En tufsteen is een vulkanisch gesteente. Dat wordt helemaal in het Eifelgebergte Duitsland wij hellen. Want in die tijd konden wij zelf geen stenen bakken. En daarvoor hadden we de houten tjerken. Toen kwamen de tufstenen tjerken. Nou, toen hebben we toch stenen bakken geleerd. Want klooi weer natuurlijk genoeg. Het gebeurde vaak in de kleesters. Vandaar de naam kloostermoppen. En we nemen het hier ook wel oude Friesen. Ja. Ja. Maar aan de tjerken zie je wel eens hoe even mooi maken naar het kerk. Ja, en hier door Harstad staat, die is echt te bezichtigen. Ja, de één kamer kunnen we bezien. Want de Harstad is nou eigendom van Hendrik de Keizer. En die verhieren de staten grotendeels om vakantiehuisjes. En dan kennen de meesten de roe nachtje. Ja, en de één kamer die is nou origineel, eigenlijk uit 1980. En die kunnen we nog zien laten aan het publiek. En er is ook een hele grote tuin bij. En die is vooral in het voorjaar heel mooi. Want dan groeien de stenzenplanten. Haremer klokkenspel en de blauwe anemonen om maar even twee te nemen. Maar dat is eigenlijk alleen in het voorjaar. Er is nou eigenlijk alleen maar... ik zei het misschien een beetje stem. En dat het wat wild ligt. Er is no gas meer. En er staat een hele mooie kastanjeboom in. En een hele mooie rode beuk. En een hele oude walnotenboom uit 1850. Oh, nou dat is echt al mooi om te zien. Fantastisch. Ja, maar is dat altijd Iepen? Of, ja, wij zijn in Iepen van Tiesjes tot de Maasnij. En het is nu zomerseizoen, dan is het Iepen van 10 tot de maai 5. En snijs en feestdagen van 1 tot de maai 5. En in winters van 1 november dan hebben we wat aangepaste tijden. Dan ben we van Waasje tot de maai 9 Iepen. En dan echt van 1 tot 5. En dan komen de volle mensen. Je had nou misschien ook beneden jongen. Die ben over skate fietsers. De mensen die fietsen de Elfstedentocht. Dan komen ze hier vaak om voor een bakje koffie of even naar het toilet. Ja, of ze toch een orenroute van. We houden de Vlasroute, de Waddenkunstroute. Er zijn routes dat er binnen. En ook wandelroutes binnen een hele protte. Dus dan komt hier wel eens wat volk. En wat Sint-Wurg is ook het Ziltepad. En het Ziltepad, dat is een route langs al je tjerken bij de Waddenzeelongens. Dat rent van Termunten naar Den Helder. Ik ben hier krijgt Boppa op het tjerken. Toen zag direct twee dames die een zijn stempel krijgen in het boekje. Dus die zagen op het stempel kussen. Nou, dat had ik maar even ongeweest. Aha, ja, dat tjerk ik wel meer. Dus dat is inderdaad wel goed dat je dat even vertellen. Dat er echt meer wandelroutes komen hier. En er komen steeds meer. We zijn hier nu ook weer bezig om een nieuwe wandelroute in Verwerd en Hegebeint om jou. Maar daar ben we nog bezig om dat te ontwikkelen steeds maar. Nou, super. Tegen dank. Dus meestal kun je hier van alles nog doen. Wandelen, fietsen. Een prachtige expositie is hier. Ja, dat is echt een moeite waard om hier even te zien. En natuurlijk de terp en de tjerken.
Ja, genoeg gezien en dus. er is hier koffie, thee en fris. Ja, van alles te doen. Nou. En ik jij hier al je mensen babbelje, dus er is hier wel wat aan. Ja, genoeg gezellig idee op het ziekencentrum Terp Hegebeintem. Tiegedank Tjerkje. En dank van Hegebeintem gaan we nog even weer waarom naar Vervet, waar Jaap nou op het terras zit. Ja, ik sta hier in Vervet op een terras en daar zijn natuurlijk toeristen die hier lekker hapkieten. Wie zijn jullie? Ik ben Wendy. Ik ben Rut, uit Roon, vlakbij Rotterdam. Oké, een hele reis richting Friesland hier op vakantie. Even een dagje of een weekje of 14 dagen? Nee, wij fietsen in 4 dagen de Elfstedenroute. Leuk. Ja. En dan kom je langs Vervet. Wat vinden jullie van Vervet? Een klein schattig dorpje. En wat is er zo schattig aan dit dorpje? Ja, dat is een goede vraag. Wat is er zo schattig aan dit dorpje? We vinden het leuke huisjes en het ziet er allemaal gezellig uit. In 4 dagen al heel wat beleefd op de Elfsteden fietstochtroute? Zeker, ja. En we slapen bij vrienden op de fiets. Dus dan slapen we elke keer bij in een andere omgeving, in een ander dorp of stadje. En dan bij mensen thuis. Dus dat is een hele beleving. En wat wordt vandaag de eindbestemming? Vandaag rijden we naar Dokkum. Dokkum. En wel eens vaker ook in Dokkum geweest of nog nooit eerder? Nee, volgens mij ben ik nog nooit eerder in Dokkum geweest. Nee. Nou, Dokkum is natuurlijk wel was hot and happening met het bezoek van de koning. Toen ook even meegekeken op de televisie? Ja, dat heb ik wel even gezien, ja. Maar niet heel bewust, moet ik eerlijk zeggen. Nou, het is echt een stad om van te genieten. Daarin ook een locatie om te slapen in de stad? Ja, in het centrum geloof van wel, ja. De exacte adres weet ik niet, maar volgens mij in de stad zelf, ja. Hebben jullie ook last van zadelpijn al de afgelopen dagen? Zeker hebben wij last van zadelpijn. Ja, daar ontkom je toch niet helemaal aan. En vandaag is de langste dag. Hadden we ook veel tegenwind en ook nog regen onderweg. Dus dat is wel een beetje jammer. Maar we zijn er bijna. Echt een heel leuk adres hier om ook even genoten van het eten. Zeker, hartstikke vriendelijke mensen hier. En we goed geholpen en heerlijk gegeten. Nou, ik zou zeggen een goede reis nog. Hebben jullie enig idee hoe lang het nog is? Ik hoop nog 28 kilometer. Dat is de verwachting. Nog 28 kilometer, dan zijn we bij onze eindbestemming. Jullie zijn ruim voor donker thuis. Jullie hoeven niet echt voor 12 bang te zijn dat jullie stempel in Dokkum niet krijgen. Nee, precies. Dan kunnen we nog lekker op het terras straks voor een lekker glaasje wijn. Ja, en onderweg natuurlijk misschien ook nog wat dingen zien en genieten van Friesland. Helemaal goed, gaan we doen. Bedankt. Oké, bedankt. Nou, dan weer naar de studio. Mooi Fort. De streekartiest. Ja, want misschien hebben we jou het al terug. Uw streekartiest van deze week is Vegebad. Een Friestalige band uit de regio Damwoord die het alternatieve rock en folk combineert met herkenbare verhalen uit de Duitse leven. 2024 woonde de band het Songfestival lied met nummer Bingo Joen. Hij zelfs ook al jetzt vermeken. En de verschillende geworden Friesland op het regio Songfestival. Bij ons in de studio Pieter Rijtsma, zang en gitaar. Welkom. Hartelijk dank. Welkom. Vreemde vraag weet ik niet, maar Vegebad, hoe die nou ontstaan? Ja, wie mag het altijd uitlezen. Want zelfs in het Fries broeken we hem haast net meer. De naam of het woord Vegebad. Johannes kwam er ooit op om te zieken naar een nuver oud Fries woord wat misschien net meer broekt wordt. En zo vonden we hem en we dachten eerst echt dat het wat hoors budgetten, maar blijkbaar budget het helleveeg. En daarom zijn we een frommers best geen leien met aanvost. En we zijn van die harren we erin. Het klonk goed en zo ben we daar met trots uit. Ja, maar dat heb je hem toch of wel? Nee, we zijn hele leven jongens. Oh, ja, dat neem ik weer. Ja, ik hiet opstaan. Ja, daar een ampere horen we voor. Maar de Vegebad is een band. En nu waar bestaat die band? Nou, tot voor kwart wie Inge de Vries wie direct bij u bassist. Die is dit hier ophouden. Die hier oren dingen. Wie wien oorspronkelijk terug Johannes, mijn broer, Johannes Rijtsma en Watse Houtstra oprichten. En daarna kwam Anne Maarten Corré en ik kwamen erbij beide van oren bands.
Engels. Maar doet Watson naar Zuid-Afrika verhuizen, doe Voel Inge voor hem in. Die is een hele lange tijd is die de Bibelen, maar intussen is die direct weer uit. Dus nu hebben we Ronald van de bassist van Mosken, die mij in elk geval onnota lekker invalt en mij speelt mij Vegebad. Gaat goed met Vegebad optreden zo? Ja, gaat goed. We gaan ook even downtime, even rustig aan. Dit simmervakantie, ik ga krijgen een poppen krijgen en dus drummer ek. Die krijgt aanstaan in september een poppen. Dus we gaan zijn van jongens, we gaan deze periode echt gewoon rustig in, naar noemers schreeuwen. We halen een hele soort nijwoord hebben we echt in de werken stingen. Dus dat maakt nou aan zijn uitkomen. En voor de rest van eigenlijk van september maar het spelen we los. Oké, maar nou eerst rustig gewoon noemers schreeuwen en dan hoe gaat de noemers schreeuwen dan? Want ik weet wel, broers, Bien kwam er. Ja. Het kan wel eens een beetje vloggen, hè? Ja, dat kan wat vloggen. En we binnen beide oren schreeuwers. Maar we schreeuwen beide, mijn broer en ik. Eerst schreeuwen Watsen, die kameraad van mijn broer schreeuwen ik. Maar nu ben we met z'n tweeën nog horen en we schreeuwen beide de vestjes. Ja, dan krijg ik wat een stijl van schreeuwen, maar dat complementeert het ook wel. We kennen goed mij en wat noemen schreeuwen. Vaak is het gewoon één schreeuwt een noemer A en dan zeggen we wat we er nog aan verbeteren kennen. En de muziek dan? Want daar komt trek bij. Want wat is de tekst of de muziek? Bij mij vaak de muziek. Ik ga een leuk deuntje in de holen, zoals bij Bingo Joen. Ja, dat vind ik. Dan zie ik daarna erop van wat kan ik daar onder kwijt? Wat voor tekst kan ik daarop zetten? En dan ga ik ontwerk. Dat is vaak van mij wel meer werkje. En van Johannes liep het dat in elk geval mij altijd wat meer om te waaien. En die had vaak mooie teksten. Die schreeuwt misschien ik wel vaker van tekst uit. Maar dat bingo gebeuren, is dat uit eigen belevenis waar? Of hoe ligt dat? Dat is vanzelfs. Je kent de begrafenis van Omke Wopke van Doer Veeman wel. Dat is een vestje hoe ik schreeuwen. Want ik wil graag eens een keer iets fleurigs. Een verhaal met een kop en een stut wil ik schreeuwen. En een soort van comedy. Maar bejaardentehuis en daar een all-inclusive reis om de vrouw. Ja, Elsen hier wil die ene reis nog een keer winnen. En mij is een idee om een noemer te schreeuwen. Wat een verhaaltje eigenlijk wie. Dat wil ik zelf ook graag. Dus daar ga ik hard van werken om zo'n mooie tekst in elkaar te zetten. Ja. En Doer de Veeman te eren daarin. Want die had ik een indruk op u efterlitten. Ja, nou gaan we maar te noemen. Gaan we lied 2024 hè? Ja. Wat die dat maar hem? Dat katapulteert dus wel even gewoon in de Friese muziek zien. Ik geloof ook wel dat de meeste volk wat muziek maakt dus wel een beetje kin in Tusken. Maar wie merken ook wel van we in het dorpen komen, daar kennen mensen dus nog net. Die luisteren net duister naar Omroep Friesland of naar TV Noord-Friesland als die in de Gasterland best. Dus vandaar dat die mensen moeten we nog winnen. En daarom hebben we de bingo-joen hebben we nou ook oerzet in een echte bingo-joen. Oké. Wie doen we nooit in Burg. Wie combineren het. Ja, de mast wat balanceren kennen. En wie doen nou ook een soort van bingo-joen. Mijn bingo-kaart, mijn top 2000 en orennoemers ertussen. En dan draaien we dus een letterlijke muziek-bingo. En we doen ons eigen setje. Dan kunnen we echt wat langer vullen. Zonder dat we een extra band nodig gaan om een joenen vol te krijgen. Dus je bent wel bezig, maar het speelt om een meestal eigenlijk een beetje bitter look aan. Ja, en om dan dus net naar de podia te gaan, maar ook naar dorpshuizen en kroegen en voetbalkantines. En sabbeziekje we gewoon overal wat binnen te komen. Ja, want noemers, ben je nou mee bezig zijn, dus muziek en neem maar op. Maar staat er dan een cd'tje op een planning weer? Ja, we ben dus nog het waande. We zullen zien dat we hebben nog noemers en ideeën om weer een nieuwe cd op te nemen. Ik verwacht dat we dat dit hier in elk geval wel opname hebben. Wanneer we dat precies uitbrengen is een tweede. Even zien wanneer dat het best valt. Want we hadden dit hier hebben we nog voor een provinciaal project in het Friesk hebben we uitnodigen. Daar komt in 22 augustus komt nog een beetje neer de skeren. Maar wat voor project is het dan? Nou ja, dat is een waaromkerend project wat alle jaren wel bij komt. En ik zal zeggen gewoon de gas net voor de voeten bij menen. Want 22 augustus hadden ze daar een groot parselmoment en uitbreiding van. Dan jij je meer. En dat is direct nog op een proppen. Dus wie ben wel in het zicht in elk geval de komende jaren hier. Juist, en daar hebben we eigenlijk een speciaal noemer voor Skreun af. Ja, vaak wordt dat mij verschillende noemers krijgen naar de jaren van verschillende artiesten. Maar goed, dat jij helemaal in. Dat jou dan wel even. Ja. Je zong in Fries, hè? Ja. Waarom een Fries en Nederlandstalig?
Dat is een goede vraag. Maar wie binnen Friesen? En wie hebben Johannes en ik beide dus. En die fjouwe man die er nou spelen komen uit 2 verschillende bands bij. De helft van de ene kwamen bij de helft van de oren. En we zongen altijd in Engels. En dat hebben we heel skof dienen. Mij misschien dromen van de verhaal-toeren. Maar op een gegeven moment, er was ouder en toen realiseerde die ik van ja, ik ben nou dit aan het jongen, maar eigenlijk wil ik waarom naar de roots. Mijn broer te gerren jongen. En als ik zong met mijn broer, dan doen we dat in het Fries. Dat is uw memmetaal. En wie ben beide, ik voorleefde voor taal. En voor de dwarpen en de verhalen die er in dwarpen binnen. En daar zou het Nederlands net bij passen. Dus dit past bij u en het past bij uw muziek. En het is dus voorleefde voor de Friese taal. Ja, maar Fries is natuurlijk wel een hele moeilijke taal soms om te scrollen, omdat we er een beetje ziek in. Ja, nee, ik heb dat ik begon met Vegabaard, had ik altijd gedacht dat ik makkelijker in het Nederlands schreeuwen zou dan in het Fries, omdat het vaak, het was heel leef, het was heel kunstig en het was niet net echt. Het was net echt. Ja, dat was moeilijk om te leren in het Fries een goed nummer te schreeuwen. En daarom ben ik blij mee dat ik dat intussen heb ik dat leren. Ja, want je houdt een beetje, kan ik zeggen, een beetje tussen het hardrock in en het zachte? Ja, nee, dat klopt. Wat een noemer maar neder gaat. We hadden dus noemers over kroegen, de dorpsverhalen. We hadden noemers over vakken, een echte man uit Den Bosch. Maar we hadden ook noemers over mensen die uit het dorp komen, die we volledig betocht hebben. En als dat vanzelfs een beetje een treuriger verhaal is, ja, dan hebben we er net een fleurige muziekje bij. Nee, het moet erbij passen. Dus de stemming die moet er wel wijzen in de melodie en in de tekst. En wie binnen we komen uit de rock en komen uit de hudde muziek. Dus dat komt er altijd weer in waarom. Ja, maar we hebben ziekje de akoestische gitaar, dat is de basis. Ik wil een beetje, hoe moeilijker het misschien ook is. Ja. Je bent nou de streekartiest van deze week. Ja, geweldig. En het plaatje staat er klaar. Misschien is het mooi als je zelf nog een plaatje omkondigd. Wat de meesten nou nog als lezer herkennen van Vegerbad. Als ik me het goed jet had, dan hebben we nou aan het nummer Heitelaan. Dat is van die eerste EP is dat. En de allereerste nummer wat we uitbrachten op radio. En dat is nummer Skreun terug uit Watse Houtstra. Die nou intussen dus in Zuid-Afrika wennen. Het nummer over een kerel in een dorp. Want soms had het idee van, hey Blinder, die jongen die daar naast dat Frommers rent, dat zou er samen eens in je van mij wijzen kennen. Is dat wel echt in je van die? En op die manier inzetten, Heitelaan, breng me maar gauw naar mijn wieren Heitelaan. Daar gaat het nummer over, Heitelaan. De streekartiest. Hij jankt wel voor als Pieter, ja, maar hij lijkt het krijgt als mij. Hij lijkt het niet te kennen, zo, net met Bibi wij. Ik doe dat net de vrije, maar is die liedje net van mij. Is die liedje net van mij? Is die liedje net van mij? Dan ben ik er al wel wist van. Die liedje is van mij. Kies wel menen dat het net zij is. Maar wat is toch nou van mij? Want in een strijden, nou ja, het zit er net niet naast. Leer het leven maar gebeuren. En zoek maar wat er dan van krijgt. Is die liedje net van mij?
liedje is van mij. Wie de formatie Vegerbad afkomstig uit Dan Boord zijn we de streekartiest van deze week. En je hebt het noemer Heiteloon. We zeggen even vooruit, want na een week steun 24 juli wordt er bij de Scores. Dus dan neemt de Pijlschaalpartij keert. We praten hier over met Roel van Dekken. Goedemiddag Van Dekken. Ja, goedemiddag. Nou, die Pijlschaalpartij. Ik hier er nog nooit van gehoord, maar ja, wat is het krijg voor partij? Nou, de Pijlschaalpartij is een beetje ontstaan op een vorige keer op een vrijwilligersjongen van de keerstvereniging. Ja, ik ben daar een beetje bekend binnen op een Scores, maar we hebben in Better hier hebben we een pijlschaal staan. Ja, inderdaad, ja. Klopt daar. Dus, ik en mijn Borman hebben hier een mooi stukje groen lezen en uit de gek in de woord zijn we keer wat gekeerd zijn. En op de vrijwilligersjongens joeg ik dat even om en dat ook weer een van de leden die zei van dan maak je daar de Pijlschaalpartij van. Nou, het idee weer er en de partij weer direct voor. Weer er dan een erelid, Henk Boersma, die is aardig handig in het ijzerwerk en die had de pijlschaal mooi op schaal nabouwd. En dat werd dan de Koningsprijs voor de Kneuzenpartij. Ja. Dus iedereen uit Arnhem en omstreken kan daar om meedoen. We spelen maar een zacht baltje. Dus dan hebben we de pijlschaal is Nijmakerman en dat is dan de koning of koninginnenprijs. Ja, en wat voor klasse en leeftijd mag je dan krijgt om denken? Dat wordt vanaf, we weten vanaf de boven de, hier staat je vergeet je nou, zo weet ik vol, ik weet dat krijg ik, had ik me net verteld van hoe oud, maar dan ben ik meer te ouder, de jeugd net. Nee, oké. Nou, dat is dus Nijveke, mooie locatie daar bij hem. Ja, er is echt van Oosterdoorn, hè? Nice, het keert zichzelf. Had je met de hooractiviteiten, zeg ik. Ja, we hadden er wat voor de band houden we bij. We hadden een springkast bij voor de band. We hebben wat oren waterspul voor de band. De bank en ik krijg al je graden een ijsko. We hadden een visbakker houden we erbij. Die zal ik zien wat hamburgers en wat oorspul erbij kleermeisje kennen. Nou, en vanzelf een lekker klaarweg gebied. Dat gaat er ook bij nou. Ja, dus alle omstandigheden binnen voorbereidingen worden naam. En hopen dat het waar natuurlijk een beetje mij speelt. Waar is het correct en hoe laat begint het? Want ik denk, hier is alleen hoe de Scores. Dan mag ik eigenlijk een beetje denken in de buurt van Eerst Mahorten, denk ik, hè? Ja, ik weet dat meeste mensen weten wel de ophaalbreken op de Scores. Dat aan de ene kant is dan het vakantiepark Edelstad. Ja. En aan de andere kant van het buiten zit een boerderij en daar zit een heel groot veld voor en daar is het. Daar is het, oké. Dus dat is Nijweek sneu, de 24 juli. Hoe laat start hij hem daar? 12 uur starten we. Van 1 uur beginnen en de wedstrijd begint om 12 uur. En ik ben over 4 velden. Er kan ongeveer een 30 man om meedoen. Dus ze moeten er snel bij worden, vol is vol. Ja. Dus zullen we er mooi duiven mee te kennen. Ja, en kennen er nog mensen zich opjan via een e-mailadres of iets anders? Nou, dat doet de keervereniging die zet van de micro via Facebook zet ze er een opgave ding op en daar moet ze gaan dan opjan. Oké, dus dat al hier even goed in de gaten hoort. Nijweek is nu, dus 24 juli. De Pijlschaalpartij wordt houden bij de Scores. Nou, een heel soort succes Nijweek, Roel van Dekken en Tiger dank voor de taljochting. Nou, bedankt. Graag goed weekend. RTV NOF, het Nijs in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens de verantwoordelijke minister zou er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen zijn. Flinke schade en enkele gewonden na Iraanse aanvallen op een olieinstallatie van Koeweit. India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht.
En er zijn nog 2 verdachten aangehouden na de vondst van een groot drugslab in een woning in Den Haag. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele nieuws uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF app of sjog op rtvnof.nl. Every day when our homework's done, go to the beach and gonna have some fun. The ocean's blue and the weather is fine, with the surfboard sailing all over the sea. A new sensation for you and me. I sure can say we'll have a wonderful time. Talking about surfing, surfing, windsurfing, surfing, surfing, windsurfing. Fun, fun, fun. Everybody has fun, fun, fun. Everybody has fun, fun, fun. Windsurfing fun. Driving down the shore in Daddy's Cadillac. The pretty girl hanging round my neck. Sunset Boulevard. Look out, here I come. And when the evening falls and the sun goes down, surfer boys and girls come from miles around, 'cause we're gonna have a real party tonight. Talking about surfing, surfing, windsurfing, surfing, surfing, windsurfing. Fun, fun, fun. Everybody has fun, fun, fun. Everybody has fun, fun, fun. Windsurfing fun. Talking about surfing, surfing, windsurfing, surfing, surfing, windsurfing. Fun, fun, fun. Everybody has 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 fun, fun, fun. Windsurfing van de Surfers. Ja, we gaan niet weer om naar het hier in 1928. En we gaan voor de laatste keer weer even naar onze verslagjouwers. We gaan even naar Jan Wagenaar. Die zit nu bij de camping in Twiesel. Ik ben hier nu in Twiesel op een wedze bij Thijs Spender. En zijn vrouw die runnen hier een camping. En hier Vievelien. Toen ben ik hier ook geweest. Toen begon ze krijgt. Ja, toen weet alle je nog wat uitziekje. Maar als je nou zegt, dan zie ik een bedrijf van razen en bassen. Thijs, hoe ben je een fan in die 4 jaar? Ja, dat gaat heel best. We hebben van ons fouten geleerd. Maar we proberen de camping een beetje netjes bij te houden met gasmen en alles. Maar het gaat wel monsterachtig. De 2 jaar weer al hartstikke druk. En we hebben een paar beurzen staan, vakantiebeurzen. En daar krijg je wel heel veel respons van. En meestal uit Utrecht en Amsterdam en Rotterdam, België, Duitsland. Ja, en die kennen nou de camping vinden. En dat kan je wel merken. Het is wel aardig druk. Ja, allemaal weg. Ja. Maar ja, hoe je hem zelf nog even... ik weet nog wel, je bent toen bij de ECNA druk ontwerken. Is dat nog steeds, hè? Ja, ik ben nog 40 uur ontwerken. En mijn vrouw die is al een dag minder gang. Die wie eerst 4 dagen ontwerkt, maar die is nu 3 dagen ontwerkt. Vleent hier. En nou ja, het valt nog te combineren.
En zaterdag is er wat meer en snoeien en jongens er zijn wat. En mijn vrouw die maakt het alle dagen 2 keer het sanitair gebouw misschien. En het is nog te dwaan, maar het mag nou net drukker worden, want dan maken we wel keuzes maken, want dan maken we wat minder. Ja. Ja, dat ben van die denkjes van, is daar nog te handelen? Hè? Als je wat er hier nou al in steekt, dat is net niks. Dat is een groot bedrijf gelijk. Ja. En dan heb ik naar het jaren werken, blikstender, dat is omdenken. En de meesten mag je kennelijk graag komen, want hier staan alle jaren, want ik fiets hier eigenlijk wel eens even del, alle jaren is hier het huis vol. Ja, er zijn verschillende mensen die komen hier 2-3 keer per jaar komen ze altijd in Nierdel. En daar ben ik wel heel veel in mensen, België, Duitsland, maar een bergvriezen die komen hier weg. Al uit de buurt, een uur rijden en dan willen ze op een camping staan. Ja, en die komen alle hier weg, dat is wel mooi. Dat ben de verste gasten en dat is inderdaad hartstikke mooi. Nou, zei we zelf even een slagje over de camping af. Ik even niet een vrienden kennen die. Ja, wie gaan even verder? Want wie had hier eigenlijk nog een gasten en die gasten die ziek wordt. Wie had hier in de studio? Wie bent u? Ja, ik ben Brigitte van Camping Simmerwille Kollemerswaag. Ja, en u heeft gevraagd van ik zou graag een oproepje willen doen. Want wij organiseren iets op 22 augustus, nog een beetje ver weg. Maar ja, het moet wel gevuld worden. Want waar wilt u graag een oproepje voor doen? Nou, we gaan voor het eerst op Camping Simmerwille een kunstmarkt organiseren. En dat is eigenlijk gekomen. Ik heb een paar campinggasten die hele mooie dingen maken. Ik zou zeggen van daar moeten we wat mee doen. En in het plaatselijke krantje hebben we een oproepje gedaan. Hebben mensen uit de omgeving ook aangemeld. En het is echt van alles wat mensen maken. We hebben mensen iemand die maakt sieraden. We hebben iemand die maakt tassen. We hebben iemand die maakt dingen met droogbloemen. Er wordt van alles gemaakt. En is dit de eerste keer dat er wordt georganiseerd? De eerste keer dat ik organiseer op de camping wel andere dingen. We hebben ook yoga en pilateslessen waar mensen aan mee kunnen doen. Ik doe samen met een overbuurvrouw van Sonneborg paardencoaching stiltedagen. En daar zit ook paardencoaching bij. En tai chi en yoga. En het zijn hele lekkere dagen. Ik doe met iemand uit de omgeving die doet klankschalen. En dan hebben we zo'n hele ontspanningsavond met yin yoga en klankschalen. Allemaal hapjes tussendoor. Het zijn echt van die verwenavonden. Dat is ook ontzettend leuk. Dus we doen best wel een hoop dingen op de camping. Ook voor mensen uit de omgeving. En de kunstmarkt is voor het eerst. En dat is ook echt voor de mensen uit de omgeving dus? Ja, het is de bedoeling inderdaad dat mensen uit de omgeving zich ook aanmelden. Je kan gratis een tafel inrichten. Je kan zelf een tafel meenemen of schagen met een plank, wat jij wil. Je kan dat inrichten. Je kan je spullen verkopen en je kan ook reclame maken. Dus stel dat je workshops geeft of cursussen, dan is het ook heel leuk om daar reclame voor te maken. Dus je kan ook dingen expresseren, bijvoorbeeld van dit maak ik en bijvoorbeeld in opdracht zou kunnen. Kan ook. Ja. Als mensen willen staan bij sommige markten, braderie, moet je een kraapje huren, maar dat is bij u niet het geval. Nee. Bij ons is je kan gewoon gratis meedoen. We hebben een paar tafels die mensen kunnen gebruiken. Het is ook handig als mensen zelf, als ze spullen hebben, dat meenemen. Mensen kunnen met mij contact opnemen en dan kunnen wij overleggen inderdaad wat voor ruimte ze nodig hebben. Nou, we hebben een hele leuke locatie bij Simmerwille. Er is een heel leuk terras, een overkapping ook. Dus ja, heel gezellig, alles bij elkaar. En ik hoop dat het een hele leuke markt gaat worden. Ja, u zei ook contact opnemen, maar hoe kunnen de mensen dan contact met u opnemen? Dat is natuurlijk wel heel belangrijk als men denkt van Ja, ze kunnen op de website kijken naar Camping Simmerwille Kollemerswaag. Op Facebook hebben we ook Camping Simmerwille Kollemerswaag. Telefoonnummer, alles staat erbij. Ze kunnen ook altijd even langskomen op de camping. Ben ik er niet, dan hangt mijn telefoonnummer ook vooraan bij de receptie. En als mensen contact met me opnemen, dan kan ik ze inschrijven. En we willen natuurlijk ook heel veel bezoekers. Dus mensen die geen werk maken voor de verkoop, kom gezellig langs. 22 augustus van 1 tot 5. Van 1 tot 5. En er is nog wel genoeg plek voor creatievelingen, zoals het heet? Absoluut genoeg plek, want we hebben bij het terras ook een heel groot grasveld. Dus we hebben plek genoeg, ja.
Dus nou 1 keer het adres waar men zich kan opgeven. Camping Simmerwille Kollemerswaag. Dat is de Boenswij 4 in Kollemerswaag. En daar kunnen mensen altijd even langskomen. Of de contactgegevens opzoeken. Mij eventjes bellen. En mensen die dingen maken. Wat leuks om te exposeren of te verkopen. Kunnen meedoen. En we hebben natuurlijk heel veel gasten nodig die gezellig komen kijken. Nou, bij deze was een hele mooie oproep. En we hopen dat u genoeg aanmeldingen krijgt. Niet alleen voor creatievelingen, maar ook voor bezoekers. Heel graag. Dankjewel. En dan gaan we nog even verder. Want de wordt even naar mijn wijze van Tinkerbroek maar stijl in opletten. We gaan naar de Sinterklaas, maar nou weet ik net waar heen. Oké. Oh, we gaan naar een verslagje over daar. Oh, nou sure. Ik ben het hele paardbeurster. Want ja, de wedstrijd is weer eens opplakt. Maar dat is voor mij ook een vakantiepark. Nee. Wie jij het wel? Ik sta hier in de voortent bij een vouwwagen. En die staan ook op de camping De Wetze. En wie bent u? Ik ben Wannes, kom uit Antwerpen. Uit Antwerpen, dus uit België. Ja, goed. En hoe kan nou een Belg Twijzel vinden? Google is my friend. Oh, u hebt het gewoon gegoogeld? Gegoogeld, ja. En mijn vrouw daar laten zoeken. Die kan het heel goed. Ja, en dat zijn meestal degenen die ook gevoel uitstralen, hè? Ja, dat weet ik niet. U kent ze nog maar pas? Wat zegt u? U kent uw vrouw nog maar pas? Ja. 2,5 jaar, hè. Oké. Ja. En nou, u komt hier al 5 jaar ondertussen? Hier? Ja. In Friesland? Nee, het is de eerste keer Friesland. U bent nu voor de eerste keer in Friesland. Ja. En hoe voelt dat? Goed. Echt goed. Ja, het is een aangename verrassing. Absoluut. De camping is een prachtige camping. En het is een fietsparadijsje. Ja, inderdaad. Je kunt hier heel mooi fietsen. Maar ik neem aan dat jullie hier niet alleen voor het fietsen zijn. Nee, we gaan ook al eens kijken naar de oude stadjes in de buurt. Ook wel leuk. En hebben jullie al wat ontdekt? We hebben wat ontdekt. Wat hebben we gedaan? Drachten. En Spitkate hebben we gezien. Maar Drachten, dat vond ik een aangename verrassing. Want het is eigenlijk een heel nieuwe gemeente. Hè? Of gemeente. Is het een gemeente? Het is een stad, hè? Nou, we hebben maar 11 steden in Friesland. Maar Drachten is een groot dorp. Een groot dorp. Het tweede grootste van Friesland had ik gelezen. Ja, ongeveer. Het is meestal een strijd tussen Heerenveen en Drachten, laten we zeggen. Okay. Dus daar zit het zo wat. Maar Friesland, wat vindt u nou zo mooi aan Friesland? Het landschap hier heeft me verrast. Ik had een idee van het is wijd, open, horizonten. Heel veel bos. Dat verbaasde mij. Mooie fietspaden. Nou, vooral dat. Hè? Ja. En zijn jullie ook al richting naar het noorden geweest, naar de Waddenzee? Ja. We zijn tot de Moddergat geweest. Moddergat, ja. Naar de vissershuisjes? We zijn Moddergat eens even doorgewandeld in het dorp, ja. En dan zijn we de dijk opgegaan en daar ook even gewandeld. En dan zijn we verder gereden naar Lauwersoog, dacht ik. En daar hadden we een restaurant ontdekt en daar hebben we lekker gegeten. Met dus, op zee. Kijk eens aan, jullie hebben al heel wat gezien. Nou is Lauwersoog is Groningen. Dat is net Groningen. Maar het mooie hebben jullie nu gezien. Want ook de 2 dorpjes, Paezens en Moddergat. Paezens en Moddergat. Dat zijn, die hebben op de erfgoedlijst gestaan als de beste, of één na de beste van de wereld. Dus wat dat betreft zijn jullie in hele mooie plaatsjes geweest. Nou, Antwerpen dus. Antwerpen is vast mooi. Ik ken alleen het Sportpaleis in Antwerpen. Maar, dat is geen reclame. Nou, ik moet zeggen... het is oké. Het is een mooie tempel om daarin te zijn. Maar hoe lang blijven jullie hier nog zitten? We blijven nog een week. Oké. Dan zijn we 3 weken hier geweest. En dan is het wel goed.
Ja? En nog eens een keer terugkomen? Ja. Absoluut, ja. En dat om de camping? De camping. Ja. En dan Therese en Thijs, zijn ook leuke mensen. Vindt u het leuk? Vindt u Zorgen goed voor hun gasten? Jawel. Ja, want dat is inderdaad 5 jaar geleden zijn ze begonnen. Toen was ik hier ook. En toen hoorde ik ook al zoiets van de mensen van ze zijn heel vriendelijk. Maar er is niks veranderd dus. Er is niks te veel voor Therese. Je kan er alles vragen. Ja, en Thijs maakt lekker kip. Elke vrijdag zo'n gebakken kip. Ja, het is echt wel leuk. Geweldig. Complimenten dus voor de uitbaters hier van deze camping. Ja. Nou, heel hartelijk bedankt voor dit gesprek. En ik wens jullie nog fijne dagen toe hier in Friesland. En vooral op deze camping ook. En tot wederziens. Want jullie komen terug. We komen terug. Dankjewel. Ja, oké. Ja, dan weer de bijdrage van verslagjouwer Jan Wagenaar. Te keren bij Minke de Ruiter, wie zij in de regio Twiesel, Heidesweg, Bosk, Westerijn en natuurlijk ook in Sumara-Heide. Dan hier we nog de verslagjouwers Jaap en Tjerkje. Zij wie in de regio Holvert, Blaja, Vervet, Hegebeintem. Die parteert naar Egget. Ja, en dat wie maar weer. 4 uur lang hier mooi voort bij streekomroep RTV NOF tegen. Ja, zeker. En het hut en vooral hij wil gewoon laten. Ja, zeker. Altijd. Ja, absoluut. Ik natuurlijk wel alle gasten dank wel dat zo aan de telefoon is binnen. Ik natuurlijk Klaas Kempenaar, want ja, zonder die man kennen we hier echt niks. Nee, onmisbaar voor het programma, zeker weten. De rats in de brandingszee, ik was net zo. Ja, nou, inderdaad. Zeker stellen, ja. Dus wat dat betreft het is alles goed hier. Nou, wie hoop je dus orenweken werden? Nee, uitsturen van mooi voort. Ja, na je weekend steun ben we er weer. Ik vooral tolvoeren tussen tol en fjouwen weer met nieuwe verhalen, nieuwe reportages hier uit onze regio. Dus bovenal hartje dat je nog op vakantie gaat. Wens je alvast een hele mooie vakantiestaat. En wat u zo onbelangrijk. We binnen graag orenweken weer op hetzelfde tijd. Voor nu in ieder geval vanuit de studio hier uit de Westerijn. Een goed weekend. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziek maken en van het beunen. En al mijn spullen heb ik opgeslagen in een C-container van Fortibox.nl. Snel geleverd, veilig en betaalbaar. Mijn buurman had er een gekocht. Fortibox. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft u uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op de friesemotorfiets.nl. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damwoord. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damwoord. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op de friesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. U wilt toch ook het beste voor uw ogen? Ja? Nou, dan moet u naar Dijkoptiek in de Westerijn. Dat is uw opticien en optometrist met echt kennis van zaken. En weet u, met een bril van Dijk ziet u niet alleen beter, maar u ziet er nog veel beter uit. Dus kom langs of maak een afspraak via dijkoptiek.nl. Welkom in de Westerijn. Oentjen. Herberg Voestrum. Herberg Voestrum Westergeest. Wij verzorgen ook maaltijdservice, vertrouwd aan huis. herbergvoestrum.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet de tiert op 4 uur. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen en Boeteloon.
Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens minister van Buitenlandse Zaken Alexander Dobrindt is er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen. Dat betekent dat de autoriteiten er rekening mee houden dat op elk moment een aanval kan plaatsvinden. De verhoogde waakzaamheid geldt onder meer voor de bescherming van infrastructuur, instellingen en burgers. Een olieinstallatie van Koeweit is getroffen door Iraanse aanvallen. Volgens het staatsoliebedrijf is daarbij flinke schade ontstaan en zijn enkele mensen gewond geraakt. De locatie werd ontruimd. Iran heeft de afgelopen tijd vaker doelen in Koeweit geraakt. De Iraanse revolutionaire garde dreigt met nieuwe aanvallen op landen waar Amerikaanse militairen zijn gestationeerd. India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht. De Vikram 1 van ruimtevaartbedrijf Skyroot Aerospace vertrok vanaf de lanceerbasis in India en zette meerdere satellieten uit in een baan op zo'n 450 kilometer hoogte. De lancering geldt als een mijlpaal voor de snelgroeiende commerciële ruimtevaartsector van India. Er zijn nog 2 personen aangehouden na de vondst van een drugslab in een woning in Den Haag. 2 mannen werden gisteren al opgepakt. 1 persoon werd toen naar het ziekenhuis gebracht omdat hij onder de chemicaliën zat. Later volgden nog 2 arrestaties. Een 44-jarige man uit Den Haag en een 71-jarige man uit Leiden. De politie onderzoekt de zaak en vraagt buurtbewoners om informatie. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het nieuws. It's getting hot in here. Wat een sto, jong. Ik ga nou een warmtepomp van Warmtebrengers. Ben er helemaal vanaf. Oh? Ja, van het gas. Een warmtepomp van Warmtebrengers. Binnen 4 weken installeren. Warmtebrengers.nl. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Een warmtepomp van Warmtebrengers. Binnen 4 weken installeren. Warmtebrengers.nl. Ik ben Peter Boersma, junior garagechecker. Dat wie toen, nou maar ik zelf rieden. Even zien op autobedrijfboersma.nl. Na je auto's, bedrijfsauto's, creatiejonge occasions en ook nog Boskar service. Even zien wat orenklanten zezen. Die jouwe Boersma een joggen. En de prijs? Best genoeg. Maar ik krijg toch wel wat kwatting aan netheid. Autobedrijf Boersma, vaarwijszandje in Waterswoud. Mijn doeke camerabewaking, het oerzicht houden in en rondom jouw bedrijf. Oeral wij. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Ik benijd waarom autobedrijf Boersma van zijn klanten een joggen krijgt. Kom del in Waterswoud of zoek op autobedrijfboersma.nl. Zaken goed bijhouden. Archieven vertrouwd vernetigd. Al haast 30 jaar, Product.frl Drachten. Binnen 24 uur alle gevoelige informatie voor goed wij. Droomheestje maar in beëindiging. Maar gewoon CA Plus een certificering. Digitaal en papier van bedrijf, de zorg en particulier. Vertrouw op Product.frl Drachten. Beppe, mag ik bij Beppe op de stoel? Baarsma zitcomfort voor een noffelijke relaxpartij. Baarsmazitcomfort.nl. Op zoek naar de perfecte badkamer? En volop keuze? En de mooiste merken? En uitsluitend de beste materialen? En vanzelfsprekend de beste installateurs? Kom naar Bad & Body. Maak een afspraak op badandbody.nl en het genieten kan beginnen. Dat is de N van Bad & Body. Ga naar RP Keukens en Sanitair in Dokkum. De salderingsregeling stopt in 2027. Bent u er klaar voor? Met een slimme thuisbatterij of laadpaal haalt u meer uit uw eigen zonnestroom. Bij BVR Techniek kijken we naar uw situatie en adviseren we een oplossing die echt bij u past. Maak vandaag nog een vrijblijvende afspraak via bvrtechniek.nl.
Goed van de stad. RTV NOF. samen waren. Zo snel ging de zomer voorbij. En ik denk nog steeds aan jou. Jij was de liefde voor mij. Er klonken Spaanse gitaren. Wij samen op het strand. We liepen hand in hand. Ik wil weer terug naartoe. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op dat liedje met me mee. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op dat liedje met me mee. Door jou wil ik
haar zien in mijn dromen. En als ik weer wakker word, denk ik nog steeds aan jou. Ik hoop dat ik jou ooit nog zie, want ik kan jou niet vergeten. Wij samen op het strand, we liepen hand in hand. Ik wil weer terug naartoe. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. De zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg jij met me mee. Ik wil de zon zien zakken in de zee. Zwoele zomernachten met z'n twee. En stijg ik op, dan vlieg je met me mee. Het lood van Stad, Waad en Waarden. RTV NOF. Tomorrow's so far away. There's something I just have to say. I don't think I could hide what I'm feeling inside. Another day, knowing I love you.
once in your shoes. I said I was down and out with the blues. I felt no man cared if I were alive. I felt the whole world was so tired. That's when someone came up to me and said, young man, take a walk up the street. It's a place there called the YMCA. They can start you back on your way. It's fun to stay at the YMCA. It's fun to stay at the YMCA. They have everything but your mental enjoy. You can hang out with all the boys. YMCA. It's fun to stay at the YMCA. Young man, there's no need to feel down. Young man, pick yourself off the ground. YMCA. You'll find it at the YMCA. RTV NOF. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition, that girl's gonna make me fall. She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got new addictions for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live a crazy life, or she'll take away your pain like a bullet to your brain. Upside, inside out, she's living la vida loca. She'll push and pull you down, living la vida loca. Her lips are devil red and her skin's a color mocha. She will wear you out, living la vida loca, living la vida loca. She's living la vida loca. Woke up in New York City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a sleeping pill. She never drinks the water, makes you order French champagne. Once you've had a taste of her, you'll never be the same. It should make you go insane. Upside, inside out, she's living la vida loca. She'll push and pull you down, living la vida loca. Her lips are devil red and her skin's a color mocha. She will wear you out, living la vida loca.
NOF. Got me to stay. Said that you need me. Stop 'cause it's words don't ever mean it. No, they don't. Listen hard to me. There'll be a day I'll be more creative, a poetic way to say I'm not leaving to the world. That's to your face. I'll take my pride, stand in for you. No, I'm not blind, just seeing it through. You take my life just for the thrill. I'll take tonight and die on this hill. I always will. I know that I look stubborn and patient, but you wrote the book. I just took a page out to be loved and nothing more. And you kept your word. Do you want a medal? The way that someone leaves this world. So just levels to me now. Oh, to me now. I'll take my pride, stand in for you. No, I'm not blind, just seeing it through. You take my life just for the thrill. I'll take tonight and die on this hill. I always will. I'll be here the whole night. I'll be here 'cause I can. Yeah, I know you don't care. I know nothing could matter. God, I wish something mattered to you. I'll take my pride, stand in for you. No, I'm not blind, just seeing it through. You take my life just for the thrill. Well, I'll take tonight and die on this hill. I always, always, I always will. RTV NOF. Het nijs in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. De Britse premier Andy Burnham wil nieuwe olie- en gasboringen in de Noordzee toestaan. Het podium van het Beatrice Theater in Utrecht is onder water komen te staan door een defecte sprinklerinstallatie. Voorstellingen van de musical Moulin Rouge konden daardoor gisteren en dit weekend niet doorgaan. Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens de verantwoordelijke minister zou er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen zijn. En India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele nieuws uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF app of sjog op rtvnof.nl. As I open
take you somewhere, so you know I care. But it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils on a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so fucking rude. Words they always win, but I know I'll lose. And I'd sing a song that'd be just stars, but I sang them all to another heart. And I wanna cry, I wanna learn to love, but all my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Het lood van de ster. RTV NOF. She like the love, she like the hair. I've seen it all too many times. Geronimo, she's dropping back, fork in the road. This fate of mine, I can't act like I don't keep dressing for the storm in plain sky. Oh, I know I'm damned if I do, damned if I don't. Wherever I end up, it's never no surprise. Should've told you I could see this coming, like I'm looking right into a crystal ball. When I fall in love, it's sweet misfortune. Oh, I
a ceiling fan. Bet you never end up falling back in my hands. Oh, should have told you I could see this coming. Like I'm looking right into a crystal ball. When I fall in love, it's sweet misfortune. Oh, I wish I wasn't Mr. Know-it-all. Give you everything you said you would. See the future like it's written on the wall. You're the only thing that's missing from. Oh, I wish I wasn't Mr. Know-it-all. I don't wanna stay, I don't wanna run. I already know what this will become. I'm watching you dance, you're falling in love. I'm getting way too close to the sun. Should've told you I could see this coming. Like I'm looking right into a crystal ball. When I fall in love, it's in this world. Oh, I wish I wasn't Mr. Know-it-all. Give you everything you say you would. See the future like it's written on. You're the only thing that's missing from. Oh, I wish I wasn't Mr. Know-it-all. Mr. Know-it-all. Mr. Know-it-all. RTV NOF. Ekking met Slavier, Srusterveen en Reitsem. Does the rain fall from up above? Why do
feel nuts. Yes, I'm Cisco, yes, I'm Ebert, and you're getting 2 thumbs up. You've had enough of 2-hand touch. You want it rough, you're out of bounds. I want you smothered, want you covered like my Waffle House hash browns. Coming quicker than FedEx, never reaching apex. Just like Coca-Cola stock, you are inclined to make me rise an hour early, just like daylight savings time. Do it now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Getting horny now. Catacombs of Egypt, only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be Pacific. I wanna be down in your South Seas, but I got this notion that the motion of your ocean meets small craft advisory. So if I capsize on your thighs, high tide B5, you sunk my battleship. Please turn me on. I'm Mr. Coffee with an automatic drip. So show me yours, I'll show you mine. Tool time, you'll love it just like Lao, and then we'll do it doggy style so we can both watch X-Files. Do it now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Getting horny now. Nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Do it again now. You and me, baby, ain't nothing but mammals, so let's do it like they do on the Discovery Channel. Getting horny now. RTV NOF. Ekking, Jestermar, Steenskeer en Hoornsjerk.
satellite man, your time has come. Your word received by everyone. And should you fall, well, that's okay. You love the ones that you betray. So jump in the river and learn to swim. God's gonna wash away all your sins. And when at last you see the light, God's gonna buy you a satellite. So jump in the river and learn to swim. God's gonna wash away all your sins. And when at last you see the light, God's gonna buy you a satellite. Yeah, when at last you see the light, God's gonna buy you a satellite. Look to the heavens and see it shine. Weine nicht, wenn der Regen fällt. Dam, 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 dam. Es gibt einen, der zu dir hält. Dam, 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 dam. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Alles, alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Kann ich einmal nicht bei dir sein? Dam, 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 dam. Denk daran, du bist nicht allein. Dam, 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 dam. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Alles, alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Alles, alles, alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Nimm den goldenen Ring von mir, dam, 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 dam. Bist du traurig, dann sagt er dir, dam, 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 dam. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Alles, alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Alles, alles, alles geht vorbei, doch wir sind uns treu. Everybody now. Marmorstein und Eisen bricht, aber unsere Liebe nicht. Noordoost-Friesland hat RTV NOF. Zoals je daar nu zit met betraande ogen. Wat is er mis? Wat kan ik voor je doen? Vertel me alles wat gebeurd is. Misschien dat ik iets weet. Linda, Linda. Ik wil alles voor je
Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Wij onderhouden En verkopen. alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Ervaren en betrouwbaar. Bij alle reparaties krijgt u eerst een prijsopgave. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken. Hey, tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op devriesemeubeljongens.nl. Vakgarage van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist In Ford en Opel. Herberg Voestrum, puur genieten elke dag. Eten, slapen, brouwerij, ja alles met een lach. Herberg Voestrum, zolang je maar geniet. Het is best genoeg in Westergeest, voor minder doen we het niet. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Herberg Voestrum. Herberg Voestrum Westergeest. Voor lekker eten, drinken en slapen. Kijk op herbergvoestrum.nl. Oh, 11:30. Hocus pocus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jarrit en ik help je graag met het vinden van de juiste baan. Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for focus. Met een 4 in het midden. U wilt toch ook het beste voor uw ogen? Ja? Nou, dan moet u naar Dijkoptiek in de Westereen. Dat is uw opticien en optometrist met echt kennis van zaken. En weet u, met een bril van Dijk ziet u niet alleen beter, maar u ziet er nog veel beter uit. Dus kom langs of maak een afspraak via dijkoptiek.nl. Welkom in de Westereen. Onsjen. Time for focus. Ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for focus. Met een 4 in het midden. Jan Cooks for You, met Jan zelf. Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten en van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Doe een deal bij Dijk, dan heb je een dijk van een deal. Dit zeggen we niet voor niks al meer dan 65 jaar. We zijn specialist in Volkswagen, Audi, Seat, Skoda en Renault. Met ruim 75 occasions op voorraad is de keuze ook nog eens reuze. Kijk snel op autodijk.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op 5 uren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. De nieuwe Britse premier Andy Burnham wil nieuwe olie- en gasboringen in de Noordzee toestaan. Daarmee wijkt hij mogelijk af van eerdere plannen van Labour om geen nieuwe vergunningen meer uit te geven. Voorstanders wijzen op energiezekerheid en banen, terwijl klimaatactivisten waarschuwen voor de gevolgen voor het klimaat. Het podium van het Beatrix Theater in Utrecht is onder water komen te staan door een defecte sprinklerinstallatie. Daardoor raakte het decor van de musical Moulin Rouge beschadigd en kon de voorstelling van gisteren, vandaag en morgen niet doorgaan. Het is nog onzeker of de musical, die nog 2 weken zou spelen, terugkeert. Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens minister van Buitenlandse Zaken Alexander Dobrindt is er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen. Dat betekent dat de autoriteiten er rekening mee houden dat op elk moment een aanval kan plaatsvinden. De verhoogde waakzaamheid geldt onder meer voor de bescherming van infrastructuur, instellingen en burgers.
India heeft met succes zijn eerste commercieel ontwikkelde raket in een baan om de aarde gebracht. De Vikram 1 van ruimtevaartbedrijf Skyroot Aerospace vertrok vanaf de lanceerbasis in India en zette meerdere satellieten uit in een baan op zo'n 450 kilometer hoogte. De lancering geldt als een mijlpaal voor de snelgroeiende commerciële ruimtevaartsector van India. Het weer bewolkt, maar meest droog. Vanmiddag ook af en toe wat zon. De noordoostenwind is matig tot vrij krachtig. Aan de kust wordt het vanmiddag 18 tot 19 graden. In de rest van het land 20 tot lokaal 24 graden. En tot zover het nieuws. Let Jim gaan, vriezen, vriezen, let Jim gaan. Kettingsheren, bledblazers, houtkleuwers, alles hebben ze hier te staan. Op Accuos benzine, ik ben Gurbe en ik let me gaan. TD Noord levert alles voor tuin- en parkmachines. En als het stikken gaat, hellen ze het op en maaien ze het. tdnoord.nl. Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele gehoorzorg voor iedereen. Ik twijfelde over mijn gehoor, maar gelukkig kon ik snel terecht voor een gratis hoortest. De gediplomeerde audiciëns van Specsavers hadden dit zo gepiept. Mijn gehoor bleek inderdaad niet zo goed en de audiciën kwam met een prima hooroplossing. Daar had ik wel oren naar. Weten hoe het met uw gehoor is? Laat even wat van u horen. Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat maken we graag een afspraak met u voor een gratis hoortest. TD Noord verkeert met ek nog fourage, keusmest en alles waarom het hier. TD Noord, Utrecht Nijtjerk. Hallo, ik ben Kees Hiemstra van de Friese Motorfiets. De Friese Motorfiets. Zoekt u een nieuwe motor of heeft uw motorfiets onderhoud nodig? Dan zit je bij ons goed. Onze handelsmerken zijn korte lijnen en duidelijke communicatie. Geen plek in de winter? Wij hebben ook winterstalling. Kom eens langs aan de Conradi Veenlandstraat 102 in Damwoord. Of kijk op de friesemotorfiets.nl. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damwoord. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damwoord. Goed voorbereid naar het motorseizoen? Kijk voor onderhoud op de friesemotorfiets.nl. Wij hebben haal- en brengservice.
Niet actueel. RTV NOF.
RTV NOF. Hekking, De Vallon, Konstantinne, SMA. Morning light softly shining on the hills, and we all see the dawn when it's rising out of the night. Paradise, oh, I feel you must be near. Shine your light over me, only now that I am out of reach. There's a bridge to heaven, waving in the dawn, across a bloody river where once my life began. And though it's not forever, you're my better blue. Silent voices calling, they call for me and you. Come sail with me tonight to Bali. Dum, dum, dum. It's only there where seagulls fly. And if you sail with me to Bali, dum, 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 then you can hear the seagulls cry. Chandeliers beautify a silken tree, and we all see the dawn when it's rising out of the night. There's a bridge to heaven, waving in the dawn, across a bloody river where once my life began. And though it's not forever, you're my baby blue. Silent voices calling, they call for me and you. Come sail with me tonight to Bali. Dum, dum, dum. It's only there where seagulls fly. And if you sail with me to Bali, dum, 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 then you can hear the seagulls cry. Come sail with me tonight to Bali. Dum, dum, dum. It's only there where seagulls fly. And if you sail with me to Bali, dum, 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 then you can hear the seagulls cry. Stedwaard en modern. Hush now, child, and don't cry. Your folks might understand you by and by. Just move on up toward your destination. Though you may find from time to time complication.
Take nothing less than the supreme best. Do not obey, you must be forsaken, but you can pass the test. Just move on up to a greater day. With just a little faith, if you put your mind to it, you can surely do it. Het roet van het waad. RTV NOF. Sometimes you're crazy, and you wonder why. I'm such a baby, 'cause the dolphins make me cry. But there's nothing I can do. I've been looking for a girl like you. You look at me, you got nothing left to say. I'm only bound at you until I get my way. I won't dance, sing. I just wanna love you, but you wanna wear my ring. Well, there's nothing I can do. I only wanna be with you. You can call me a fool. I only wanna be with you. Put on a little deal and sitting on a fence. I say that line is great, you asked me what it meant by. Said I shot a man named Green, took his wife to Italy. She had earned $1 million, and when she died, came to me, I can't help it if I'm lucky. I only wanna be with you. Ain't Bobby so cool? I only wanna be with you. Sometimes I wonder if it will ever end. You get so mad at me when I go out with my friends. Sometimes you're crazy, then you wonder why. I'm such a baby, yeah, the dolphins make me cry. But there's nothing I can do. I only wanna be with you. You can call me a fool. I only wanna be with you. Yeah, I'm tangled up in blue. I only wanna be with you. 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 RTV NOF. Versterkt waad en worden. Girl, don't run from me. We got that chemistry. If you love it, then no need to hide from it. How can I pretend? Those eyes don't pull me in. Should I jump? Should I jump? Should I jump on it? You know I can't lie that I feel something for you. Do you ever think of me? Baby, do you ever wonder what we could be? Tell me
RTV NOF. Het Nijs in het kwart. Dit zijn de headlines uit het nieuws. De grootste natuurbrand van dit seizoen in Spanje is nog altijd niet onder controle. China waarschuwt het Verenigd Koninkrijk na de nationalisatie van British Steel. Peking zegt dat maatregelen volgen als de belangen van Chinese investeerders worden geschaad. De nieuwe Britse premier Andy Burnham wil nieuwe olie- en gasboringen in de Noordzee toestaan. En Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens de verantwoordelijke minister zou er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen zijn. En dan het weer. Opklaringen. De wind neemt wat af vanavond. Vannacht neemt de bewolking toe en kan er met name in het noordoosten een bui vallen. De minimumtemperatuur ligt tussen 11 en 16 graden. En tot zover het weer en de headlines uit het nieuws. Van het actuele Nijs uit Noordoost-Friesland download de RTV NOF app of sjog op rtvnof.nl. We both lie silently still in the dead of the night. Although we both lie close together, we feel miles apart inside. Was it something I said or something I did? Did my words not come out right? Though I tried not to hurt you, though I tried, but I guess that's why they say every rose has its thorn. Just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad song. Every rose has its thorn. Favorite song playing on the radio. Yeah, the DJ said love's a game of easy come and easy go. But I wonder, does he know? Has he ever felt like this? And I know that you would be here right now if I could have let you know somehow. I guess every rose has its thorn, just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad song. Every rose has its thorn. Though it's been a while now, I can still feel so much pain. Like the knife that cuts you, the wound heals, but the scar, that scar remains. Saved the love that night if I'd known what to say. Instead of making love, we both made us separate ways. And now I hear you found somebody new, and that I never meant that much to you. To hear that tears me up inside, and to see you cuts me like a knife. I guess every rose has its thorn. Just like every night has its dawn. Just like every cowboy sings a sad song. Every rose has its thorn.
was just you and I. When something dies doesn't mean that it's over. We're not like them, we don't have to be cold as ice. We could be you and I. So take my hand for the last time and find my eyes with yours. I'm all out of fight. My heart will always know your name. I'm all out of love, but look at all the love we made. I'm all out of life. Oh, babe, it's killing me to say. I'm all out of love. I'm all out of life. I'm all out of fight. We were two broken parts from the same old junkyard, battered and bruised, and we tried so goddamn hard to be you and I. I'm proud of us, babe, 'cause we held through the pain, and when everything hurt, we still ran through the rain and the night. That was you and I. So come here close for the last time. Put your heart on mine. Oh, I'm all out of fight. My heart will always know your name. I'm all out of love, but look at all the love we made. I'm all out of life. Oh, babe, it's killing me to say. I'm all out of love. I'm all out of life. I'm all out of fight. I never asked for easy, but it shouldn't be this hard. I'm all out of fight. My heart will always know your name. I'm all out of love, but look at all the love we made. I'm all out of life. Oh, babe, it's killing me to say. I'm all out of love. I'm all out of life. I'm all out of fight. I'm all out of fight. My heart will always know your name. I'm all out of love, but look at all the love we made. I'm all out of life. Oh, babe, it's killing me to say. I'm all out of love. I'm all out of life. I'm all out of fight. I'm all out of fight. Van Dwarp Onstert. RTV NOF. It's the 4th of July. My friends wanna catch the time. How I wanna go, but I'll stay home.
Informerend en actueel. RTV NOF. The lights are on, but you're not home. You're my
is RTV NOF. Was tijd, waard en worden. If you
woonde in een villa-wijk, haar ouders waren stinkend rijk. Toch was daar niets meer dat haar bond, ze gaf zich aan een vagebond. Die sprak van liefde, het oud verhaal, en zij geloofde het allemaal. Zo ging ze weg, ze nam niets mee, alleen haar jeugd en het idee dat hij haar man was, zij zijn vrouw. En het altijd zo blijven zou. Arm kind, 16 lente zo pril. Ach, wat lig je hier stil, langs de kant van de weg. Ze trokken voort van stad tot stad omdat hij ruimte nodig had. Het zwerversleven was te zwaar, niet voor een kind van 16 jaar. Haar liefde was haar levenslot, ze ging haar langzaamaan kapot. Ze kon de hartstocht niet weerstaan, moest tot het einde verder gaan. Ze was geen kind, maar ook geen vrouw, en wist niet wat er komen zou. Arm kind, 16 lente zo pril. Ach, wat lig je hier stil, langs de kant van de weg. Ze werd vermoeid, zag bleek en vaal, verloor haar jeugd, haar ideaal. Alleen haar liefde bleef bestaan, toen ging hij weg bij haar vandaan. Toch had ze kunnen weten dat hij niet genoeg aan liefde had. Dat op een dag hij weg zou zijn en zij alleen met spijt en pijn dat hij zo lang een meisje had. Als stormwind speelt met een enkel blad. Arm kind, 16 lente zo pril. Ach, wat lig je hier stil, langs de kant van de weg. De salderingsregeling stopt in 2027. Bent u er klaar voor? Met een slimme thuisbatterij of laadpaal haalt u meer uit uw eigen zonnestroom. Bij BVR Techniek kijken we naar uw situatie en adviseren we een oplossing die echt bij u past. Maak vandaag nog een vrijblijvende afspraak via bvrtechniek.nl. Vakgarage Van der Horst. Bedrijfswagens, personenauto's, occasions en nieuwe voertuigen. Wij verkopen en onderhouden alle merken en zijn specialist in Ford en Opel. Financieren en diverse leasevormen zijn mogelijk. Ervaren en betrouwbaar. Vakgarage Van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Ford, Opel, alle merken. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziek maken en van het beunen. En al mijn spullen heb ik opgeslagen in een C-container van Fortibox.nl. Snel geleverd, veilig en betaalbaar. Mijn buurman heeft er een gekocht. Fortibox. Vakgarage Van der Horst in Dokkum en Leeuwarden. Onderhoud en verkoop van alle merken. Specialist in Ford en Opel. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwoord. U wilt toch ook het beste voor uw ogen? Ja? Nou, dan moet u naar Dijkoptiek in de Westerheen. Dat is uw opticien en optometrist met echt kennis van zaken. En weet u, met een bril van Dijk ziet u niet alleen beter, maar u ziet er nog veel beter uit. Dus kom langs of maak een afspraak via dijkoptiek.nl.
Welkom in de Westereen. Oensjen. Alles voor in en bij het zwembad. Max Voordeel in de Wald. Jan Cooks for You, met Jan zelf. Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten en van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op 6 uren. RTV NOF, mijn Noord Nijs, Binnen- en Boetelaan. Ik ben Marcel de Groot, dit is het nieuws. De grootste natuurbrand van dit seizoen in Spanje is nog altijd niet onder controle, meldt ANP. Ten noorden van Zaragoza is al ruim 15.000 hectare afgebrand. 6 dorpen zijn ontruimd. Volgens de autoriteit is de brand vandaag niet verder uitgebreid. Brandweerlieden wisten te voorkomen dat het vuur een beschermd natuurgebied bereikte. China waarschuwt het Verenigd Koninkrijk na de nationalisatie van British Steel. De Britse overheid nam het verliesleidende staalbedrijf over vanwege nationale veiligheid. Het bedrijf was in handen van een Chinees bedrijf. Peking zegt de situatie nauwlettend te volgen en maatregelen te kunnen nemen als de belangen van Chinese investeerders worden geschaad. De nieuwe Britse premier Andy Burnham wil nieuwe olie- en gasboringen in de Noordzee toestaan. Daarmee wijkt hij mogelijk af van eerdere plannen van Labour om geen nieuwe vergunningen meer uit te geven. Voorstanders wijzen op energiezekerheid en banen, terwijl klimaatactivisten waarschuwen voor de gevolgen voor het klimaat. Duitsland heeft het nationale dreigingsniveau verhoogd naar hoog. Volgens minister van Buitenlandse Zaken Alexander Dobrindt is er steeds meer informatie over mogelijke aanslagen. Dat betekent dat de autoriteiten er rekening mee houden dat op elk moment een aanval kan plaatsvinden. De verhoogde waakzaamheid geldt onder meer voor de bescherming van infrastructuur, instellingen en burgers. En dan het weer. Opklaringen. De wind neemt wat af vanavond. Vannacht neemt de bewolking toe en kan er met name in het noordoosten een bui vallen. De minimumtemperatuur ligt tussen 11 en 16 graden. En tot zover het nieuws. 11:30. Hocus pocus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jarret en ik help je graag met het vinden van de juiste baan. Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for focus, met een 4 in het midden. Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele oogzorg voor iedereen. En dat maken ze waar. Het viel mij op dat ik niet alles meer scherp zag. Daarom heb ik mijn ogen laten meten bij de gediplomeerde opticiens van Specsavers. Ik kreeg een helder advies over bril of lenzen. Nu heb ik elke nieuwe dag een scherpe blik voor een scherpe prijs. Weten hoe het met uw ogen is? Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat zien we u graag voor een gratis oogtest. Time for focus, ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for focus, met een 4 in het midden. Ik ben Peter Boersma, junior garagechecker. Dat wie toen, no mij ikzelf rieden. Even zien op autobedrijfboersma.nl. Na je auto's, bedrijfsauto's, crazy young occasions en ook nog Boskar service. Even zien wat orenklanten zezen. Die jouwen Boersma een joggen. En de prijs? Best genoeg. Maar ik krijg toch wel wat kwatting aan het huid. Autobedrijf Boersma, vaarwijszandje in Waterswoud. Flexibele telefonie, efficiënt communiceren en werkje. Oeral. Een telefoon met een knopsnoer. Ja, die gaan werken. Faber Telecom en Data. Alles binnen bereik. Ik benijd waarom autobedrijf Boersma van zijn klanten een joggen krijgt. Kom del in Waterswoud of zoek op autobedrijfboersma.nl. De klok tikt door, je weet je bent er maar voor even.
Loop te fluiten, je gaat ervoor. De tijd staat niet stil voor jou. Wat jij er bent is een reden voor. Je leeft van geven en van nemen. In goede tijden bij groot verdriet. De wereld is van jou. Vanavond leef ik me weer uit. Op volle kracht ga ik vooruit. Ik geniet van iedereen. Van de mensen om me heen. Vanavond ga ik uit mijn bol. Schenk de glazen alsmaar vol. En al is de nacht voorbij, geldt dat zeker niet voor mij. Je wordt wijzer op elk gebied. Je leert vergeten en vergeven. Zonder fouten besta je niet. De tijd heelt wonden voor jou. Dat jij er bent is een reden voor. Je leeft voor vrienden en familie. In slechte tijden bij groot geluk. De wereld is van jou. Vanavond leef ik me weer uit. Op volle kracht ga ik vooruit. Ik geniet van iedereen. Van de mensen om me heen. Vanavond ga ik uit mijn bol. Schenk de glazen alsmaar vol. En al is de nacht voorbij, geldt dat zeker niet voor mij. De wereld draait maar door en ik zie bij jou dezelfde blik. Ik hef het glas voor jou en mij. Vanavond leef ik me weer uit. Op volle kracht ga ik vooruit. Ik geniet van iedereen. Van de mensen om me heen. Vanavond ga ik uit mijn bol. Schenk de glazen alsmaar vol. En al is de nacht voorbij, geldt dat zeker niet voor mij.
naar Shanghai toe. Aan de Yangtze Kiang, daar vindt hij het fijn. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. Waar hij is geboren, daar wil hij weer zijn. Zijn eerste lotusbloem heeft hij daar gekust. Nu zoekt hij overal en vindt hij nergens rust. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. China grote. In het eethuis Gouden Laken is het leeg en kaal. Niemand vindt hem in een kluimeltje, in een pannetje, in één schaal. In de keuken hangt nog flauw een zachte kluidengeur. Nooit meer lijst en nooit meer bami staan te lezen op de deur. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. Aan de Yangtze Kiang, daar vindt hij het fijn. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. Waar hij is geboren, daar wil hij weer zijn. Zijn eerste lotusbloem heeft hij daar gekust. Nu zoekt hij overal en vindt hij nergens rust. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. China grote. Holland vindt het mee. Zijn voortreffelijke keuken had een grote loop. Saté, saté. En vooral zijn bami koning en zijn haaienvinnensoep. Wie er nu nog wil gaan smullen, heeft voortaan in slap. Want de kurken is gesloten en de lumpia's zijn op. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. Aan de Yangtze Kiang, daar vindt hij het fijn. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. Waar hij is geboren, daar wil hij weer zijn. Zijn eerste lotusbloem heeft hij daar gekust. Nu zoekt hij overal en vindt hij nergens rust. Li Wang Taifu gaat weer naar Shanghai toe. China grote. Holland vindt de sterke koffie gezet. Ik kom nog niet op gang, wil eigenlijk weer naar bed. De krant eens doorgekeken, nee die boeide ook al niet. Is in de spiegel gekeken, maar goed dat je mij niet ziet. Zo gaat het nu wat dagen, ze gaan maar niet voorbij. Want morgen wordt alles anders, ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen. Morgen wordt alles anders. Vanaf morgen weet ik zeker dat alles anders gaat. Ik loop wat door de straten, eigenlijk zonder doel. Ze had me al verlaten, ze had niet het juiste gevoel. De zon die gaat weer onder, er is weer een dag voorbij. Nog even naar de kroeg, hier vlakbij. Zo gaat het nu al jaren, ze gaan maar niet voorbij. Want morgen wordt alles anders, ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen. Morgen wordt alles anders. Vanaf morgen weet ik zeker dat alles anders gaat. Want morgen wordt alles anders. Ga ik alles anders doen. Ik weet zeker dat mijn dromen uit gaan komen.
maling aan wat alle mensen zeggen. Wat ze ook zeggen, daar trek ik me niets van aan. Ik ben toch niemand iets verplicht om uit te leggen hoe ik op mijn manier mijn leven door wil gaan. Ja, ik heb maling aan wat alle mensen denken. Ik leef mijn leven zoals ik steeds heb gedaan. Laat een ander nou maar naar zichzelf kijken. En laat mij mijn eigen gang maar lekker gaan. De een zegt dit, de ander dat. Ze weten altijd over mij wel wat. De een denkt zus, de ander zo. Ik krijg het allemaal voor niets cadeau. Ja, ik heb maling aan wat alle mensen zeggen. Wat ze ook zeggen, daar trek ik me niets van aan. Ik ben toch niemand iets verplicht om uit te leggen hoe ik op mijn manier mijn leven door wil gaan. Ja, ik heb maling aan wat alle mensen denken. Ik leef mijn leven zoals ik steeds heb gedaan. Laat een ander nou maar naar zichzelf kijken. En laat mij mijn eigen gang maar lekker gaan. De een weet dit, de ander dat. Ik heb het nog nooit zo voor elkaar gehad. De een denkt goed, de ander slecht. Maar wat de een verkeerd zegt, praat de ander recht. Ja, ik heb maling aan wat alle mensen denken. Ik leef mijn leven zoals ik steeds heb gedaan. Laat een ander nou maar naar zichzelf kijken. En laat mij mijn eigen gang maar lekker gaan. Laat een ander nou maar naar zichzelf kijken. En laat mij mijn eigen gang maar lekker gaan. Heel lang geleden was ik nog alles, maar het is nu voorbij. Jij gaf me rozen, ik stond te blozen, woordjes die jij me zei. Ik ben ze vergeten, ik had kunnen weten dat jij me eens bedroog. Zo is het leven, blind is de liefde, ik weet nu dat je alles loog. Jij gaf me rozen, ik stond te blozen, woordjes die jij me zei. Kun jij niet anders dan leugens bedenken? Ik snap niet waarom jij dat doet. Ligt het aan mij soms, ben ik dan de slechte? Doe jij dan alles zo goed? Peter, ik vertrouw je voor geen meter. Wat je zegt
Brigitte Bardot telde al niet meer mee. En ieder riep oeh, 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 olé. Is oké, daar ginds in Benidorm. Oh, Angeline, de blonde seksmachine. In Benidorm aan de Middellandse Zee. Oh, Angeline, de blonde seksmachine. Brigitte Bardot telde al niet meer mee. En ieder riep oeh, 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 olé. Olé.
dat je je ogen open doet. En heel de kamer is totaal veranderd. Wat scheef was, het blijkt in één keer goed. In mijn blootje ga ik op zoek naar een ontbijt. Waar heb je zin in, vraag ik en je zegt vers fruit. Nou ja, vers, het ligt hier al een tijdje. Maar dat is goed, omdat het nu zo lekker ruikt. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Alles gaat zo goed, er kan niet fout. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Vandaag zeg jij me dat je van me houdt. We lezen samen in de krant alleen het goede. De sport, de strips, de horoscoop die je me vroeg. Voor al het andere wil ik je graag behoeden. In onze eigen wereld gebeurt meer dan genoeg. En dan vul jij het wat meer schuim dan water. We liggen urenlang, het warme water stroomt. We praten over nu en nu wel over later. Je hebt rimpels als je uit de badkamer komt. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Alles gaat zo goed, er kan niet fout. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Vandaag zeg jij me dat je van me houdt. Ik zei het vroeger veel te vaak en om de havenklap. Tegen elke vrouw die het maar horen wou. Maar dit keer zet ik zelf niet de eerste stap. Ik wil het horen uit die mooie mond van jou. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Alles gaat zo goed, er kan niet fout. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Vandaag zeg jij dat je van me houdt. Het gebeurt nu, dus nu moet je het plukken. Het vele fruit, wat nu zo lekker ruikt. En met z'n tweeën moet het voor de winter lukken. Zolang je beide handen maar gebruikt. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Alles gaat zo goed, er kan niets fout. Ik tel tot 3, 1, 2, 3. En dan gaat het gebeuren. Yeah. Vandaag zeg jij me dat je van me houdt. Vandaag zeg jij me dat je van me houdt. Vandaag zeg jij me dat je van me houdt. Jarenlang op dat ik droom. Deze liefde is niet gewoon. Ik zeg ja, het is de mooiste tijd. En als herinnering voor heel dit leven wil ik jou
is gaan geven. Een geschenk voor eeuwig en altijd. Zie die ster, die krijgt van mij jouw naam. Kijk ons lachend aan. Jij hebt mijn hart geraakt. Zie die ster, die straalt voor jou en mij. Brengt geluk steeds dichterbij. Die over onze liefde waakt. Als het donker wordt en zit het tegen, brengt de dag ons alleen maar regen. Weet ik dat die ster voor ons nog ergens straalt. Want zelfs de duisternis verraadt dat lichtje. Ja, het zendt ons een mooi berichtje. Daarmee is ons lot voorgoed bepaald. Zie die ster, die krijgt van mij jouw naam. Kijkt ons lachend aan. Jij hebt mijn hart geraakt. Zie die ster, die straalt voor jou en mij. Brengt geluk steeds dichterbij. Die over onze
We zijn al een tijdje samen. Als ik daar goed over nadenk, dan is dat gek. Gelachen, gejankt, door dik en dun. Altijd samen. Mijn stuk, mijn schat, mijn allesie. Als ik jou zo zie, gloeit mijn kop. Ik hou van jou, klasse vrouw. Jij bent de top. Tegen zo'n stuk als jij kan niemand op. Hou me nog een keertje lekker stevig vast. Jij alleen bent het die bij mij past. Jij bleef van het begin af aan, als kan je er altijd naast me staan. Jij was toen, jij bent nu mijn allesie. Weet wel, wijfie, het ging ook wel eens mis. Dan was ik net een dolle hond die zijn huis kwijt is. Lief en leed weet je, een sleur min of meer. Soms ging het nog alles stroef, soms als een speer. Ik keek zo vaak op menig fornuis. Altijd had ik dan toch weer thuis. Het is niet meer van deze tijd, maar jij blijft die ene meid. Je was toen, jij bent nu mijn allesie. Hou me nog een keertje lekker stevig vast. Jij alleen bent het die bij mij past. Jij bleef van het begin af aan, als kan je naast me staan. Jij was toen, jij bent nu mijn allesie. Alleen jij en ik. Altijd samen, moppie. Want je bent. En je blijft. Mijn allesie. De straat waar ik woonde als kind, is er iets dat ik daar nu nog vind. Weemoedig kijk ik om me heen. Ik ben er bekend, maar alleen. Het huis is er nog, ja dat wel. Maar nieuwe namen bij onze bel. Bij die paal was ik met knikkeren steeds blut. Daar rolde mijn bal in de put. Verloren wandel ik door. En een echo blinkt na in mijn oor. Bonnie, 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 kom je buiten spelen? Bonnie, kom je gauw op straat? Bonnie, ik heb kauwgom om te delen. Bonnie, heb je echt een pop die praat? Die
te weg. Ik ken de weg goed naar het slechte pad. En dat zal ik toch nimmer ooit ontkennen. Maar die tijd die is geweest. Elke dag de kroeg in, altijd feest. Het kon niet op en jij bleef maar wachten. De verhalen gaan toch nooit voorbij. Die blijven rondgaan over mij. Heb geen zin om die steeds te ontkrachten. Als jij nu nog niet weet dat ik alles over heb voor jou alleen. Als jij nu nog niet weet wanneer ik zeg ik hou van jou, dat ik het meen. Wat ze zeggen over mij betekent dat dan meer dan al mijn woorden. Als jij nu nog niet weet en het telkens maar vergeet, wat wil je dan nog meer van me horen? Wat moet ik doen? Hoe moet ik vechten tegen leugens dan? Om straks van vooraf aan weer te beginnen. Je kent me goed. Je weet ook best dat ik wel knokken kan. Maar ik kan het hier schijnbaar niet van winnen. Wat ik geven wil aan jou is mijn warmte, liefde en mijn trouw. De waarheid staat geschreven in mijn ogen. Ik blijf niet hangen in die tijd. Mijn wilde haren ben ik kwijt. Laat ze maar praten, want het is gelogen. Als jij nu nog niet weet dat ik alles over heb voor jou alleen. Als jij nu nog niet weet wanneer ik zeg ik hou van jou, dat ik het meen. Wat ze zeggen over mij betekent dat dan meer dan al mijn woorden. Als jij nu nog niet weet en het telkens maar vergeet, wat wil je dan nog meer van me horen? Wat ze zeggen over mij betekent dat dan meer dan al mijn woorden. Als jij het nu nog niet weet en telkens maar vergeet, wat wil je dan nog meer van me horen? Hey, tijd voor nieuwe meubels? Slaag gegarandeerd bij de Friese meubeljongens in Berlicum, Burgum en nu ook in Leeuwarden met een gloednieuwe outlet. Ruim assortiment, veel direct uit voorraad en voor elk budget. Kom snel langs of kijk op devriesemeubeljongens.nl. Sporters uit Noordoost-Friesland scoren de beste deals in sport en lifestyle bij plutosport.nl. Max Voordeel in het winkelcentrum in Damwoord. Van kruiden tot gereedschap. En van speelgoed tot feestartikelen. 6 dagen in de week open en parkeren voor de deur. Zoek je betaalbare huishoudelijke spullen? Max Voordeel in Damwald. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Alles voor in en bij het zwembad? Max Voordeel in Damwald. Jan Cooks for You met Jan zelf.
Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten en van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Door Deal bij Dijk, dan heb je een dijk van een deal. Dit zeggen we niet voor niks al meer dan 65 jaar. We zijn specialist in Volkswagen, Audi, Seat, Skoda en Renault. Met ruim 75 occasions op voorraad is de keuze ook nog eens reuze. Kijk snel op autodijk.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op Fjouwer Oeren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen en Boetelaan. Ik ben Frank van der Klucht. Dit is het nieuws. Door het zware noodweer van 27 juni raakten naar schatting 20.000 auto's beschadigd met een totale schade van meer dan 10 miljoen euro. Herstelbedrijven openen speciale hagelschadecentra zoals in Dronten en volgende maand ook in Emmeloord. Alleen al in Flevoland liepen ruim 2500 voertuigen schade op. De Iraanse regering meldt minstens 50 burgerdoden na Amerikaanse luchtaanvallen tijdens de escalatie in de Golfregio. Meer dan 500 mensen raakten gewond. Het ministerie van Volksgezondheid laat weten dat momenteel nog 37 patiënten in het ziekenhuis liggen, terwijl 460 mensen inmiddels zijn ontslagen. Over militaire slachtoffers is niets bekendgemaakt. Bij het Zwitserse Alpendorp Vies zijn donderdagavond 97 zwarte neusschapen omgekomen door blikseminslag in hun nachtstal. 80 andere schapen overleefden de inslag. De dode dieren werden per helikopter van de bergtop Eggerhoorn afgevoerd. De schapenhouder wijst op de toegenomen aanwezigheid van wolven, waardoor de dieren 's nachts binnen worden gehouden. En dan sport. Max Verstappen kwalificeerde zich zaterdag als tweede voor de Grand Prix van België, mede dankzij een slipstream van teamgenoot Isaac Hadjar. Mercedes-coureur Kimi Antonelli pakte pole position en bleef Verstappen ruim 3 tienden voor. Hadjar, die een gidsstraf van 30 plaatsen krijgt, gaf Verstappen in Q3 tweemaal een toe. En dan het weer. Vanavond trekken vanuit het noorden brede opklaringen over het land, waardoor vooral in noordelijke regio's nog even de zon kan worden genoten. Gedurende de avond neemt de wind geleidelijk af en breidt de opklaring zich verder uit. En tot zover het nieuws. Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele gehoorzorg voor iedereen. Ik twijfelde over mijn gehoor, maar gelukkig kon ik snel terecht voor een gratis hoortest. De gediplomeerde audiciëns van Specsavers hadden dit zo gepiept. Mijn gehoor bleek inderdaad niet zo goed en de audiciën kwam met een prima hooroplossing. Daar had ik wel oren naar. Weten hoe het met uw gehoor is? Laat even wat van u horen. Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat maken we graag een afspraak met u voor een gratis hoortest. Ik ben Peter Boersma, junior garagechecker. Dat wie toen, no Mike zelf rieden. Even zien op autobedrijfboersma.nl. Na je auto's, bedrijfsauto's, crazy young occasions en ek nog Boskar service. Even zien wat orenklanten zezen. Die jouwen Boersma een joggen. En de prijs? Best genoeg. Maar ik krijg toch wel wat kwatting aan netheid. Autobedrijf Boersma, vaarwijszandje in Waterswoud. Financieel advies voor bedrijven en particulieren. Bij Rentmeester Financieel Advies bent u in goede handen. Persoonlijk, deskundig en altijd dichtbij. Onafhankelijk hypotheekadvies op maat via alle banken en verzekeringen. En al sinds 2005 uw betrouwbare partner in de regio. Benieuwd naar uw financiële risico's? Ontdek het bij Rentmeester Financieel Advies. Bezoek ons pand achter het winkelcentrum in Damboord. Of ga naar verantwoordadvies.nl. Weet wat uw risico is. Rentmeester Financieel Advies. Damboord. Ik benijd waarom autobedrijf Boersma van zijn klanten een joggen krijgt. Kom del in Waterswoud of zoek op autobedrijfboersma.nl. De salderingsregeling stopt in 2027. Bent u er klaar voor? Met een slimme thuisbatterij of laadpaal haalt u meer uit uw eigen zonnestroom. Bij BVR Techniek kijken we naar uw situatie en adviseren we een oplossing die echt bij u past. Maak vandaag nog een vrijblijvende afspraak via bvrtechniek.nl.
Waal. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik vroeg af jij me kussen wou. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Je kreeg een kleurtje en zei nee. Hoe komt u op het idee? U bent beslist abuis. Maar na verloop van nog geen jaar werden wij een paar. Stonden wij samen op de stop van het stadhuis. Ik heb je voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik heb je voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. La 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 la. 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 La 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 la. Ik vroeg of jij me kussen wou. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik vroeg of jij me kussen wou. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Je kreeg een kleurtje en zei nee. Hoe komt u op het idee? U bent beslist abuis. Maar na verloop van nog geen jaar werden wij een paar. Stonden wij samen op de stop van het stadhuis. Ik heb je voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Ik heb je voor het eerst ontmoet. Daar bij de waterkant, daar bij de waterkant. Daar bij de waterkant. Daar bij de waterkant. Het is niet te geloven, maar eindelijk is het toch gebeurd. En dat is leuk. Ben ondersteboven, baby. Mijn hele wereld is gekleurd. Ah, dat is leuk. Sinds ze zei je bent mijn enigste vent, schudt mijn wereld op zijn fundament. Baby, dat is leuk. Oh, dat is leuk. Dus van de weg van de meisje, op je krijgt op je bed. Weg van de meisje, op je krijgt jekkerdie, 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 jek. Jekkerdie, jek. Jekkerdie, jek. Nee, maak me niet gek. Chique, dure kleren, dat is iets dat zij niet nodig heeft. Ze is een stuk hoor. En als ik haar in jeans zie, denk ik dat mijn hart het begeeft. Gaat als een klop hoor. Sinds ze zei je bent mijn enigste vent, schudt mijn wereld op zijn fundament. Baby, dat is leuk. Oh, dat is leuk. Dus van de weg van de meisje, op je krijgt op je bek. Weg van de meisje, op je krijgt jekkerdie, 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 jek. Jekkerdie, jek. Jekkerdie, jek. Nee, maak me niet gek. Je moet eraan geloven, baby. Het is finaal met mij gebeurd. Oh, en dat is leuk. Ik zal je trouw beloven. That's cool en daarom niet getreurd. Oh, en dat is leuk.
Sinds ze zei je bent mijn enigste vent, scheurt mijn wereld op zijn fundament. Baby, dat is leuk. Oh, dat is leuk. Dus handen weg van mijn meisje, of je krijgt op je bek. Weg van mijn meisje, of je krijgt jekkerdie, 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 jek. Jekkerdie, jek. Jekkerdie, jek. Nee, maak me niet gek. Sinds ze zei je bent mijn enigste vent, scheurt mijn wereld op zijn fundament. Baby, dat is leuk. Oh, dat is leuk. Baby, dat is leuk. Is dat leuk? Natuurlijk, dat is leuk. Klik soms in een deuk. Oh, dat is leuk. Leuk, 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 leuk. Oh, dat is leuk. Beminde gelovigen, gisteren ging ik naar de cinema. U weet wel, met zo'n doek en een camera. En wat ik daar zag heeft mij blij gemaakt. Wat ik daar zag heeft mij diep geraakt. Ik zag de grootvader van Prince en hij leidde daar een kerkdienst. Hoe beminde gelovigen, dat was nogal eens een kerkdienst. Niet zoals hier waar menige uitgescheten kruidenier met een wezenloos grijskostuum komt luisteren naar een mummelende pastoor. Nee, het was een stel uitgelaten zwarte apen en de zotse stond van voor. En ik bezweer u, beminde gelovigen, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging verbazend goed vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging verbazend goed vooruit. Hij wou erop, hij wou erop, hij wou erop, hij wou erop. Met zoveel vuur, met zoveel stijl, hij wou erop. Oeh, het bloed zwart in mijn kop. Hij wou erop, hij wou erop, hij wou erop. Oeh, het bloed zwart in mijn kop. Het was een liefde, het was een liefde, het was een liefde. Oeh, de liefde voor muziek. Het was een liefde, het was een liefde, het was een liefde. Oh, de liefde voor muziek. Het was een liefde, het was een liefde, het was een liefde. Oh, de liefde voor muziek. Het was een liefde voor muziek. En toen dacht ik bij mijn gelovigen, waarom zijn de blanken zoveel bekakter dan de zwarte? Speelt de beschaving ons werkelijk zoveel parten? Zwijg me van de laatste kutgroep uit Engeland. Spreek me liever van Tina Turner haar onderkant. Zwijg me van de gasten die goed kunnen zuipen. Je moest eens zien hoe dat ze s'nachts naar een wc-pot toe kruipen. Trek me uit de Vlaamse klei. Geef me een drummer en maak me blij. En geef me vuur, en geef me vuur. Nee, geen Lucifer natuurlijk, maar passie elk uur. En geef me vuur, en geef me vuur. Nee, geen Lucifer natuurlijk, maar passie elk uur. Het was een liefde, het was een liefde, het was een liefde. De liefde voor muziek, het was een liefde, het was een liefde, het was een... Als ik kijk in
sla ik ze uit. Op naar grote hoogte, terwijl ik naar je fluit. Ik ben vrij, als een vogel zo vrij. Ik ben heel laag boven de zee. Ik ben vrij, als een vogel zo vrij. Ik ben vrij. Niemand kan me stoppen, ik ben veel te snel. Wat jij niet zou durven, dat doe ik lekker wel. Ik ben vrij. Dag breekt aan. Vanavond ga ik stappen, dan zie ik jou weer staan. Sta aan de bar te drinken, laat mijn gedachten gaan. Zit maar te denken wat ik wil zeggen, je kijkt me heel verlegen aan. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar dichterbij. Ik wacht op jou, kom maar bij mij. Wees maar niet verlegen, want de nacht is zo voorbij. Hou maar van mij en voel je vrij. Ik zie je ieder weekend, maar praten doen we niet. Ik wil nu heel graag weten wat je in me ziet. Ik ga voor mijn gevoelens, laat mijn gedachten gaan. Ik weet wat ik jou wil zeggen en kijk je hele dagen aan. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar dichterbij. Ik wacht op jou, kom maar bij mij. Wees maar niet verlegen, want de nacht is zo voorbij. Hou maar van mij en voel je vrij. Pak je kansen nu het nog kan. Want de tijd gaat snel voorbij. En het komend weekend duurt nog lang. Ik zie je lopen en blijf maar open. Zet jij de stap of is het aan mij? Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar dichterbij. Ik wacht op jou, kom maar bij mij. Wees maar niet verlegen, want de nacht is zo voorbij. Hou maar van mij en voel je vrij. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar dichterbij. Ik wacht op jou, kom maar bij mij. Oh, oh, oh. Wees maar niet verlegen, want de nacht is zo voorbij. Hou maar van mij en voel je vrij. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar, kom maar dichterbij. Ik wacht op
Daar speelt een prima bandje. En iedereen die kent je. Hou je mond, nee niks te maren. Poets je schoenen, kam je haren. Hey, er is geen bal op de tv. Alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het 2? Ein Wiener operette, nee. Er zit een knop op je tv. Die helpt je zo uit de puree. Druk hem in en ga maar mee. De bloemen buiten zetten. Papa, wat een misère. Als Marco staat te blaren. Of een documentaire. Kan dan niemand ons bevrijden van Willem Duis en van de meiden. En hoor ze nou eens feesten in spelletjes en quizzen. Een mens kan zich vergissen, maar dit is toch al te lullig. Imbeciel en onbenullig. Hey, er is geen bal op de tv. Alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het 2? Ein Wiener operette, nee. Er zit een knop op je tv. Die helpt je zo uit de puree. Druk hem in en ga maar mee. De bloemen buiten zetten. Hey, er is geen bal op de tv. Alleen een film met Doris D. En wat dacht je van het 2? Ein Wiener operette, nee. Er zit een knop op je tv. Die helpt je zo uit de puree. Druk hem in en ga maar mee. De bloemen buiten zetten. Ik ken een plek waar je even jezelf bent, waar een ieder behoefte aan heeft, waar niemand zomaar op je neerkijkt, als je een beetje gezelligheid geeft. Door de week dan zit je gevangen, al die dagen die haat ik het meest. En al die uren die lijken steeds langer. Maar op vrijdag begint weer het feest. Want in ons café trek ik weer even aan de bel. En voor de hele kroeg wat bier bestel. Dan gaan de remmen los.
verkeerd als ik zo begin. Vriendin, ik weet het ook niet goed, hoe je vriend die een vrouwsnaam noemen moet. En niemand gelooft me, toch is het waar. We hebben nog nooit iets gehad met elkaar. Vriendin van mij, je bent altijd weer. Alleen een vriendin met een beetje meer. Ik was met een stel mensen in de stad. Er was een dame bij waar ik wat trek in had. We zaten met z'n allen op een terras. Ik vertelde haar net hoe leuk ze was. En toen sprong jij ineens op mijn schoot. De tafel ging om, de verwarring was groot. Jij begon me geweldig te zoenen. Het bier zat iedereen in haren en schoenen. Vriendin van mij, dan was je weer. Lieve vriendin en een beetje meer. Ik zat onder jou en onder het bier. Die lekkere dame had geen plezier. Hypocriet, je had niks met haar. Jullie zitten de hele tijd aan elkaar. Vriendin van mij, je maakte veer. Je zei ik ben net dat beetje meer. Maar jij was degene die wel iets deed, toen de rest me mooi de straat opsmeet. Ik ging kapot, was zo ver heen, ze dachten die redt het wel alleen. Natuurlijk iemand met zoveel verdriet, dat is een leuk gezelschap niet. En dan heb ik ook nog te horen gekregen, stel je niet aan, je kan er best tegen. Je deed me in bed, de ochtend daarna heb je koffie gezet. Sliep in je armen die ene keer, toen was je net dat beetje meer. Wat jullie niet snappen is natuurlijk weer dat er vriendjes zijn en een beetje meer. Vriendjes en soms een klein beetje meer en soms een heel klein beetje meer. ik maar denk aan Maria. Oh, ik ben zo verliefd op Maria. Komt misschien ooit de tijd dat ze zegt dat ze blijft. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar stralende lach. Ik wist meteen toen ik zag, ja, de ware voor mij is Maria. De ware voor mij is Maria. Zo
dat ze pleit. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar stralende lach. Ik wist meteen toen ik zag, ja, de ware voor mij is Maria. De ware voor mij is Maria. Oh Maria, ik ben zo verliefd op Maria. Oh Maria, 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 Maria. Komt misschien ooit een tijd dat ze zegt dat ze blijft. Ik probeer het steeds weer, maar ze zegt elke keer: ik ben liever alleen, ik wil geen man om me heen. Ik verlang naar mijn mooie Maria. Ik ben zo verliefd op Maria. Met haar haren zo blond en haar vuurrode mond en haar stralende lach. Is meteen toen ik zag, ja, de ware voor mij is Maria. De ware voor mij is Maria. Soms zijn er van die hele kleine dagelijkse dingen waar je niet aan toe komt of simpelweg niet kunt. Dan is een beetje hulp te gek, het maakt je blij van binnen. Te weten dat er iemand is die je altijd steunt. Dankjewel, dat klinkt een beetje kaal. Een bosje bloemen zegt het allemaal. Hier is een bloemetje voor jou. Want je staat altijd voor me klaar en nooit wil jij er iets voor terug. Hoeveel ik van je hou. Ja, dat zegt dit bloemetje, daarom is dit bloemetje voor jou. Heb je iets om goed te maken, een vriend lang niet gezien? Stuur dan eens een bloemetje, dat is toch heel speciaal. Is er iemand jarig, weer beter of geslaagd? Een klein boeketje zegt vaak meer dan een lang verhaal. Bloemen geven alle dingen kleur. Ze zorgen altijd voor een goed humeur. Hier is een bloemetje voor jou. Want je staat altijd voor me klaar en nooit wil jij er iets voor terug. Hoeveel ik van je hou. Ja, dat zegt dit bloemetje, daarom is dit bloemetje voor jou. Tulpen, rozen, anjes, ze brengen zoveel moois voor iemand die je heel erg hebt gemist. Dan zeg je lieve kanjer, ja, deze zijn voor jou. Mijn nummer 1, als jij dat nog niet wist. Hier is een bloemetje voor jou. Want je staat altijd voor me klaar en nooit wil jij er iets voor terug. Hoeveel ik van je hou. Ja, dat zegt dit bloemetje, daarom is dit bloemetje voor jou. La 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 la. Ja, dat zegt dit bloemetje, daarom is dit bloemetje voor jou. La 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 RTV NOF. Vogeltje, wat zing je vroeg? Is de nacht niet lang genoeg? Nee, de nacht is altijd veel te kort.
omdat het tegen 4, zo 's morgens tegen 4, omdat het dan pas echt gezellig wordt. Het is gisteren weer eens uit de hand gelopen en het kwam eens altijd heerlijk onverwacht. We zouden eventjes een slokje kopen, maar eventjes, dat werd een hele nacht. En tegen het ochtendgloren stond die hele zotte troep van bassen en tenoren luid te zingen op de stoep. Een agent kwam voorbij. En weet je wat die zei? Vogeltje, wat zing je vroeg? Is de nacht niet lang genoeg? Nee, de nacht is altijd veel te kort, omdat het tegen 4, zo 's morgens tegen 4, omdat het dan pas echt gezellig wordt. Ik had al vaak gezegd, het wordt een late. Ik had te lang gehoord, de hoogste tijd. Maar al die kreten mochten toch niet baten. Er zaten alweer mensen aan het ontbijt. We zongen voor de laatste maal een carnavalsrefrein en kwamen de melkboer tegen op het lege stille plein. En die zei, weet je wat die zei? En vogeltje, wat zing je vroeg? Is de nacht niet lang genoeg? Nee, de nacht is altijd veel te kort, omdat het tegen 4, zo 's morgens tegen 4, omdat het dan pas echt gezellig wordt. Een vogeltje, wat zing je vroeg? Is de nacht niet lang genoeg? Nee, de nacht is altijd veel te kort, omdat het tegen 4, zo 's morgens tegen 4, omdat het dan pas echt gezellig wordt. Dansvloer zag ik jou daar bewegen, zo zoen, zo sexy, jij was het helemaal. Maar ik kan niet dansen en ik was wat verlegen, jij trok me mee, ik had geen keus, niet meer normaal. Dansen tot de zon opkomt met jou hier samen, kijk het in je ogen waardoor wij samen kwamen. Hey, wat is dat geweldig, met jou te dansen. Met de muziek op die dansvloer, jij de koningin en ik erachteraan. Jij sprak met je voeten en ik was op de chansstoel. Je bent nu van mij, want ik kan jou niet weerstaan. Dansen tot de zon opkomt met jou hier samen, kijk het in je ogen waardoor wij samen kwamen. Hey, wat is dat geweldig, met jou te dansen.
boft op alle gebied. Er is niet veel wat jij niet mag doen. Jij moet niet meer wat toen moest. Jij kent niet meer de taboes van toen. Ik denk zo vaak met veel spijt. Hoe kon ik mijn jonge tijd nog maar eens overdoen? Oh, als ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Ik zou me amuseren, profiteren van wat toen niet mocht. Oh, als ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Dan zou ik dubbel doen, al waar ik toen vergeefs naar zocht. De jonge jaren van toen, die zijn voor eens en voorgoed voorbij. Het was een prachtige jeugd, met weinig leed en veel vreugd voor mij. Maar als ik nu alles zie, dan brandt er toch jaloezie in mij. Toen werd je alles gezegd, je kreeg een wil opgelegd, men liet je niet zo vrij. Oh, was ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Ik zou me amuseren, profiteren van wat toen niet mocht. Oh, was ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Dan zou ik dubbel doen, al waar ik toen vergeefs naar zocht. Het is een gegeven dat heden ten dagen van het fatsoen vaak de normen vervagen. Toch zou ik dolgraag het risico dragen, mijn jeugd nu over te doen. Oh, als ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Ik zou me amuseren, profiteren van wat toen niet mocht. Oh, als ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Dan zou ik dubbel doen, al waar ik toen vergeefs naar zocht. Oh, als ik nog maar 17, dan zou ik je wat laten zien. Ik zou me... RTV NOF. Ik heb me al een tijdje voorgenomen. Ik kan er echt niet meer omheen. Het moet er nu een keer van komen. Lieve vrienden, help me hier doorheen. Ik kom veel te weinig buiten en loop alleen wat met de hond. Ik dacht er moet nu wat gebeuren, toen ik vanmorgen voor de spiegel stond. Van uitstel komt afstel, dat weet iedereen wel. En daarom neem ik nu maar het besluit om nog maar even te wachten en leef me vandaag lekker uit.
is als een schip en we zijn beide kapitein. Ben je net een beetje leuk weg van de kade? Ben je weg, gaat het anker alweer uit. Ruzie soms om niets, soms om van alles. Zeg jij ja, dan zegt zij nee en andersom. Het is een nieuw schip en je moet samen leren varen. Maar sta je zeil eindelijk lekker in de wind, gaat het roer meteen weer om. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze. En ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. Ik doe mijn best, maar ik weet nooit waar ik aan toe ben. Dit huis is schip en we staan samen op de brug. Ik hou van haar, ik haat haar, ze haat ook veel van mij. Maar kijk je net een beetje leuk uit over zee. En wat denk je, zie je de haven alweer terug. En dan schreeuwt ze en dan zwijgt ze. En ik schreeuw en zwijg naar haar. We gaan hoe dan ook vandaag nog uit elkaar. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. CD van jou, CD van mij. CD van ons allebei. Maar gekregen van mijn moeder. Van mijn moeder, dus van mij. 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 Oh, 11:30. Hocus pocus. Time for focus. Ben jij de focus ook kwijt? Ik ben Jarrit en ik help je graag met het vinden van de juiste baan. Kom langs voor een bak koffie en een goed gesprek op de Watstraat 2 in Buitenpost. Time for focus, met de 4 in het midden. Goeie, ik ben Emel. Ik ben van het muziekmeisje en van het beun. En al mijn spul, dat sla ik op in een zeecontainer van Fortibox.nl. Rap leveren, veilig en betaalbaar. Mijn Björman had er een gekocht. Fortibox. Time for focus, ook voor werkgevers en ZZP'ers de juiste partij. Time for focus, met de 4 in het midden. Jan Cooks for You, met Jan zelf. Van luxe hapjes tot uitgebreide buffetten en van hout gestookte barbecues tot verrassende desserts. Wij zorgen voor de perfecte ervaring op locatie. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Bij Ideco moet je wezen als je meubels hebben wil. Banken, stoelen, decoratie, onze zaak maakt het verschil. Zoek je lampen, vazen, klokken of misschien een leuke kast. Bezoek dan onze winkel die je elke keer verrast. Ideco Wonen Westergeest, al meer dan 30 jaar uw woonspecialist. Ideco Wonen Westergeest, daar moet je zijn geweest. Kijk op www.idecowonen.nl. Cooking because we love it. Jan Cooks for You, dat is catering. Doe een deal bij Dijk, dan heb je een dijk van een deal. Dit zeggen we niet voor niks al meer dan 65 jaar. We zijn specialist in Volkswagen, Audi, Seat, Skoda en Renault. Met ruim 75 occasions op voorraad is de keuze ook nog eens reuze. Kijk snel op autodijk.nl. WOQS.nl. De specialist in hoormaken, stijlvolle stielen dwarren. Zet het tiert op 5 uren. RTV NOF, bij Noord Nijs, Binnen en Boeteloon. Ik ben Frank van der Klucht. Dit is het nieuws. Rijkswaterstaat heeft de Merwedebrug bij Gorinchem vanmiddag gesloten voor vrachtverkeer.
Onderzoek wijst uit dat de boogconstructie op meerdere plekken minder sterk is dan aangenomen, waardoor stalen platen onder hoge druk kunnen vervormen. Dit kan de constructieve veiligheid beïnvloeden. Na de onderzoek duurt naar verwachting tot half augustus. Tot die tijd blijft de brug dicht voor vrachtwagens. Nederland werkt aan een verbod op import van producten uit Israëlische nederzettingen op de westelijke Jordaanoever, ook al ontbreekt Europese eensstemmigheid. Het Internationaal Gerechtshof oordeelde in 2024 dat de nederzettingen illegaal zijn. De Raad van State is kritisch over de handhaafbaarheid omdat herkomst van producten lastig vast te stellen is. Door het zware noodweer van 27 juni raakten naar schatting 20.000 auto's beschadigd met een totale schade van meer dan 10 miljoen euro. Herstelbedrijven openen speciale hagelschadecentra zoals in Dronten en volgende maand ook in Emmeloord. Alleen al in Flevoland liepen ruim 2500 voertuigen schade op. De Iraanse regering meldt minstens 50 burgerdoden na Amerikaanse luchtaanvallen tijdens de escalatie in de Golfregio. Meer dan 500 mensen raakten gewond. Het ministerie van Volksgezondheid laat weten dat momenteel nog 37 patiënten in het ziekenhuis liggen, terwijl 460 mensen inmiddels zijn ontslagen. Over militaire slachtoffers is niets bekendgemaakt. En dan het weer. Vanavond trekken vanuit het noorden brede opklaringen over het land, waardoor vooral in noordelijke regio's nog even de zon kan worden genoten. Gedurende de avond neemt de wind geleidelijk af en breidt de opklaring zich verder uit. En tot zover het nieuws. Wij van Specsavers Dokkum bieden betaalbare en professionele oogzorg voor iedereen. En dat maken ze waar. Het viel mij op dat ik niet alles meer scherp zag. Daarom heb ik mijn ogen laten meten bij de gediplomeerde opticiens van Specsavers. Ik kreeg een helder advies over bril of lenzen. Nu heb ik elke nieuwe dag een scherpe blik voor een scherpe prijs. Weten hoe het met uw ogen is? Bij Specsavers Dokkum aan de Grote Breedstraat zien we u graag voor een gratis oogtest. Ik ben Peter Boersma, junior garagechecker. Dat wie toen, nou mij ik zelf rieden. Even zien op autobedrijfboersma.nl. Na je auto's, bedrijfsauto's, crazy young occasions en ook nog Boskar service. Even zien wat orenklanten zezen. Die jouwe Boersma een joggen. En de prijs? Best genoeg. Maar ik krijg toch wel wat kwatting aan netheid. Autobedrijf Boersma, Vaarwijszandje in Waterswoud. Akkermans Verf en Advies in Dokkum. Kwaliteitsverf en professioneel advies. Zo, dat ziet er gaaf uit. Wij zijn dealer van Sikkens, Sigma, Wijzonol, Koopmans en verkooppunt van Epifanus. Mengen in elke kleur is mogelijk. U vindt ons aan de Hendelweg 3C in Dokkum. Of bezoek onze website akkermansverfenadvies.nl. Ik benijd waarom autobedrijf Boersma van zijn klanten een joggen krijgt. Kom del in Waterswoud of zoek op autobedrijfboersma.nl. Italiaanse discotheken, mooie meiden schuimen bier. Ik zie haar dansen, vrolijk lachen, uit haar ogen straalt plezier. Wijde rokken, bruine benen, witte tanden als ze lacht. En als ik dan naar haar naam vraag, fluistert zij als zwoel en zacht. Ik heet zij. Leven het verliefd zijn, denken doe ik nu niet meer. Praten kan ik ook niet, heel mijn lichaam gaat tekeer. Slapeloze nachten, het gevoel, herinnering. Uren voor belangen, want ik denk maar aan één ding. Zij, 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 zij. Zij, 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 zij. Zij, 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 zij. Zij, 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 zij. Dat zij danst in extase komt door haar zigeunerbloed. Witte blouse, zwarte haren en figuur in overvloed. De gitaarmuziek, de toekomst, karavanen in de nacht. Dansen wij zigeuneruren, alles prima, want ik smacht alleen naar haar. Leven het verliefd zijn, denken doe ik nu niet meer. Praten kan ik ook niet, heel mijn lichaam gaat tekeer. Slapeloze nachten, het gevoel, herinnering. Uren voor belangen, want ik denk maar aan één ding. Zij, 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 zij. Zij, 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 zij. Zij, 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 zij.
zij, zij, zij. Al zijn ze prachtig om te zien, dan worden ze door iedereen aanbeden. Ik word er maar zelden warm of koud van, mijn adem wordt er nooit door afgesneden. Maar soms zie ik een vrouw waar ik op slag van hou, waar ik het allerliefste zomaar tegen zeggen zou. Het volle licht in een kamer met een bed en de gordijnen dicht. Mag ik je observeren van dichtbij zonder kleren en daarna liefdevol masseren, omdat ik van je hou. Mag ik naar je kijken in het volle licht in een kamer met een bed en de gordijnen dicht. Mag ik je observeren van dichtbij zonder kleren en daarna liefdevol masseren, omdat ik van je hou. De meeste vrouwen zeggen niet veel, ze kijken soms onaardig uit hun ogen. Ze doen dan net alsof ze heel wat zijn, of gedragen zich alsof ze alles mogen. Maar zelfs al zijn ze lief om mee te praten, nou, echt goed gezelschap om mee uit te gaan. Mijn hart gaat er niet sneller meer van kloppen en het blijft er ook niet stil van staan. Maar soms zie ik een vrouw waar ik op slag van hou, waar ik het allerliefste zomaar tegen zeggen zou. Mag ik naar die kijken in het volle licht, in een kamer met een bed en de gordijnen dicht. Mag ik je observeren van dichtbij zonder kleren en daarna liefdevol masseren, omdat ik van je hou. Steeds als ik ineens in vuur en vlam sta, stopt onmiddellijk de adem in mijn keel. Steeds als ik bemerk dat ik verliefd ben, word ik grenzeloos verlegen en bloedsentimenteel. Van dichtbij
schat, waar ik ook ben. Jij bent de allermooiste die ik ken. Ik was in Rome en in Parijs, daar brak Angelica me goed van de wijs. Maar ik herhaal nog eens met luide stem, jij bent de allermooiste die ik ken. Is er maar één die ik verwen. Jij bent de allermooiste die ik ken. Je hoeft je echt niet druk te maken. Ik volg jou in de woestijn. Ja, ik schreeuw het van de daken. Er is er maar één, er is er maar één voor mij. Ik was in Rio en in Berlijn. Daar werd ik smoor verliefd op een kleine vrouwlijn. Maar het is zeker schat, waar ik ook ben, jij bent de allermooiste die ik ken. Je hoeft je echt niet druk te maken. Ik volg jou in de woestijn. Ja, ik schreeuw het van de daken. Er is er maar één, er is er maar één voor mij. Daar werd ik smoor verliefd op een kleine vrouwlijn. Maar het is zeker schat, waar ik ook ben. Jij bent de allermooiste die ik ken. Jij bent de allermooiste die ik ken. Jij bent de allermooiste die ik ken. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Een dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij. Soms zit het even tegen, geen zonneschijn maar regen. Soms heb je van die dagen, iedereen heeft iets te klagen. Ga dan niet zitten treuren en laat iets moois gebeuren. De wereld kan zo mooi zijn, elke dag heeft nieuwe kansen. Sta op, kom met me dansen. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Een dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij. Ben je vandaag humeurig of voelt je dag wat treurig? Jij kunt er zelf voor kiezen, je hebt niets te verliezen. Wanneer je gaat bewegen, houdt niemand jou meer tegen. Ineens gaat alles beter, als je maar gelooft in kansen. Sta op, kom met me dansen. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Een dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij. Dans, dans, voel ik diep in mij. De reden dat ben jij. Dans, dans op de muziek van de dromendans ritmiek. Dans en je voelt je vrij. Zolang je danst met mij. Dans samen met z'n twee. Kom op en dans met me mee. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij. Dans jij met mij, dan dansen wij ons samen blij, alsof we zweven door de lucht. Dromendans op wolken. Dus pak mijn hand en dans van hier tot dromenland. Vergeet de wereld als je danst met mij.
weg ben voorgoed uit dit land, als ik woon bij Menton of bij Nice, in een bungalow dicht bij het strand, waar het weer niet zo guur is en vies, lig ik fijn in de zon op mijn rug. Om mij heen bloeit de rozemarijn. Ik wil nooit meer naar Holland terug. En ik denk vals, hoe zou het daar zijn? Nog zo nat, nog zo kil. Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Zijn de bomen nog kaal op het voorhout? Wat voor weer is het daar nou vandaag? Is het miserig, mistig en koud? Zijn de wolken weer laag? Valt de regen gestaag? Is lijn 9 er nog zo benauwd? Het is een vrij overbodige vraag. Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Noordenwind met wat nevel uit zee. Op de Dennenweg ruikt het nu vaag naar couperus en ook naar saté. Zou het pensioen nog zijn op het Valkenbosplein met die mensen uit 1902? Is het leven nog altijd zo traag? Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Wisselvallig met telkens een bui. Wat voor weer is het daar nou vandaag? Is het weer voor een vest en een trui? Is er regen vandaag? Waait de wind met een vlaag? Alle voetgangers weg van het spui. En duikt iedereen diep in zijn kraag? Wat voor weer zou het zijn in Den Haag? Zou het zijn in Den Haag? Zijn de bomen al groen op het plein? Oh, wat zou ik verschrikkelijk graag een moment op het buitenhof zijn. Langs de poten te gaan, voor de Schouwburg te staan. Het is niet nodig, maar het lijkt me zo fijn. Een kwartiertje is al wat ik vraag. Ik verlang naar mijn eigen Den Haag. Den Haag, Den Haag. Den Haag. Is al komen kijken naar de bruidegom die in zijn hempie staat. Oh, kom uit de bed, Steven, liefste. Het is vandaag toch onze huwelijksdag. De koster luidt al urenlang de klokken. Hij zweet zich rot en de kippen zijn van slag. De kerk zit al een tijdje op vol familie. De organist die speelt zijn vingers blauw. De kachel van de kerk is ook bezweken. En ieder zit te barsten van de kou. De misdienaartjes worden zo ballorig. Ik
Ze speelden Indiaantje op de kansel. En je moeder kreeg een pijltje